derde podcast seizoen 2, dames en heren. Het is begonnen, het is tering spannend. Oh mijn god, ik heb hier een fles whisky, omdat mijn gast... Ja, dit is het duurste drankje wat we tot nu toe ooit hebben geserveerd hier. Ja, het was eigenlijk meer een test. Hij vroeg, wat wil je drinken? Ik denk, even kijken of hij het gaat halen. Wil je hem even lostrekken? Dan, zo duurste ook weer niet, toch? Maar ja, in ieder geval het duurste... is 15 of zo, hè? Ja. Daar haal je gewoon een fles, daar haal je een goede wijn ook voor. Heb je zelf ook? Ik ben er wel bij, natuurlijk. Kees is er ook bij. Dames en heren, wij hebben vanavond in de studio, op vele verzoek, ga ik vertellen wie er is. Oh. Dat werd veel over geklaagd. Oh ja. We hebben in de studio... Dat snap ik wel. Een convicted felon. maar hij omschrijft zichzelf als een comedian. En nou ja, dat is hij dan ook. Omdat hij het zelf ook zegt dat hij dat is. En hij heeft ook prijzen gewonnen, Kees. Je hebt dit helemaal voorbereid. Oh, is dat zo? Ja, jij zou dan hier invallen en zeggen welke prijs. Hij heeft de beste voorprogramma ooit voor een artiestprijs gewonnen. Ja, beste comedian van de Comedy Train Award. En nou, dat zijn ze twee van zijn hoogtepunten. Gefeliciteerd. Zeg maar. Ja, dankjewel man. Ja, hard voor gewerkt. Ja, top. Ik wist zelf niet eens dat die award bestonden. Ja. Maar wel fijn dat ik nu weet dat ik ze heb gewonnen. Soms krijg je zoiets achter de schermen. Heb je opeens een woord gewonnen zonder je het weet? Ja, het komt voor. Nice man. Is het een speciaal gevoel voor je? Dit nu dat je niet te zijn. Nou, dit dat je weet dat je nu een woord hebt gewonnen waarvan het bestaan niet. Nee, dat doet me niks. Dat doet je helemaal niks, hè? Nee. Dames en heren, Patrick Laurij is hier in de studio. Ja. Ja, was het. Het kan hen niet schelen. Nee. We zijn too stressed. Ja, too stressed. Maar je moest uitleggen wie je, mensen vragen wie is die gozer? Toen je zei Patrick Laurij komt langs. Nee. Ik. Proost. Ja, normaliter. Ja, oh ja. Proost. Kan ik erbij? Hebben wij... wij kennen elkaar namelijk een beetje. Aankijken natuurlijk. Heb ik niet gedaan. Oh, een lul ben ik ook. Wij kennen elkaar een beetje. Sowieso ben ik bij jouw show geweest. Mm-hmm. In Kleine Comedie. Mm-hmm. Daar heb je toen een speciale verzoek aan de regie doorgegeven. Kun je... JJ in beeld nemen. Wanneer hij ongeïnteresseerd in zijn stoel zit. Te appen. Gewoon net nadat hij gaapt. Dat je het hoofd nog net een beetje zo ziet. Zo. Ik heb het niet gezien trouwens. Ik kreeg wel veel appjes, dat heb ik je laten weten. Ik kreeg heel veel appjes. Je hebt het niet gezien? Ja, ik heb het live gezien, toch? Ja, precies. Ja, dan hoef ik het niet nog een keer te zien. Natuurlijk wel. Kijk jij liever comedians liever op televisie of liever real life? Nou, dat is totaal iets anders. Maar ja, de meeste kan ik niet zien, zeg maar, want die zijn allemaal in Amerika. Totdat ze hierheen komen. Oh ja. Je bent nog nooit daar geweest. Ik ben sowieso nooit naar Amerika geweest, nee. Wel in Londen heb ik comedians gezien. Chappelle en Chris Rock. Maar nooit in Amerika geweest, man. Oh, dan krijg je nu... Bizar, hè? Dan krijg je nu onvermijdelijk deze opmerking. Huh? Hey, wat dan? Dat is te gek. Wanneer ga je? Amerika, Comedy Cellar. Ja, weet ik. Al die plekken. Ja. Ik ben er geweest. Ja, weet ik. Ik heb een stukje gezien van jouw gesprek met Lubach. Ah, ja. Een klein stukje. Heb ik het daar haakte ik af. Mm-hmm. Ja, de eerste 14 minuten ging het... op 14 minuten ging het over. En ik wist dat het om 14 minuten was. Omdat hij haperde en ik... Oh, hier wil ik wel meer over horen straks. En toen weet ik waar ik moet doorspoelen, toch? Ja. Rond 14 minuten. Oh, je ziet, maar je hebt wel gehoord wat ik erover te vertellen had. Of je hebt niet gehoord wat ik erover te vertellen had. Ja, dus daar hoef je niet nog een keer over te hebben. Oh ja, nou ja, ik weet het ook eigenlijk. Ik weet niet wat ik erover verteld heb. Het is wel tof in ieder geval. Weet je dat ik heel lang een soort angstig was? Nou, angstig is misschien een groot woord. Ik wilde niet teleurgesteld zijn. Dus het kwam niet in me op om te gaan sparen om daarheen te gaan. Oh, echt? Mm. Ja, het voelde echt zeker het idee dat ik dan naar LA zou gaan, een comedy store, en dan de foto van Pryor zou zien. Mm-hmm. Dat idee vond ik al... Kreeg ik echt zenuwen. Is het gewoon een soort angst dat de hele romantiek... wat jij misschien zelf wel bedacht tegen... dat misschien niet zo tof is als het is? Ja. Dat het misschien wel tegen zou vallen. Ik had laatst over met... van Top Notch, David. Mm-hmm. Hij had het over Kees dat hij dat heeft met zijn grote held Rick Rubin. Dat hij hem niet wil ontmoeten. Ja, omdat hij is bang dat het tegenvalt. Ja, maar ja, dit hoor je wel vaak, toch? Maar ik wil nu wel gaan naar Amerika, hoor. Ik heb het wel een beetje... Denk, ja, het is gewoon... Ik moet gewoon gaan. Weet je wel. Sowieso. Ja, ik ben dus nu bang om er iets over te vertellen. Want ik ben nu gewoon... Nou, laten we het over hebben, toch? Ja, nou, ik weet er veel van. Ik had het dus niet. Ik had dat niet, natuurlijk. Omdat ik dus ook die hele... Ja, ik zit niet zo diep in die cultuur. Maar het was gewoon iets waarvan... Ik ging naar New York en iedereen zei tegen mij van... Hey, Comedy Cellar, moet je één avond meepikken.
Maar ja. Het is wel schrikken hoe... het is wel heel Amerikaans. Het is gewoon heel strak geregeld. Mm-hmm. Maar als je daar zit en de comedians zijn er... Als het eenmaal begint en de comedians komen op... Ja, ja dan is het wel... Dan is het wel speciaal. Mm-hmm. Ja, ik heb het nog nooit gezien live. Maar ik kan me voorstellen, dan is het natuurlijk veel intenser. Dan maak je echt mee wat grappig is. En vooral inderdaad dan wat uiteindelijk niet grappig is. Want ik kan me wel voorstellen dat je misschien teleurgesteld zou kunnen zijn. Omdat je inderdaad op tv of tijdens die shows, denk ik, dat ze alle goede grappen gewoon erin zetten, weet je wel. Ja, dat sowieso. Niet grappen die bommen of zo. Maar ik zou niet teleurgesteld zijn om de comedians. Dat nee. Niet. Nee, oké. Okay. Ook al gaan ze, want ik weet wel dat niet alles per se hoeft te lukken. Het lijkt me fantastisch om Chris Rock te zien die niet lekker gaat. Nee, oké. Okay, en niet dat ik dan denk, hij gaat niet lekker. Maar dat ik weet dat ook wel eens gebeurt bij hem. Ja. En ik had ook Hans Theo gezien op de Late Night in Toemler. En toen ging het... toen kwam hij spelen en dan ging hij niet zo lekker. Nog steeds de grappigste van de avond. Ja. Alleen het sloeg niet aan bij het publiek. Maar ik vond het geweldig wat hij deed. Ja. En het was echt heel fijn voor mij om dat te zien. Ja, en dat hij in de afloop dat hij ook baalde. Ja, gewoon het gevoel dat hij menselijk is, bedoel je? Ja, en dat is, zo kan het gaan. Want je bent nieuw dingen aan het proberen en weet je wel. Maar het risico loop je niet met Richard Pryor. Nou, hij is overleden, bedoel je? Ja, precies. Nee, maar alleen zijn foto. Ik weet niet of het nou is. Ik wil Richard Pryor zien en de Twin Towers en zo. Ja. Ik wil naar Amerika, ik wil de Twin Towers, Richard Pryor, Kurt Cobain. Ja. Nee, het was echt gewoon de plek en zo. En de foto van hen dan. En zo. Maar hoezo? Waar ben je bang voor? Nee, nu niet meer. Nu ben ik nu... Waar was je bang voor dan? Wat was... Gewoon wat ik al zei, dat je soort in de Mecca komt en dat gewoon het idee van een kap, dat ga ik wel een keer doen, maar nooit echt, weet je, allemaal uitstellen, toch? Mm-hmm. Ik weet niet waarom. Misschien denken van, joh, laat mij gewoon ontwikkelen hier en gewoon bezig zijn met het vak hier en ik ga wel een keertje die kant op. Maar omdat het betrekking heeft op jouw uitoefenen van het beroep. Ja. Ja, ik bedoel, is best wel. Ik weet niet wie is nou jouw idool of jouw. Ik begrijp hem toch al lang. Ja, precies. Volledig, maar we zijn een gesprek aan het voeren. Je wil even horen. Ik wil horen van wat ze misgegaan in je jeugd. Precies. Ja, precies. Nee, klopt. Tuurlijk. Weet je, van excuse me. Is de nieuwe, is de Golden Boy. Oh ja, oké. Golden Boy. Ben je comedy Golden Boy? Voelt dat een beetje zo? Wat houdt het in? Ja, weet niet. Een beetje de belofte. Als de State Magazine nog zou bestaan, zou je daar een award winnen voor de belofte. Comedy. Ja, ik denk het wel. Heeft hij al gewonnen? Weet jullie nog dus niet. Dus wie gaat dat? Dus wie gaat het nu? Wie zijn jouw... Er zijn geen anderen. Nee, hè? Nee, ik sta alleen daar. Is echt zo, hè? Ja, kom maar op met de rest. Laat ze maar proberen. Ja, maar dat idee heb ik echt. Het was namelijk ook... Ik heb dus geprept voor dit interview. Mm-hmm. Of eigenlijk voor deze podcast. Niet echt een interview, maar ik heb er wel een beetje voor geprept. En het viel mij op ook dat bij dus de gerenommeerde actualiteitsprogramma's De Wereld Draait Door en Paul en Witteman. Ja. Je werd daar wel een beetje soort geplaatst als van, nou hier, dit wordt hem. Ja. Dit wordt een nieuwe, jullie Hans Theo hebben gehad en we hebben Theo Maas gehad en nu, dit is hem. Ja. Ik had ook een beetje het gevoel dat Daniel Arends bijvoorbeeld een beetje overgeslagen. Daar, in dat ritje. Nou ja, want die heb ik nooit zo aangekondigd gezien worden in die programma's bijvoorbeeld. Hij is niet blank, toch? Ik wilde dus zo zeggen. Ja, nou ja, maar Duin zit ook gewoon daartussen. Sowieso is het altijd lastig om überhaupt in rijtjes te zitten, toch? Mm-hmm. Omdat je probeert het gewoon iets anders te doen. Mm-hmm. En dat zeggende, laten we niet vergeten dat ik... wat voor dag is vandaag? Woensdag. Mm-hmm. Dat ik maandag de Nederlands hoop heb verloren aan Jan Beuving. Mm. Wie is Jan Beuving? Kijk, daar ga je al. Is dat die filosoof? Nee, dat is hij doet veel wiskunde in zijn cabaret. Wie is die filosoof ook alweer? Nee, bedoel je Tim? Tim Fransen? Ja. Ja. Die heb ik ook gezien. Ja. Vond ik ook leuk. Heel goed, ja. Toch? Ja, zeker. Van Comedy Train ook, ja. Maar niet... Maar hij is echt afgestudeerd als psycholoog en filosoof. Mm-hmm. Maar ik zie hem wel meer gewoon als een comedian die dat dan gebruikt. Ja. Maar wel slimmig. In de zin van... Ja. Het is licht educatief. Ja, wel. Zo van, als je daarbij zit, je leert echt het een en ander. Hij heeft ook daarvoor gekozen om zo'n vorm aan te houden om... Een soort uniek ding te creëren. Nee, wel dat het informatief is, om zo maar te zeggen. Ja. Of, wat snap ik bedoel? Ja, nu ga ik gewoon dingen zeggen en dan ga je die niet per se lachen zijn, maar dat is gewoon... Ik kan me er wel niks meer van herinneren. Alleen, ik heb het wel gezien. Ja. Ook in de kleine komedie. Ja. Maar ik kan me er niet zoveel meer van herinneren. Maar even terug naar televisie en
in live. Mm-hmm. Ja, dus wat wil je, dus wat zie je liever toch? Of het live is of... Ja, en waarom? Want ik heb, toch? Mm-hmm. Want oké, dus ik zag ook in jouw interview, je zegt Richard Pryor, Eddie Murphy, dat waren de eerste dingen die je gezien had ooit. Ja. Die sparkte jouw interesse in comedy. Klopt, Eddie Murphy was allereerst. Ja. Voor denk ik veel mensen. Zo raw, man. Ja. Jezus, dat is zo'n gekke, bijna een blockbuster film, toch? Maar inderdaad, de mate van Hollywoodness, mm-hmm. zeg maar, van het voelt gewoon als een mega-event. Klopt. Zo wordt het ook gepresenteerd. Zeker, ja. Mm-hmm. En daar heb ik van, oké, als ik dat dan in het echt meemaak en het voelt niet zo, dat heb ik ook met live muziek over. Oh ja. Dan ben ik een beetje teleurgesteld misschien. Dan gaat die façade die gaat ineens op in rook. Is dat het niet? Ik heb dat niet zozeer. Wat je niet moet vergeten is, als je het hebt over Raw. Mm-hmm. Mm-hmm. Hij was gigantisch toen. Mm-hmm. Ja. Volgens mij, Delirious heeft hij volgens mij daarvoor volgens mm-hmm. mij geen film gedaan. Weet ik niet zeker. Wel Saturday Night Live. Mm-hmm. Maar daarna kwamen films. En 48 Hours, die was huge. Mm-hmm. Beverly Hills Cop bijvoorbeeld. Mm-hmm. Dus hij was echt huge toen. Ja, hij was al Hollywood. Ja, ja, ja. Hij was echt gewoon... Hij was de fucking golden boy. Ja. Ja. En dus dat heb je wel. En dan ga je zeker ook daarheen met verwachtingen. Maar ik heb bijvoorbeeld Chris Rock in 2008 gezien in Londen. Ja. En gewoon echt fantastisch. Maar ook gewoon omdat je dan gaat letten op... want hij had dan een microfoon met snoer. Mm-hmm. En dat gebruik je nog steeds volgens mij. Hoe die ermee liep. En hoe die het zo dan elke keer uit de lus haalde. Dat hij er niet overheen struikelt. Ja. Dus daar allemaal naar te kijken. En ik zat helemaal bovenin. Oh, ja. En volgens mij Apollo gaan volgens mij 3000 man in of zo. Dacht ik. Okay. En zat ik helemaal bovenin. Hij was heel klein, weet je wel. En, vanaf daar dan. Ja. Die was klein. Ja. En, hij is kop groter dan jij. Dat zijn die dingen. Hij is gigantisch. Oh ja, hij is groot. Nee, maar... dat vond ik wel geweldig, ja. Ja, dus ik was helemaal buzzed ervan. Ja, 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 ja. Maar heb je ooit een show in het echt gezien en daarna op tv gezien? Of een registratie gezien? Ja. Bijvoorbeeld Louis C.K., zijn laatste show. Ja, ook. Was je daarbij in Ziggo Dome? Ja, ook. En wat vond je leuker? Ik had live meer gelachen om een stuk, weet ik wel. Maar dat komt omdat hij er is geknipt in de uitzending. En hij was niet hetzelfde. En dat is ook logisch, want ook bij mijn show, het is geen enkele keer hetzelfde. Dat wilde ik vragen. Echt geen enkele keer. Het is wel... er zijn nuanceverschillen, zeg maar. Er zit wel, weet je wel... Af en toe ga je even een beetje uit, zeg maar. Mm-hmm. Maar elke keer is het... behalve bepaalde stukken... probeer wel... omdat ze best wel tricky zijn... probeer wel elke keer hetzelfde te vertellen. Uitzondering hier en daar. Dus ik vond... Toen ik het live zag, vond ik het beter... dan toen hij deed bij de uitzending. Maar het is net hoe je het doet op de opname. Ja, maar dat had ik ook. Het lijkt me ook heel moeilijk als je het al een soort van gezien hebt en je ziet het daarna weer terug, dan lijkt me het soort aannemelijk dat je de eerste keer dat je het zag, dat je het grappiger vond dan... Dat is sowieso. Maar aan de andere kant, ik kan nu Raw kijken en ga ik wel echt kapot. Ja. De meeste dingen. Ja. Ja, maar dat komt omdat dat zijn gewoon dingen op zich geworden. Dat is gewoon nostalgie geworden, toch? Zo van, je wordt gewoon herinnerd aan van die rush. Het is zo goed ook dat het tijdloos is. Ja, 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 ja. Maar weet je wat mijn probleem daarmee is? Wat ik tricky vind, en dan ben ik wel benieuwd naar hoe jij dat zelf ervaart, omdat je degene bent die het doet, is dat als ik het zeg maar live zie... Oké, wij hebben ook op podia gestaan. Dus zeg maar, je weet dat je bepaalde dingetjes doe je. Dat zijn gewoon je dingetjes die je doet. Mm-hmm. Dus dat kan echt in het liedje zijn. Dus gewoon hoe je de tekst performt, zeg maar. Mm-hmm. Maar het kan ook tussen de liedjes zijn. Weet je, bepaalde houvastjes die je hebt met het publiek of zo, waar je altijd op terugvalt als je weet van oké, dit is altijd een leuke grap om te maken. Dit is altijd iets leuks om te doen met de crowd. Of dit is altijd leuk om één iemand uit het publiek te halen en dan dit mee te doen. Ja. Voor ons dan, hè, tussen liedjes door. Ja. En dat voelt voor de mensen die bij de show zijn... Als uniek. Ja, dat voelt dus uniek, want het is gewoon zo van... Ja, ze hebben het niet eerder gezien, dus dan is het gewoon zo. Maar, met registraties, met name in comedy, omdat omdat de rode draad het voelt, als het goed is in mijn optiek... Mm-hmm. Voelt het eigenlijk de hele tijd als iets heel oprechts. Als een soort verhaal dat wordt verteld, alsof het... Je weet toch hoe iemand
een verhaal kan vertellen, gewoon een mattie van je of zo, die gewoon goed verhalen kan vertellen. En sommigen kunnen dat verhaal gewoon 6 keer vertellen en het is alle 6 keer echt leuk, omdat het een oprecht verteld verhaal is. Mm-hmm. Wat ik vervelend vind aan een registratie soms, is dat ik dus dan echt ontdek wat ik al vermoedde de eerste keer dat ik het zag, dat ik denk, oh, maar dit is echt een maniertje. Ja. Het lijkt oprecht, maar het is een maniertje. En dan zie ik de registratie en dan denk ik, fuck, het is echt een maniertje. Ja. You fuck me. Ja. Ja, aan de andere kant... Hoe kan je met jezelf leven? Dat was de vraag. Nou ja, het is een vak. Ja. Dat is het uiteindelijk. Dus de dingen die echt goed zijn. En kijk, soms gebeurt er iets waardoor het echt in het moment is. Mm. En daar hoop je op, maar daar kan je niet van uitgaan. Mm-hmm. Zit er een in jou in de show zoals die op tv is geweest? Even kijken. Nou, die was er wel, maar die zijn geknipt. Dus in feite is het er wel, alleen is het niet okay. De telefoon gaat van iemand. Oh ja. Kijk, ik heb bijvoorbeeld wat je zei over... ik heb een standaard ding erin gehad dat ik vraag... Ik heb het over op een gegeven moment over homoseksuelen. En dan zeg ik, wil ik over hebben. En volgens mij kan het ook voordelen bieden voor een man. Mm-hmm. Gewoon, en dan wil ik vragen aan iemand, die van, heb je wel eens daarover nagedacht? Of seks met een andere man? Maar ik vraag het altijd aan een stel, weet je wel. Ja, dus een heteroseksuele stel, een gozer en een wijf. En dan zeg ik, dame, sorry, ik krijg ruzie met mijn vriendin. Ik krijg ruzie met je wijf. Ja, ik krijg ruzie met mijn wijf. En dan vraag ik aan hem... heb je wel eens over nagedacht hoe het zou zijn met een man? Dus dat is dan, weet je wel, alleen aanvankelijk van zijn reactie... Ja, doe je iets anders. Ja, en ik heb wel vast een stuk waar ik op terug ga, maar daartussen komen wel verschillende dingen. Want ja is één optie en nee is een andere optie en twijfel is een optie. Ja. Dus die 3 scenario's kun je hebben liggen. Ja. En aan de andere kant, dan heb je ook nog dat je een improvisatie herhaalt die je al eerder hebt gehad. Mm-hmm. Op een gegeven moment, een improvisatie die ik had een keer was dat ik vroeg over zijn vriendin, kan zij goed pijpen? Mm-hmm. En die gozer, hij moest antwoord geven, die wilde daar niet over hebben. Ja. Mm-hmm. En dus toen zei ik, want dat was een beetje zo'n, ja, hoe zeg je dat? Gewoon een andere cultuur dan, waar ik vandaan kom. Ik wil zeggen bal. Oké. Okay. Oh ja. Ik weet nooit precies waar een bal is, maar hij is gewoon een fucking bal. Ja, volgensmatig niks bal. Mis mee. Rode broek. Nee. Ja, precies. Ja. En die wilde er echt niet... Hij zei, nee, daar ga ik niet publiekelijk over hebben. Toen zei ik, oké, misschien is het een beetje cultuurverschil nou. Ik kom uit Rotterdam, ik zou opstaan en zeggen, ja, zeker, laat maar zien. Weet je wel? Ja. Dat was een impro toen. Ja, maar die heb ik... En met de juiste timing kon ik het herhalen, zeg maar. En die is ook opgenomen. Dat was de tweede keer dat ik dat deed. Ik moet wel zeggen, want ik had hetzelfde wat jij hebt nu. Wat je zei over dat je teleurgesteld was wanneer je het zag. Mm-hmm. Heel lang in mij, toen ik ook begon, wilde ik dat niet hebben. Ik wilde het allemaal echt hebben. Mm-hmm. En zal ik echt zo, ja. was ik echt, weet je wel, bijna een soort van gefrustreerd erover en heel erg. Het is toen ik naar Madrid ging. Dus, dit is een Madrid-foutje. Okay. Je ging naar Madrid voor comedy. Hij was in Madrid. El Comedion. Nee. Oh. Ik was op weg. Ik was onderweg. Oké. Okay. Onderweg, Kees. Mm-hmm. Ja. Auto? Nee. Vliegtuig. Oké. Okay. Dus niet zo lang. Maar. Mijn eigen vliegtuig. Oh, ja, yes. Zeker. Nee, ik weet het. Private jet. Ik ken er al van, ja. Oké. Okay. En... Laura Airlines. Yes. Ja. Nee, is hem niet. Sorry. Laura Reizen. Laura... Nee, oké. Okay. Ja. Ik ben niet zo goed in woord... Nee, maakt ook niet. Eigenlijk ook niet. Momentje. Madrid. Ik was onderweg naar Portugal. Lissabon, daar was een maand van mij. Ik denk, weet je wat, voordat ik hem ga ontmoeten... ga ik eerst even zelf even wat doen. Gewoon even in mijn eentje ergens naartoe. Mm-hmm. Ik geef je de korte versie. Want ik was eerst naar San Sebastian. Nou, weet je wat? Ik geef je... Ja, ik ga het één korte voor je. Ik was in San Sebastian. Middellang. Kijken naar middellange service. Middellange versie. Ja. En doen alsof ik ook een was om wijven te regelen. Weet je, met de plank staan op het strand. Nee, nog niet. Ik nog niet. Je been opensnijden. Ja. Riff. Ja, nee, het is te laag allemaal, man. Ik wacht nog even. Maar wat ga je doen vanavond? San Sebastian. Ja, ik hoor een raar geluid als ik adem. Dat is een soort compressie. We horen mensen thuis niet. Oké. Okay. Dan leek wel of fucking bronchitis heb of zo. Ja. Hij habert. Aan de hand is maar ik heb geen bronchitis. Nee. Nou ja, dat je het geluid hoort betekent niet dat je bronchitis hebt, maar betekent ook niet. Oké, dat is waar. You might be dying. Is het een dokter? Daar zijn we nog niet. dat heb je in podcast. Nee, dat is... San Sebastian. Ik...
Ik ging er naartoe omdat ik wel daarheen was gegaan met een surfkamp toen een tijd. Niet om te surfen, om op te treden. Mm. Maar al vrij snel kwam ik achter, ik ben geen fucking surfer. Dat moet je eerst voor naar San Sebastian. omdat je allemaal denkt van ja, toch als fucking kick. Het idee is voor mij is dat het tofst om te doen in de hele wereld. Ik voel je helemaal. Iedereen wil dat doen. Maar dan moet je echt willen. Exact. Omdat die wijven zijn daar niet in de zee. Nee. Die zie je niet. Nee. Je bent helemaal in je eentje zit je daar. Met fucking haaien. Voor wie doe je het nou eigenlijk? Dus dan moet je het echt graag willen. Dus dan moet je echt die gozer zijn. Ja, toch? Dan moet je echt niet zijn. Ja, ja. En ik ken gasten, het zijn toffe gasten, maar het zijn ook aparte, net als een beetje comedians, ze hebben iets aparts. Ja. Mm. Want je moet een soort behoefte hebben om dat te fucking doen. Ja. Helemaal daarheen peddelen ook. Ja, dan lig je daar hangen een beetje op het bord. Het is niet gelijk dat je op een golf springt. Nee. Wachten. Ja. Nou ja, ik was daar en ik vond een hele toffe plek San Sebastian. Ken je het? Ben je ooit geweest, jongens? Nee, nee. De naam zegt me wel iets, maar... Ik ben vriendin verloren. Aan San Sebastian, een ex. Wat dan? die vertrok naar San Sebastian. Zij vond zichzelf daar. Zij oh mijn god. Nice. Maar ja, echt waar? Welk jaar was het? Let's talk about this. Ja. Ik ben met een surfer. Daar had ik wel zo terug. Hij was helemaal geen surfer. Niet per se surfer. Wel grappig. Oh, serieus? Wil je het over hebben? Of, laten we het over hebben. Kijk, wat ik wel even gewoon tussentroodje noemen wij dit dan. Zij zei tegen jou, ik heb een comedian. Ja, zij zei tegen jou, ik heb een hele leuke... Nee, dat heeft ze helemaal niet gezegd. Oh. Je weet wel over wie ik het heb, toch? Ja, ik heb wel vermoeden. Maar ja, kijk, zeg maar, als mensen een passie hebben die jij niet hebt, zoals zij hem hebben, en als dat jouw wederhelft is, of jouw partner, whatever, dan moet je, denk ik, realiseren dat dit niet voor de rest van je leven jouw wederhelft is. Want die persoon gaat op een gegeven moment... mensen vinden die dat echt delen met die persoon. Echt delen met die persoon. Het mag wel overlappen. Je weet toch? Zo'n wij maken muziek. Als je dan met iemand bent die op zijn minst houdt van muziek. Ja. Dan ben je een heel eind. Zeg maar surfen is zoiets specifieks. Zeker. Dat als zij, zeg maar, de hele manier van leven. Alles wat daarbij hoort. En zij had dat. Zij surfen. Had dat. Zij had dat, ja. Ze kon ook surfen ook. Ja, heel goed. Oh, oké. Ja. Maar je hebt ook die... Maar dames. Nee, je hebt ook die wijven die dan zeggen... Ja, ik surfen, man. Maar die kennen het niet. Die willen gewoon het idee. Ja, nee, zij kan het echt. Okay, zij kon het echt. Ja. Heel tof. Ook toffe chick. Okay, dus die ging helemaal daarvoor en naar San Sebastian. Ja, die ging daar regelmatig naar San Sebastian. En die heeft uiteindelijk helemaal nu niet, volgens mij niet echt met een surfer, nu een relatie per se. Oh, maar nee. Toen merkte ik gewoon wel van... Hele bekende rapper. Ja, ja, dat is nog een rapper, toch? Kees Sticks. Ja. Ze vond haar... ik had gewoon het gevoel op een gegeven moment dat zij deel uitmaakte van iets waar ik geen deel van uitmaakte. Dat was gewoon een beetje wat er aan de hand was. Maar anyway, jij was daar. Je ging onderweg naar een vriend, maar je wilde ook even wat tijd voor jezelf. Om hem, daar te ontmoeten. En San Sebastian was niet meer zoals ik herinnerde, man. Tenminste, het gaf me niet meer ik vond het niet meer zo tof. Oh. Dus denk ik moet ergens anders naartoe. Mm-hmm. Richting Lissabon. Ik ga naar Madrid. Nog nooit naar Madrid geweest. Ja. Fucking Lonely Planet gelijk gekocht als een Sharpie. Madrid, tyfus dik trouwens. Die is echt fucking dik. Ja, dat zal. Ik dacht zo, oké, man, het is aan in Madrid. Mm. Ik ben nog nooit geweest, Ik ook niet. I'm going. Het is 24 uur actie per dag aan. Oh, oké. Okay. Ja, aaner dan Amsterdam bijvoorbeeld. Ja, of Barcelona. Want Barcelona heb ik ook... Daar ben ik wel geweest. Dat vond ik toen ook heel indrukwekkend. We hebben nu over Madrid. Oké. Back to Madrid. Forget about Barcelona. Oké. Okay. Dat is een andere steden ineens. Hé, maar trouwens, ik had een vriendin. Ben je in Putten geweest? Ben je in Putten wel eens geweest? Putten is te gek. Ja. Oké, okay, je was in Madrid. Ik was in Madrid en nou nogmaals, 24 uur, dat stond ook allemaal in de Lonely Planet. Dus ergens ben ik zo, weet je wel, dan voel je wel een beetje spanning. Lees jij de Lonely Planet? Lees je die echt? Ik wil wel weten, waar moet ik heen en zo. Oh ja. Nu doe ik dat niet meer echt, ik ga gewoon ergens naartoe. Ja. Maar toen was ik daar wel afhankelijk van, omdat ik niet zo vaak reisde. Ja. Ik had een te gek hostel, maar het is eigenlijk gewoon een hotel. Gewoon. Dat heet hostel, maar het was gewoon een klein hotelletje. Mm. En een kamertje op bekend plein. Ik ken die naam niet meer. Plein. En in ieder geval, ik kom me niet aarden, man. Ik had 3 dagen geboekt, of nee, 4 dagen. De resterende 4 dagen. Hij was ook dingen in zijn eentje aan het doen. Maar hij wilde ook in zijn eentje zijn in Lissabon, die maat van me. Dus, hij was ook op vakantie, hij woonde niet. Ja. En een beetje werk. Hij is een comedian ook. Marijn, trouwens. Ik kan gewoon zijn fucking naam noemen. Marijn Schoten van de Partizanen. Shout-out. Okay. Shout-out. Ja, zo. De duo. En het duo. Mm-hmm. En
Even kijken. Sorry, maar even concentreren. Man. Ja. Maar niet, maar niet. Ik vind, ik zit er helemaal in. Ik ben echt benieuwd. Wending. Ja, dus de suspense is killing me. Ja. Ja. En ik lees in het boek, Hemingway die chillde heel vaak in Madrid. Meen je? Mm. Ja. Dat zou je altijd zien, hè? Ja. Dat weet ik serieus. Ja. Ik ben nu niet sarcastisch. Het is altijd zo gek hoe... Putten en Madrid. Ja, Hemingway. Die twee. Ja. Nou, en... denk ik, ja, typisch, dus heel de, het werd steeds romantischer van, ja, maar fucking Hemingway hier, oh. Ja. En uit een café waar hij gewoon altijd ging boezen en zo, weet je. Hij was ook een gozer toch, die hield van het stieren, ik niet. Ik ben dat, weet je wel, ja. Ik hou niet van. Ja, maar gefeliciteerd Dierendag trouwens. Ja, gefeliciteerd. Ja. Thanks, man. Ja, proost, Dierendag. En, Ik schrik nog eentje in. Gaat wel helemaal mis, hoor. Oh, helemaal dronken worden, Patrick. Ja, die gaat alleen maar over die ex hebben van die server. Ja, en... ja, ik mis haar! Ja. Ik mis die bitch, man! I lost her to the waves, ja, man! Shit, that bitch! Point Break! I was the famous rapper, she had to dump me for a server. Hoer! Ja. Ja. Nee, stop. Ze heeft nooit bestaan, joh. Dat heb ik net verzonnen. Maar je begint het te voelen... Je je gemak laten voelen, ja. Dankjewel. Ja, toch. Dus je begint te zuipen, zeg maar, in Madrid, right? Ja, je begint te zetten hem op zuipen. Ja, ik ben de plekje, ik probeer de plekjes te zoeken. Ja, oh, ja. Ik ben de Lonely Planet, Tim, van waar zijn die fucking plekjes dan? Mm-hmm. Ja. Nou, ik naar zo'n bar, geen ene tyfus is daar. Fucking rustig. Okay. En ik was gewoon niet, ik zat niet echt lekker in mijn vel of zo. Ik denk, ja, wat moet ik nu doen dan? Weet je, overdag ging ik naar de markt, daar vond ik wel relaxed en zo, maar... Ja, ben je, weet je wel, ik kon me wel aarden af en toe in mijn eentje, maar toen had ik daar moeite mee. Wat wel tof was een jazzbar waar ik naartoe ging. Toen begon mijn interesse voor jazz ook een beetje. Jazz. Dat is 2012 trouwens dit. En gruwelijke jazzbar. En wat het gruwelijkste daarvan was, ze waren allemaal te gek. Allemaal live, weet je natuurlijk. Gewoon live muziek, live jazz. Saxofonist, pianist. Fucking hard. En ze waren al fucking goed. En op een gegeven moment zei, joh, is er nog iemand uit het publiek die we mee willen doen, weet je wel? Kom maar gozer zo lopen zo. Weet je wel? Ja. Gewoon een soort van, hoe noem je zo'n... corduroy pak, bruin-achtig, kleine lekker, guy. Heel pak. Ja, heel pak, corduroy. Ah. Ja. En die gozer begint te tapdansen. Wat is dit nou? Maar beter dan al die anderen. Wow. Hij tapdansen al die anderen weg. Oh, was ongelooflijk. Oh, wow, en het ging fucking los daar, weet je wel. Oh my god. En ik wil een beetje naar achteren. Dat noemen ze trouwens niet tapdansen daar, dat noemen ze tapas. Ja. Maar ik zou even zeggen wat daar gebeurde. Okay. En dat voordat je het al zei, die big smile van jou. Maar luister man, dit gaat fucking gruwelijk worden wat ik nu ga zeggen. Kijk. Ik kon niet anders dan gewoon niet lachen daardoor. Om gewoon mijn verdedigingsmechanisme. Als ik een leuke grap ga vertellen, dan zie je het niet. Dan ga jij wel lachen. Oké. Okay. Ja, dat zie je het niet. Ja. Maar tapas? Ja, nee. Het is wel, het begint een goed verhaal te worden, zeg ik heel eerlijk. Dus dat was wel tof. Ja. Weet je wel, fucking tof. Dus toen had ik al een leuke avond gewoon. Ja. Ik naar het hotel. Pitten. Nog steeds zoeken. Ik merkte echt dat ik gewoon... what the fuck? Had je contact gehad in die tent? Had je met iemand gepraat? Nee. Oh, helemaal niet. Nee. Helemaal je eentje. Ja. Ja. Ik stond daar ook niet echt open voor, denk ik eigenlijk. Oké. Okay. 2012, 5 jaar geleden. Je bent nu? 27. 34. Oh ja. Dus je was 29. Oké. Okay. Wacht man, was het 2012? Nee man, dit was 2011 zelfs. Mm. 2011. Ja, 2011. Ja. En je was al comedy aan het doen? Ja. Ik woonde in Amsterdam. Net een jaar. En dus ik ga... Pitten. Op een gegeven moment dacht ik... bleek er gewoon gruwelijke musea te zijn. Mm. 3. Ik ging nooit echt naar een museum, of het algemeen. Dan was het een schoolreisje waar je heen ging. En het interesseerde me dan niet. Omdat gewoon de omstandigheden, weet je wel. Mm-hmm. Nou, een hele bekende daar van Picasso is daar. Guernica. Ja, uitspraak moet je even... Ik vergeet ik je. Ik weet niet. Heb je geen redactie hier of zo? Hoe spreek je dat uit? Ja, was het goed? Guernica, toch? Ja, Guernica. Klopt. En, ik heb er niks. Ze zijn junkies. Heel dat afhankelijk van hem. Zoek dat even op, Twan. Guernica, toch? Ja, ik spreek het goed uit. Ja, dat is perfect. Heb je nog wat randinformatie daarover? Dat zou ik opzoeken. Oh, nou, doe dat even, dan komt dat zo wel. Zo, dat is een typisch lang verhaal geworden nou, man. Ik zit er helemaal in. Ja, maar ik denk, voor luisteraar is het niet, omdat het een mooi bommen verhaal kennen zijn. Nee, dat hoeft helemaal niet. Dit programma gaat totaal niet om de luisteraars. Nee, het gaat gewoon om ons. En de kijkers. Ja. Ja, joh. En,
Oké. Dus ze ging naar de musea. Maar die Guernica, die is gigantisch, hè? Die is echt, ik geloof, ja, wat is het, 7 meter of zo? Wat zie je? Er is één stuk. Er is één schilderij van hem. Er zijn meerdere van hem. Ja, ik dacht dat het museum was, maar dit is echt een stuk van... Nee, dit is een schilderij van hem. Ja, precies. Heel veel van Picasso daar, hè? En wat is het nou? Volgens mij... redactie? Ja, en moet ik is het een burgeroorlog? Ja, hier zien we hem. Ja. Ja. Oh ja. Nou, maar dit is... het is gigantisch. Ja. Het en voor mij was het een burgeroorlog en de slachting... Oké, dat is wel current. Daar kunnen we een bruggetje maken. Spanje en de burgeroorlog. We're on the verge. Ja, ik weet alleen daar niks van. Oké, cool. Nou, hebben we het daar niet over. En in ieder geval, heel druk daar. Omdat het gewoon, maar dat deed me niet zoveel. Maar toen ging ik... toen zag ik op een gegeven moment Juan Miró. En dat deed me wel weer wat. En zo begon ineens van... Hey, hier gebeurt iets met mij. Wat ik nooit eerder had ervaren. Opeens begon je kunst te waarderen. Zeker. Mm. Maar ook niet per se de hoe zeg je dat? De meest... gangbare shit. Ja. Juan Miró was gewoon echt een punt en een streep en zo. Maar ik had wel een audiotour, dus ik kreeg wel informatie. Ja. En het vond ik echt geweldig. Ja. Dus toen dacht ik ga al die fucking musea's af hier zo. Dat ga ik doen. Dus nu had ik een doel. Ja. En fuck Hemingway en al zijn shit. Ah, ja. Ja, en het gezuipen van hem de hele dag. Maar wat is een punt en een streep? Wat doet dat voor je dan? Wat deed het voor je op dat moment? Of was dat moeilijk te definiëren? Nou, ik kan nu niet... Ik weet niet meer precies waar het voor stond. Hij was een maat van Picasso. En op een gegeven moment was het zo van... Ja, we hebben al zoveel geschilderd. Wat nu nog? En ik weet het volgens mij nog wel een beetje. En Picasso's versie, want ze hebben met elkaar dat besproken... Mm. Was, en dat is ook een bekende van hem... Een schilder die een schilder op een canvas... En hij was... De schilder daar weer. Oké, gekke meta-kunst. Ja, ja. Dat was van waar moet je nu... Ja, inderdaad. En Juan Miró's antwoord was een stip en een streep. Ah. Maar het was prachtig. Weet je wel? Ja. Die kwam wat makkelijk vanaf natuurlijk. Ja. Hij was al ja, precies. Oh, op Picasso. Voor mij een stipje. Ik ga naar huis. Doe. Ja. Maar dat... En dat is raar toch, als je denkt, ja... Maar dat vond ik ook wel mooi, van ja, ik wil het ook niet... ik wil het ook niet definiëren en zo. Ja. Ik heb het ook altijd gehad met Pryor. Wat het wel... hij praat natuurlijk, dus dat is het duidelijke waar hij het over hebt. Is gelijk, dat is wel concreter. Maar ik heb het ook met, daar zit iets. En ik hoef niet per se te weten wat. Ja, maar dat is iets magisch. Klopt. Mm-hmm. Ja. Mm. Ik ga allemaal naartoe naar de registratieverschil. Ja, hey, ik ben nog helemaal daar. Okay. Juist. En... ik ga allemaal naartoe. Ja, we grijpen het toch. Ja, dus een streep en een stip voor mij. Magie is dit allemaal nog tot nu toe. Kippenvel. Ja. En, maar zo praat ik ook. Streep en stippen. Snap je? Het is niet duidelijk wat ik allemaal zeg, maar je weet wat ik bedoel. Ja. Ja. En toen denk ik even kijken waar zijn al die andere musea's. Die zijn best wel bij elkaar. Toen heb ik een 3 rittenkaart gekocht. Mm. Weet je wel. Mm-hmm. Scheelt weer een paar euro's. Ik naar die andere toe. Ook tof. Laatste musea ga ik. Laatste dag ook dat ik daar ben. Volgende dag vlieg ik terug naar mijn maat in Lissabon. Yes. Ik kom daar. De reguliere tentoonstelling of exhibition. Is dicht. Ik heb fucking balen. Weet je wel. En toen zei ze, ja, er is een speciale expositie van Edward Hopper. Oh ja. Geen idee wie die kerel was toen. Ik baal en ik zeg, ja, die ken ik niet. Zei ik ook. Hallo? Ik was echt zo'n shoppie, weet je. Ik ken hem ook niet. Ik ken hem ook niet. Ik ken hem ook niet. Ik weet niet. Heel interessante guy. En dus ik ging weg. En ik ben buiten en ik, ja... Ben ik nou voor lul? Ja, ik ben hier nu toch. Ja. Ik draai om. Ja. Ik zeg, ja, hier ben ik weer. Zij was mij al lang vergeten. Ja. Weet je wel. Voor mij is het heel big deal. Ja. Maar ik durfde eindelijk terug. Ja. I'm back. Ja. Geen applaus, niks. Nee. En toen ben ik naar de expositie gegaan. Mm-hmm. En de audiotour wel gehaald, gelijk al. Dat was gelijk omdat het dan zo geslaagd... Niet altijd geslaagd, toch, een audiotour. Nee. Maar die wel. Die ga ik nog een keer doen. Engels? Engels, ja. Ja, kan ook Nederlands zijn, hè? Dat is waar. En... eerste schilderij die ik zag, zelfportret. Niet zijn eerste schilderij, maar daar begonnen ze mee. Okay, met de volgorde van hun expositie. Zelfportret van Edward Hopper. Eerst wat ze zeggen,
in de audiotour. Mm-hmm. Het was een eenzame man. En die kwam tyfus hard binnen bij mij. Ja. En je denkt van, oh, je zag hem ineens zitten daar in zijn eentje. Nee, dat was met mij in de hand was de hele tijd. Ja. Een strijd met mezelf. Die Hemingway en al die onzin. Ik was gewoon een fucking eenzame guy in Madrid. Maar om dat durven te toegeven, dat is nogal wat. Om dat in woorden uit te spreken tegen iemand. En te horen, ja. Dat is heftig, weet je wel. Ja. Dus ik werd echt emotioneel. Ja. Toen liep ik verder. En ik was ook in strijd met mezelf als het gaat om maker. Het mijzelf definiëren van wat want je werd niet echt aan me getrokken, maar in Nederland heb je natuurlijk je comedian, je cabaretier. Ik zag mezelf als comedian, maar dat werd ook onderschat. En de waarde van mezelf een beetje daarin. Wat doe ik nou? Want je kijkt op naar schrijvers inderdaad en schilders. Ja. Zag een schilderij, de tweede schilderij die ik zag. En ik sloeg die andere gewoon over, ik liep er gewoon naartoe. Dat bleek zijn laatste schilderij te zijn. Mm. Die hij had gemaakt, dat wist hij. Hij overleed. Hmm. Oh, ja. Volgens mij had hij kanker, dat weet ik niet zeker. Kanker, bronchitis zeg maar. Volgens mij was het bronchitis. Ja. Daarom, fucking para. Ja. En het heette Two Comedians. Mm. Wauw. En ik dacht gelijk, deze fucking expositie is voor mij gek. Ja, dat is allemaal voor mij. Slaat allemaal op mij. Dit is hoe Space Case iedere film kijkt. deze film gaat over mij. Nee. Ik moet even dit nuanceren. Even tussenstrootje. Ja, sorry. Het duurt heel kort. Het tussenstrootje, dan zeg ik even in 2 minuten. Defend yourself. Kijk, als ik een film kijk, nu heb ik dit ook, maar ik zie mijzelf ook meteen. Ik vind het super relatable, toch? Ja. Want ik heb ook nog nooit een museum binnengelopen. Nou, dat is één. Maar nog steeds niet. Nee, ik heb nog nooit dit gedaan met een audiotour. Maar ik kan me helemaal voorstellen dat je dan misschien wel bepaalde... Maar je gaat dan niet in je eentje op reis. Nee. Je bent die guy niet. Nee, maar daarom. Dat zo van, it could happen. Ja. Maar het ding was, ik heb wel met films, als ik dan, alle karakters, die zijn dan meteen allemaal vrienden, toch? En mijn vriendin zo van, dat is Vincent, dat ben ik. Dus het is niet dat het per se over mij gaat, maar ik ben altijd wel... Ik kies wel een van de personen in de film die ik dan ben. Mag ik je één grap verhaal vertellen? Sorry? Mag ik hier één grappig even tussendoor kort zeker, zeker vertellen? Man. Oké, dus op een gegeven moment Space Case en ik zijn aan het kijken naar die bekende voetbalfilm, Nederlandse film, hoe heet de film ook weer? Anthony Kamerling en zo. All Stars. Wij zijn die film. Ik had die film al een keer gezien, ja? Ik kan me dit niet herinneren. Ja, oké. Weet je wat ik ga vertellen nu? Nee. Weet je dit niet meer? Ik kan me niet herinneren. Oké. Dus we gaan All Stars kijken. Maar ik had hem al gezien een keertje. En ik weet niet meer waarom we gingen kijken. Dus cool. Is aan de hand, bla. Maar Kees, in die tijd deed hij altijd... Ik ben deze guy. Hij zei het ook tijdens de film. Ja, dat zei hij tijdens de film gewoon. Ik ben hem. Dus op een gegeven moment, hij is de Danny de Munk character, zegt hij tegen mij. Ik ben Danny de Munk. Maar ik ben hij is gay aan het einde. Nee, ik weet, ik heb die film nooit gezien. Hij is aan het einde, dus blijkt hij gay. Dus hij zit ik ben hem. Ik zit al zo. Ik ben hem niet, man. Het is gewoon, toch alsnog is het een soort cirkeltje, want het is gewoon zo bij mij, en ik denk, zo is het, net zoals op zo'n moment, er valt gewoon op een gegeven moment iets en dan denk je van, oh ja, ik weet hoe dit misschien voelt of hoe dit zou kunnen zijn. 100.000%. Je weet het, ik ben flauw, hè? Ik denk dat in het makerschap, zeg maar, heb je het heel erg nodig om je af en toe te identificeren met weer steeds iemand anders. Om elke keer te kijken hoe ver je zelf oprekbaar bent in wie jij soort van bent en wat je kan. Ja. En dat je gaat kijken van, oké, die is heel goed in deze shit. Laat mij kijken hoe... En misschien niet zo'n bewust proces, maar gewoon laat mij kijken hoe... Ja, dat is ook heel bewust. Echt biografieën lezen, toch? Ja. Mm-hmm. En denken, hoe oud was hij toen hij doorbrak en zo. Precies, ja, man. Maar voor de duidelijkheid, wat we eigenlijk moeten doen, is stiekem een film maken met al zijn vrienden er echt in. Van Kees, ik heb geen idee. Weet je aan de kant. Dat zijn al mijn vrienden. Ja, wat? Ja, nou, het zou echt super raar zijn als zijn hele leven al dat is. Ja. Ja, maar dat is eigenlijk ook zo. Two Comedians, het stuk. Ja, oké. Ja, dus ik kijk naar de schilderij Two Comedians. En ik was zo emotioneel toen ik hoorde dat hij eenzaam was. Ben je een emotionele guy trouwens? Jawel. Oké. Ja. Veel minder dan vroeger. Ik heb hem meer onder controle. Ja. Ik heb wel lang last. Later werd het last. Maar dat ik wel echt heel emotioneel kon zijn. Ja. Met films ook bijvoorbeeld. Ja, en heftig. En dan komt het uit in agressie. Ja. Ja, man. Of, hoe noemen we dat? Neerslachtigheid. Ja. Vooral duidelijkheid. Hij was niet alleen. Okay. Hij was niet alleen. Hij was niet alleen. Nee, hij had een vrouw. Oké, beter. Volgens mij Josephine.
Mm. Oh, natuurlijk, heeft ze zo'n soort naam. En Josephine. Ja. Mm. En die modelleerde ook... was ook een model. Is het modelleren? Ja, weet ik niet. Let's just call it modelleren. Ze modelleerde voor hem. Ja. Zij modelleerde In de nude. Ook. Oh, veel yes. Voor hem. Maar hij was alsnog eenzaam. Oh ja. Oké, okay. Two Comedians, schilderij. Daar was hij ook met zijn vrouw op het podium. Oké. Okay. En een, hij en zijn vrouw. En zijn vrouw, oh, als ja. Comedians. Maar toen de tijd was het meer comedians. Vroeger werden die, wanneer het een beetje saai werd. Oeh, hij is op het scherm, jongens. Kijk. Oh. Ja, nou, best tijd, joh. Dit is hem, man. Ja, nee, dit is, dat snap dus ik wel. Dus hier pakt hij de hand van zijn vrouw. En ja. Hij wist dat dit de laatste zijn schilderij was. Ja, okay. En dan pakt hij de hand van zijn vrouw om afscheid te nemen aan het publiek. Het is vanuit iemand die in de zaal zit. Ja. Hij zag ook het leven als een theater. Je komt binnen, je neemt het kijkje en dan verlaat je weer. Ja. Wat ik een hele mooie metafoor vond. Ja. Ja. Dus toen gingen de tranen wel vloeien met al die fucking informatie. Ja. Ja. En dat het feit dat het Two Comedians heet. En toen moest ik wel echt huilen. Ja. Gewoon, echt gewoon. En dat was fucking raar in het museum. Ja. Ik bedoel, ik jaag jou weg om me heen. Ja. Andersom. Ja. Er stond zo'n hele oude vent met zo'n hele mooie pak aan. Zo'n... Ja, was echt een vrouw naast mij. Die zat ook te kijken zo. En die, weet je wel. Wat gebeurt hier? En ik dacht, dat was bizar. En toen, met die emotie ging ik verder. En uiteindelijk, nog steeds kom ik niet tot bij mijn slotconclusie. Ja. Over alle duidelijkheid, de schilderij bleek uit de privécollectie van Sinatra te komen. Ook. Oh, dat was zijn favoriete schilderij. Sick. Ja, sorry, ik schop jouw microfoon. Ja, it happens. En... Ik ga verder, op een gegeven moment zie ik een andere schilderij. En toen voor het eerst heb ik wat je noemt meditatieve ervaring gehad. Mm. En toen heb ik 20 minuten lang naar een andere schilderij. Dat was Railroad Sunset, denk ik, Twan. Als je me even kan checken. Of, Railroad Sunset volgens mij. Railroad Sunset? Ja. Oh, ja. Van Hopper. Ook Van Hopper, ja. Ja. Maar ik weet niet waarom, maar daar heb ik 15 minuten lang, als het niet langer is, met een glimlach alleen maar naar gestaan. Nou ja, je kwam net uit San Sebastian. En in mijn hogere sfeer, ja precies. Ja. Als je goed kijkt, zie je wijf. Ja. Nee, maar ik kan me wel voorstellen dat je ook even gewoon een mooi uitzicht nodig hebt na alle deze emotionele rollercoaster waar je in zat. Ik kan me voorstellen dat het voelt. Maar dit voelt dat alsof is van een uitzicht. Ja, dus het gaat niet heel erg daadwerkelijk om de schilderij, hè? Want, gewoon even lekker een uitzicht. Ja, jij bent heel normaal maken weer. Gewoon, gewoon even een uitzichtje nodig. Ja, dit is wat ik doe. Je afgeschrikt van iemand die ging janken bij een schilderij. Okay, nee, je had gewoon een uitzicht nodig. Klopt, gewoon even voor dat uitzichtje. Kan iemand een schilderij van een bobber voor maken? Even snel, hij heeft even een uitzichtje nodig. Nee, oké, het was heel profound en heel heftig natuurlijk. Je had een meditatieve... Wat is een meditatieve ervaring? Gewoon dat je dus letterlijk 20 minuten ergens... Dat je gewoon een soort... ik kon... Ja, zo... Ja, zen. Ja, precies. En ik heb het nooit kunnen ervaren nog door te mediteren. Ik kwam daar nooit. Ja. Maar daardoor werd meditatie interessant voor mij. Ja. Ging maar een moment opzoeken. Van verlichting, right? Jawel. Mm-hmm. Ja. Oké. Okay. En intens geluk. En alle acceptatie van de hele tragiek van het leven, in feite. Wow. En hoe dronken was je toen op dat moment? Nee, niet hè? Nee. Dronken, maar ik heb wel fucking koken. Nee. Nuchter als een motherfucker. En mag ik vragen, was dit, want jij hebt een burn-out gehad, dat heb je veel verteld in de interviews. Ja, nee. Moet ik het daar nou weer over hebben? Voor de mensen die dat niet weten, dat heb je gehad. Nee, daar kunnen we over hebben. Ja, nee, daar wil ik het ook wel over hebben, maar niet per se nu. Maar wat ik me wel afvraag nu even, is was dat daarvoor of was dat daarna? Daarna. Oké, dus dat kwam nog. Dus dat is wel sick. Je had een van je misschien wel grootste life-changing moments. Nee, het was echt openbaring. Ja. En daarna ben je nog aan diep dal ingegaan. Ja. Dat is wel jammer ergens, dat je denkt van, oké, dat is gek. Nee, niet jammer. Ook niet gek, denk ik. Ik denk dat ook wel symbolisch is voor het leven. Want ja. Zo weet je wel. Zo gaat het wel. Dingen. Ja, want dat heb je ook weer. Dat je dan, je wil niet zweven. Je wil niet denken, het is allemaal. En dan ben je, dat is misschien een beetje gebeurd met mij. Dan ben je niet echt realistisch in je hoofd, toch? Ja, wordt het allemaal wollig. En dan, en dan vergeet je eigenlijk dat je nog steeds ook in deze fysieke wereld gewoon moet precies. functioneren. Precies. Ja. En een nadruk ligt inderdaad op fysiek. Ja. Dat je gewoon inderdaad van vlees en bloed bent en dat je gewoon moet schijten. Ja. Bijna elke dag. Ja. Oh, lekker schijten. Ja.
En oké. Ja. Even terug naar... Het verhaal gaat nog steeds door. Nog zeggen waar we het eigenlijk over hebben. Ja. Gewoon even nog te recap. Het ging om reproduceren van materiaal. Mm-hmm. Op een gegeven moment denk ik, nou, dit is gewoon mijn fucking guy, toch? Dus ik wil nu echt heel veel over hem weten. Ja. Ja. En ik zie een andere schilderij. En ik luister, elk schilderij luister ik het verhaal erbij. Ja. Op een gegeven moment zie ik een andere schilderij. En het verhaal greep me ook aan. Ik moest niet meer janken. Mm. Dat was klaar. Uitzichtje had je gezien. Helemaal chill. Geef hem gewoon een uitzichtje. Ja. En fuck jullie trouwens, maar jullie maken me belachelijk. Nee, ik ook niet. Besteed aan Kees. Dit is niet Nee, dat is onzin. Dat is ook echt onzin. Ik verwijt mij vaak zweverigheid. Dit is wel waar. Ja, dat verwijt ik jou, ja. Maar anyway, point is niet, als het gaat om... Ik zou niemand een soort van downput over een soort emotioneel zijn of whatever, of een bepaalde ervaring hebben met iets, want die heb ik ook... Het is je geraden, Kees. Dat heb ik ook zo vaak. En ik zeg je helemaal eerlijk, ik ben tot nu toe helemaal gefascineerd door dit hele verhaal. Ja, ik ook. Ik ook. Maar ik wil gewoon het serieus houden. Ja, oké. Okay. Ik ben daar. Maar dit kan gelachen worden tijdens serieus verhaal. Nee, zeker. Ja. Dus ik zie een schilderij. Ik wil het gewoon vaak gewoon afmaken, want het kost me te veel energie. En daarna ga ik naar huis, toch? Dan is het 3 uur voorbij. Ja, precies. Ja, en dan krijg ik het eten en lekker fruit staren. Ja, toch. Lekker even uit. Ik heb nog wel... Laat hem nou even dat verhaal vertellen. Wat had je? Ja. Wat, een foto van een uitzichtje op mijn telefoon. Nou, nee, het is echt super flat. Ik ga gewoon even stil zijn. Toen zag ik een schilderij... het is niet een uitzicht, maar van, hoe moet ik het zeggen, van mensen die al aan het zonnen waren. Oké, ik ben de naam vergeten, Twan, dus ik weet niet hoe die heet. Ik ga wel people that are tanning. Sunning. Hoe heet het ook weer? Hoe noem je dat in het Engels als je... Tanning. Ja, maar het was niet... Nee, niet tanning. Het was mensen met... Sunbathing. Dus, sunbathing. Bedoel je dat? Ja, misschien iets met sunbathing, misschien. Het was in ieder geval mensen in een pak die gewoon even... Ja, ik heb hem. Wow. Dit is een man, de Eringlaaien. Hoe doet hij dit? Oké, nou, even nu over hebben. Ja. Dus dit... Houd het even in beeld, man. Ja. Deze zag ik. En de informatie daarbij was dat hij vaak, ter inspiratie van zijn schilders, schilderijen, maakt hij foto's overal. En, dan gaat hij kijken naar zijn foto's. En dan daaruit gaat hij iets soms heel letterlijk gewoon echt daadwerkelijk schilderen. Mm-hmm. En hij zag mensen op een drukke zondagmiddag in New York, waar ik nooit ben geweest, zag hij zonnen. Mm-hmm. En er zijn allemaal mensen die pauze hadden, whatever. Alleen toen hij terugkwam, zijn foto, die was dat stuk waar een weiland is. Dat was gewoon helemaal, ja... Het was iets mee gebeurd, waardoor je het niet goed kon zien. Wat het was, een vlek op of wat dan ook. Tijdens de ontwikkeling is dat fout gegaan. Wat hij toen heeft gedaan, dan weet je wat. Ik ga niet zoals ik het zag, want ik kan het niet meer terugzien. Ik ga ze de ultieme uitzicht geven, wat ze zouden graag willen, bij hun pauze. En niemand, ze zitten allemaal niet in elkaar schaduw. Iedereen heeft zijn eigen... Stukje zon, om zo maar te zeggen. En daar bij mij dacht ik van, dit is niet echt gebeurd. Hij zag namelijk niet dit. Ja. Hij zag iets wat... als het gaat om dingen maken, het hoeft niet echt gebeurd te zijn. Ja. Mm-hmm. Ja. Terwijl hij wel zo'n schilder was, voor alle duidelijkheid. En het was niet abstract. Ja. Het was altijd gewoon echt een vrouw die tegen een uit een raam keek en zo. Dat soort dingen. Nou, je hebt net Two Comedians gezien. Mm. Dus toen dacht ik van, zie je... Het hoeft inderdaad ook niet. Terwijl het allang wel misschien in mij zat van... ja, dat hoeft ook niet. Maar dan gewoon een soort van vrijheid. Okay, maar je kan iets maken. Je kan verhalen veranderen. Mm-hmm. Dus ik heb ook verhalen die ik vertel... die gewoon anders gebeurd zijn. Ja. Maar daar gaat het niet om. Het gaat om het verhaal. En kunst is ook een eigen realiteit creëren. Ja. En het dan reproduceren eigenlijk. Ja. Maar de intentie van hem is oprecht. Dat zeker. Ja. En wat ik... Maar oprecht, wat bedoel je daarmee? Nou, wat je soms... Oké, dus bij live programma's is het heel vreemd, moet ik je wel eerlijk zeggen. Want, laat ik zeggen, heb je een favoriete soort sitcom-achtige serie of zo? Iets waar je gewoon graag naar hebt gekeken? Friends heb ik het meest gezien. Ja, Friends. Goed voorbeeld, toch? Ja. Iedereen ter wereld die ooit Friends keek, had het gevoel dat hij werkelijk die speciale band had met Ross, Rachel... Kees wou in ieder geval. Er waren al de maten van Kees erin. Ja. Ja, ik dat weet Vincent ook. Ik kon Friends niet kijken. En ik hou echt van humor, maar ik trek niet het lachen de hele tijd. Ik werd eens gefrustreerd dat er grappen die ik niet leuk vond. Daar kon ik me niet... Nou, was geen lachband daar, hè? I couldn't get over the fact dat er gelachen werd. Nee.
Ja. Friends had geen lachband. Wat een publiek bedoel je? Ja. Oh, oké. Okay. Ja, oké, okay, het was publiek. Ja, ja oké, okay, dus het was wel echt gelach. Oké, okay, nou, maar wat ik wil zeggen, wat gek is, is je creëert een band met iets wat eigenlijk overduidelijk geregisseerd is. Maar je bent gewoon jouw, laat ik zeggen, jouw weet ik veel, sympathie en empathie en alles wat je, alle waarden die je voelt voor die mensen, ben je gewoon niet de baas. Want je raakt gewoon in een goede serie of een goede film of wat dan ook, raak je meegesleept en jouw ratio kan jou vertellen, is nep. Het is gewoon geregisseerd, is in de studio, weet je, maar toch kun je het niet. Je kan niet onderdrukken dat je voelt iets voor deze mensen. Ja, weet je? Als het goed is. Ja. Een man van mij vertelde vandaag dat hij op een gegeven moment. Het was vandaag dierendag. Hij zei: ik heb niks met dieren, maar ooit was ik op vakantie. En daar was zo'n zwembadstofzuiger die elke dag daar in het zwembad lag. En dan ging ik 's ochtends bij het zwembad liggen. En elke dag maakte hij daar die rondjes. En dat ding had een naam. Dat stond gewoon op dat apparaat, die naam. En op een gegeven moment creëerde hij een band met dat ding. Want soms dan liep hij vast en dan hielp hij hem even weg van de kant. En zo door zijn vakantie heen met het apparaat een soort mattie van hem. Oh ja. Ja, dus en Wilson. Van. Ja, precies. En dat kan gewoon gebeuren. Die dingen gebeuren. Henry was het. Ja, je weet toch, die dingen gebeuren. Dat is stofzuiger Henry, toch? Ja. Het was, ik weet niet meer precies. Maar anyway, dat gebeurt. Maar je kent het merk stofzuiger Henry? Nee. Dan snap je de joke niet. Nee. Dat is een bekende merk. Twan. Ik zoek het. Ja, die rode. Die rode. Ja, met zwart. Met oogjes. Met oogjes erop. Ja, oké. Okay. Ja. Maar de vraag? Nee, is geen vraag. Uiteindelijk. Ik wil een vraag nu. Voortborduren. Ja, mag ik nog een beetje... Oké, dus daar hou je jezelf in die zin voor de gek. Maar je weet wel dat het ergens weet je waarschijnlijk dat... Oké, ik hou mezelf voor de gek. Cool, maakt niet uit. Als kijker, hè? Ja, als kijker. Maar met een live act, zeg maar, ben je daar. Ja. En dan creëer je een band waarvan je nog iets meer het gevoel hebt dat het persoonlijk is. Ja. Want misschien kijk je diegene een keer in zijn ogen aan of haar ogen aan. Ja. Weet je, misschien is er iets waarvan je het gevoel hebt van, ja, dit is echt speciaal. Dit is alleen hier gebeurd. Ja. Weet je? En dan zie je de registratie en dan zie je, it was all a lie. Maar wat je eigenlijk nu zegt is hetzelfde dat je Friends kijkt en daarna zie je de docu behind the scenes. Dat maakt ook niet uit, toch? Nou, je hebt het gezien al. Het is allemaal gelogen. Eigenlijk, het is niet gelogen. Nee, ik bedoel, je hebt het al, als je het live al zo hebt ervaren, heb je dat al meegemaakt. Dat heb je meegekregen. Dan bij de registratie kom je uit andere informatie. Maar dat haalt dat momentje dat je hebt gehad niet weg toen je daar live in zat. Ja. Het is uiteindelijk wel aan degene, als je volgende keer weer gaat, dat die zo goed is, dat je weer erin zit. Dat bedoel ik niet. Oh. Het voelt voor mij gewoon een beetje alsof diegene dan exposed is. Dus diegene heeft tegen mij gedaan alsof wij iets speciaals hadden. Je weet toch, laat ik zeggen, stel dat je misschien ooit goede pick-up lines had en dat je die gebruikte op een chick. Nooit gehad. Nee, oké. Okay. Anyway, stel dat iemand die wel heeft. En je gebruikt die op een chick en die chick denkt, oh, I'm so special. Hij zegt zulke mooie dingen tegen me. En dan ineens ziet ze, later hoort ze jou het nog een keer zeggen tegen een andere chick. Ze kan jou in principe niet kwalijk nemen dat je haar eerst hebt geprobeerd te chanten met die zinnen. Want dat was gewoon is gewoon een sport. Ja. Maar daarna ontdekt ze van, is gewoon zijn maniertje. Maar ja, dat is dan ook alleen maar geld. Ik denk, in dit verhaal denk ik, wat een dom wijf. Ja. Dat die denkt dat het zo oprecht was. Nou, en dat denk ik dus ook. En dus nu, van mijzelf dan, als ik het daarna terugkijk, denk ik, ja, Allah, je bent er niet dom, je weet toch dat al die shit nep. Je weet toch dat dat dit gewoon een show is. Ja. Alleen... Maar jij was heel teleurgesteld. Nee. Wat er gebeurt voor mij nu, is dat ik naar zo'n show ga kijken. Mm-hmm. Op het eerste de eerste keer dat ik het zie. Ja. En dan ga ik al kijken, welk klein detail hierin is echt uniek nu? En welke shit... Maar mijn vraag zou dan zijn, waarom doe je dat? Ja, dat weet ik niet. Okay. Omdat ik wil het meest oprechte stukje zien. En dus weet je, heb je, laat ik zeggen, een soort grootste irritaties ten aanzien van comedy? Dingen die je echt niet wil zien in een comedian? Even kijken. Dat is een goede vraag, man. Moet ik wel even over nadenken. Ja, wou ik wel even zeggen van... dat is dan alleen weggelegd inderdaad voor de comedians. Want ik zit te denken aan een concert. Kan zo ook. Van, want concert je doet, kan ook. Ja, maar bij een concert doe je in elk geval... Amsterdam, you're the liveest city I've ever seen. Ja, dan gaat het om wat je er tussendoor zegt. Is gewoon irritant, toch? Iedereen vindt dat toch irritant? Je juicht wel, want je bent daar. Maar is toch gewoon eigenlijk irritant? Het is toch gewoon denigerend? Ja, precies. Maar ik bedoel, je bent gewoon aan het beledigen. Ik weet dat dit niet zo is. Ja, maar naar die comedians ga ik ook niet bijvoorbeeld. Die zie ik nooit live. Ja, ik deed Drake nu even na. En die vind ik echt top. Amigos bij Lowlands zei de hele tijd Amsterdam. Oh nee, de DJ van Migos zei dat. Was Lowlands? Ja, bij Migos ook. Ja, man. Ik was gegaan voor Migos. Die wil ik echt live zien toen. Ja.
Dus het was niet alles wat je ervan verwacht had. Nee. Oké, de irritaties comedians. Ze hebben echt over... Ze noemen dat stocklines. Mm. Ja. Weet je, als je dingen uithaalt, bijvoorbeeld... Ja, ik irriteer me eraan als iemand van het publiek... dan een voet op het podium heeft... en die comedian zegt dan, ben je ook artiest? Oh ja. En zegt, nee, haal dan voet van je podium. Oh ja. Publiek helemaal lachen. Ja. Ja, ken ik al. Waarom doe je dat überhaupt als comedian? Ja. Dus doe gewoon iets vertellen wat je echt wil vertellen... en laat die fucking voet gaan. Ja. Als je zo aan erger. Dat irriteer ik. Ik irriteer me aan... als mensen aan nieuw materiaal werken en het werkt niet, dan zeg ik, ja, dit is nieuw. Oh ja. Ja, dat zou apologetic worden, ja. Ja, laat het gaan. Laat het moment ontstaan dat het niet werkt. Dan ga gewoon weer door. Ja. Daar irriteer ik me aan. Ik irriteer me aan als mensen anderen nadoen en zeggen dat ze dat niet doen. Ja. Ja. Daar irriteer ik me heel erg aan. In Nederland heeft dat... Komt dat heel vaak voor? Voor je gevoel, ja, hè? Nederland ook, hè? Jawel, ja. Ik heb laatst nog ik weet even niet meer wie, maar een cabaretier, die kwam gewoon met echt een joke... van echt fucking oude joke. Echt zo'n eentje die ik op de basis... Ik weet even niet meer wel, maar echt op de basisschool kwam. Ja, als je buurman doet, dan is het tot daar aan toe. Maar weet je wat ik heel irritant vind? Comedians. Oké, dus je... Zeg maar, je hebt comedians die dus... Die lachen om hun eigen grappen. Mm-hmm. Weet je? En je hebt zeg maar deze. verder. Of zo. En je hebt zeg maar... en verder. Maar je hebt ook... De comedians die doen alsof ze moeten lachen... omdat het publiek zo lang moet lachen. Omdat het, ja. En dat vind ik echt fucking irritant. Ja. Omdat ik gewoon denk van... bro, je doet dit 200 keer per jaar. Dat is het enige vervelende wat ik van Dave Chappelle vind. Dave Chappelle heeft dat trekje. Die doet dat, hè? Ja. Wat echt zonde is. Waarom jij hebt dat niet nodig, nee. En hij slaapt op zijn been met een mic. Dat is zijn ding. Ja. Oh ja. Omdat hij iets grappig vindt. Ja, dat is een soort een act. En moet... Je hebt ook, zeg maar, vroeger in de tijd had ook een sigaret. Maak je een joke en neem een haaltje. Dat was allemaal een act. Ja, ja. En Dave Chappelle heeft dat een beetje, maar dat hij dan ook met een peuk, toch? Hij rookt ook, ja. Ja, een joke en dan een wat heel te cool is, voor alle duidelijkheid. Mm. Maar ook inderdaad, als dat heel de tijd gebeurt, irriteer ik me daar ook aan. Nou, ze roken maar, is maar super bijvoorbeeld, tof. Voor de mensen thuis roken. Ja, dat moet je gewoon hier komt jouw reclame in. ja. Marlboro. Sponsored by Marlboro. It's a great brand. Moet je nog twee andere noemen nu of zo? Anders krijg je boete? Nee. Volgens mij wel. Van wie, bro? Weet ik veel. Oban whisky. Palman. Nee, maar ik moet toch ook Oban meteen denken aan Eddie Murphy. De whisky die Patrick Lauwrij drinkt. Want Eddie Murphy, maar ja goed, dat is dan in jouw boekje, is dat meer... Ja, is dat als meer... je moet lachen zoals Eddie Murphy moet lachen, is echt, dan is het toegestaan. Is echt. Het is zijn trademark. Dus zo van, oké, cool, je hebt een lach... Ja, ik moet wel zeggen, af en toe lach ik ook. En dan vind ik het ook jammer. Dan denk je ook meteen, kut. Oh, nee, soms, als je oprecht lacht, soms heb je dat. Ja, weet je wel? Ja. Het moet niet een ding worden, nee. Nee, je moet niet doorlachen. Nee. Je zegt van, oh, nu hou ik het niet meer omdat jullie het niet houden. Nee. Dan denk ik echt van, kom op, man. Je doet dit te veel om te moeten lachen omdat zij moeten lachen. Ja, en je wil niet, je wil een afstand. Als je moet, vind, nou, wil moet... Het mooiste is als er een afstand is tussen jou en het publiek. Ja, als je toch gaat meelachen, ben je ineens met elkaar. Maar dat ben je niet. Nee. Jij staat daar. Jij bent de autoriteit. Ja, niet eens autoriteit, maar wel... Dat is wel de rolverdeling. Ja, precies. Jullie lachen om wat ik zeg. En ik blijf moeite doen om jullie te laten lachen. Ja. Oké, dus jij hebt op een gegeven moment... Vertel jij in een interview dat je naar opera was geweest, naar ballet was geweest. Nu ballet, vertel je dat je naar museum... Ook naar een opera, zei je. Oké. Ben ik ook geweest. In een interview. Ja. Ja, klopt. Okay. Nee, toch op het podium. Ja, nee, zeker. Dat heb je een keer verteld. Ja. Opera, ballet, nu vertel je museum, jazz. Ja. Allemaal super high culture. Ten eerste. Dat is allemaal high culture. Dat is high culture. Ja, dat is high jazz culture. Jazz niet. Jazz is wel high culture. Dan kom je van high culture. Het wordt gezien. Nee, oké, cool. Met een beetje een bal, granted, hoor. Dat geef ik je toe. Die geef ik je. Kunst trouwens misschien ook wel niet eens. Schilderkunst. Is ook niet per se gemaakt door mensen van high culture, maar het is wel high culture. Maar ik snap wel een beetje wat je bedoelt. Nou ja, nee, dat is gewoon... Nu ineens valt het me op. Ja. Ik hoorde het je eerst vertellen van... Ja, ik ging gewoon in mijn eentje naar een opera een keer. Mm-hmm. En, en in je show zeg je, ik ben naar ballet geweest. Mm-hmm. En nu vertel je hier, ik ging naar een museum, boeken lezen, duiken in schilderkunst, de titels onthouden. Biografieën lezen. Zeker. Jazzclub. Jazzchecken.
Mm-hmm. Waarderen dat iemand in een bruin corduroy pak heel goed kan tapdansen. Zeg maar, dat is wel... Ook omdat ik dacht van, wat ga jij nou doen? Ja. Dat zei ik met tapdansen. Dat is ook, dus ook mijn eigen verwachting. Ja, ja. Maar nou is het zo dat bijvoorbeeld Hans Steeuwe... Ja. Weet je, is iemand die bekend staat om zijn liefhebberij van jazz bijvoorbeeld. En hij weet veel over poëten en dat soort dingen. Zeker. Maar jij, jouw stokpaardje, if you will, dat bedoel ik niet op een nare manier, maar is een beetje van, oké, Rotterdam-Zuid, hoe ze het trouwens ook mooi vond ik dat, bij Pauw en Witteman, van de stoep noemde. Ja, dat was in jouw juryrapport. Dat was mijn eigen joke. Hebben ze gebruikt. Ja. Ik zei, en die volgens mij niet in de opname uiteindelijk. Misschien wel. Maar dat was mijn joke. Ik ben niet zozeer van de straat. Oh ja. Meer afstand tussen mij en de straat. Neem ik dat terug. Maar anyway, het is wel een beetje van, oké, Rotterdam-Zuid. Nou, je hoeft niet terug te nemen, dat hebben ze ook gezegd. Ja, nee, ik bedoel meer zo van, ik dacht dat ze daar een beetje... Ik vond het grappig dat ze het op die manier noemden. Maar dat was dus inderdaad de referentie naar naar jouw show. En die Rotterdam-Zuid... weet je, wij gingen ergens heen en dan zeiden van, als er iets gebeurt, dan sta ik voor je klaar. Maar dan gingen we naar een verjaardag. Dat is best wel een beetje de rode draad door je verhaal heen. Toch? Van, je komt uit die omgeving. En dus het was altijd een beetje een mate van macho gedrag. En dat moest een beetje ergens of zoiets dergelijks. Nou, wat ik voornamelijk... ik had wel een doel daarmee. Ja. Is... Kijk, je moet een rol aannemen om elke film, elk karakter, ook in een verhaal. Ja. Is een duidelijk karakter, duidelijke rol. En die kan meerdere kanten hebben. Mm-hmm. Maar natuurlijk, het is mooier om daarachter te komen. Ja. En niet dat gelijk dat allemaal duidelijk is. Ja. Dus ik wilde wel een bepaalde kant van me laten zien, een bepaalde type spelen. Mm-hmm. En dat is ook mijn podium stem geworden, mm-hmm. zou je kunnen zeggen ook. Maar waar ik wel bewust van ben. Ja. Ja. Ik kan zo de andere kant op gaan als ik wil. Ja. Of wat dan ook. Ja. Maar dat vind ik een mooi uitgangspunt. Ja. Om vanuit daar te praten. Want als ik iets haat in onze leven, mm-hmm. in de wereld, is plaatsen in hokjes. Mm-hmm. En waar als Nederland ergens goed in is, het is een fantastisch land voor alle duidelijkheid. Oké? Okay? Kan alles gebeuren. Je kan alles doen wat je wil. Wordt goed voor je gezorgd. Maar hier hebben we geen discussie over gehad, hè? Of niet? Hebben we geen discussie over? Nee, weet ik niet. Volgens mij niet. Een Nederland misschien wel. Ik weet het niet meer. Maar Nederland kan heel goed mensen in hokjes duwen. Ja. Ik heb het ervaren met mijn moeder. Mijn moeder komt bij Wales. Vrij snel op de speeltuin was eigenlijk ook diegene met een accent. Werd gelijk anders behandeld. Mm. Al die onzin. Dus daar zit wel iets. Daar zit iets voor mij waar ik weet, daar wil ik wat mee doen. Maar in plaats van wat ik ook in het begintijd had een beetje, dat je dan misschien in plaats van direct gaat zeggen van ja, en dit dan, maar het zit zo. Uiteindelijk in als je iets wil zien, wil je nooit een uitleg horen. Je wilt zelf ervaren. Mm-hmm. Ja. Dus hoe kan ik dat losmaken met de kijker of de luisteraar? Mm. Dus dacht ik wel van, als ik een bepaalde type speel of ben, maar gaandeweg, want ik weet, en ik ben opgegroeid met van alles en nog wat, het is niet zozeer allemaal één pot nat of te zeggen van ja, dat is de grootste van de straat, dus zo is hij, wat dan ook. Het is een karakter, die verschillende kanten, mm-hmm. weet je wel. Dus dat is een beetje, denk ik, een beetje wat je bedoelt. En als vanuit die stem wilde ik, dan praat je op, dan ben je iemand die praat over ballet, wat je niet verwacht. Dan krijg je een andere invalshoek. Oh ja. Want je zei bijvoorbeeld ook van, je was niet zo met school. Was je wel met school? Nou, ik heb wel goede cijfers af en toe gehaald, maar ook slechte cijfers. Dus ik was heel stil en verlegen in school. Ik was niet degene die spijbelde, om eerlijk te zijn. Maar dat was echt omdat ik dacht, daar ga ik mijn ouders niet aan doen. Ja, ja, middelbare school. Ja. Misschien een enkele uur daar, hier en daar. Enkele, maar niet echt zo fanatiek. Ik dacht echt aan mijn ouders dan. Ja, dus je was eigenlijk best wel voorbeeldig bijna eigenlijk. Nee, ik denk niet voorbeeldig, want ik was absoluut niet de lieveling of zo. Ik was gewoon die guy die niet zoveel zei en af en toe een oké cijfer hield, maar af en toe een slechte cijfer. Ik was meer stil, zeg maar. Ja, ja. Wel, je had geen last van mij in de klas, nee. Heb je het afgemaakt? Op enkele momenten. Maar HAVO wel, die heb ik uiteindelijk, ik was twee keer gezakt. En toen heb ik, want toen had je de overgang van de nieuwe stijl, weet je wel. Ja. Maar ik was nog oude stijl. Hoe heette dat ook alweer? Tweede fase.
Ja? Schoolvorming of zo? Kinder. Ja, tweede fase heet dat. Ah, fuck it. Let's skip it. Ja, het heeft wel een bepaalde naam. Ja. Maar ik weet niet hoe... Twan? Maar... Maar toen moest ik nog iets anders opzoeken, Twan. Ik had toen straks gevraagd wat content. Oh, dat is ook bij schilderij. Ja, never mind. Maar toen moest ik kon ik certificaten halen. Dus dat was heel fijn. Want ik heb twee keer gezakt dus dan, als een shoppie, wat echt niet meer tof was. Mm. Wat ook zo was daarmee, was op een gegeven moment had je dan vakantie. En daarna had je vaak tentamens, toch? Dus ja. Ze hebben de vakantie om te leren eigenlijk. Ja, ik heb dat nooit gehaald, dat punt. Tot waar ben je gekomen? 4 VWO. Oké. Okay. Ja. Maar dan had je wel vakanties toch gehad en tentamens? En zo toetsen of zo? Ja, precies, ja. Ja, dat was, ja. Maar dat, voor mij was tentamens was in je examenperiode. Oh. Of zo. Maar inderdaad, ja, repetities. Oh, zo, ja. Ja, nou, in ieder geval dat je ook vakanties had en daarna was gelijk repetities. Ja, dat was dus je vakanties moest je leren dan. Ja, precies. Ja, de herkansing of zo. Echt de ja. domste shit ooit. Ja, ja, ja. Dus wat er altijd gebeurde bij ons, was dat je voor de vakantie, zoals iedereen het heeft, gaat die hebben van, ja, ik moet fucking leren, ga ik om echt die fucking toetsen halen, joh, dat is niet meer leuk. Ja. En allemaal, ook de baddest guy heeft er zo over, ja, weet je. Ja. Misschien niet, want die had een beetje stil, toch? En, dus ja, zeker, man. Terug van vakantie, heb je echt geleerd, nee, haha, kijk om lachen. Ja. En heb je, weet je wel, ja, toch? Ja. Dus elke keer had je dat, soort, ja, je weet, je kon rekenen op een steun als je elkaar weer zag op school van, ja, jij hebt ook niet geleerd, nee, tijdens vakantie. Nee, lachen, weet je wel. De hele tijd de struggle met jezelf tijdens dat vakantie. Maar op een gegeven moment was het zo, ja. Vakantie geweest. Ik kom weer, weet je, de vakantie is afgelopen. En dit is ongeveer dan de tweede keer dat ik mijn HAVO-examen ging doen. Ik zeg, zo. Niet geleerd of wel? Ik zeg, wij hebben wel geleerd, Patrick. Dit keer wel. Ja, ja. Dus op een gegeven moment was dat aan de hand. Okay. Zijn we er wel? Weet je wat ik aan? Teringzooi. En die gingen dan, ja, die hebben, ja, ik ga niet weer zakken. En ik, type zooi. Fuck, moest je even. Toen moest ik wel. Aan de bak. En uiteindelijk dus mijn certificaten gehad. Oh, ja. En toen ging ik media en entertainment management doen, maar daar heb ik mee gestopt. En dat heb ik gedaan, dat heb ik afgemaakt. Echt waar? Ja. Hoezo mag jij dat doen dan, zonder je fucking diploma dingen? Ja, ik ben... Want je moest, je moest gekozen worden, toch? Hoe zeg je dat? Ja, ik ben ik ben van 4 VWO 2 keer blijven zitten. Ja. Tweede jaar echt desastreus. En toen ben ik naar een verkorte mbo-opleiding gegaan, omdat ik van VWO weet ik veel. Ik mocht een 2-jarige mbo-opleiding doen. Oh ja. Dus die kon ik er nog net uitslepen met mijn beste gedrag. Mm-hmm. Ook niet heel positief. Als in, dat was het punt. Ik kwam op het punt dat mijn vader niet meer naar ouderavonden wilde en zo. Omdat hij het gewoon niet aankon. Shit aanhoren? Ja. Yeah. Hij vond het gewoon te heftig. Dus, Hij heeft iemand gepijpt. Ja. Op een gegeven moment is het oké. Okay. Dat is steeds erger. Hij blijft, sorry. Hij stond hier net een kwartier te kijken naar een schilderij en toen begon hij te janken. Oh, ik was eens gek zo. Heel zweverig, die jongen. En toen heb ik een mbo afgemaakt, dus mocht ik naar hbo. Klaar. Oké, okay. En toen heb je alles in de 4 jaar gehaald ook. Nee. Nee? Wat dan? Nee, dat weet ik niet. Nou ja, zo'n ding toch waar je dat zo stoer dan, omdat niet, dan wordt wel gewoon... Ik hoop ervoor, omdat ik dat wel... Ik heb dat mbo afgemaakt met echt veel pijn en moeite. Toen heeft mijn vader tegen mij gezegd van... En ik had ook wat jij had. Van, ik had ook dat gevoel van, ik kan het hen niet aandoen. Ik moet het voor hen doen. Ja. Wat overigens in mijn optiek een van de slechtste motivaties... Ik had het niet meer bij mijn hbo. Dat had ik niet meer. Ik ook niet. Omdat ik het... Op een gegeven moment moet je het voor jezelf kunnen doen. Precies. En dat gebeurt ook dan pas. Dus eigenlijk zou je pas, vind ik... School zou pas serieus moeten worden rond die tijd. Ja. 21, dan begin je te begrijpen wat het concept erachter is. Van, ja, je kan hier gewoon dingen leren, dat is tof. Je weet toch, je kan jezelf verrijken, dat is lauw. Je moet niet al die... Ja, oké, okay, andere discussie. Maar zeg maar, als je HAVO, VWO moet doen of MBO, whatever the fuck je aan het doen bent. Ja. In ieder geval, als het gewoon zwaar voor je is om het te doen. Ja. Als jij fucking je hormonen gieren door je lichaam, je weet toch, je wil alleen maar jonker roken en rap schrijven en al die shit. En dan moet je de meest bepalende periode van je leven in je ontwikkeling, moet je dan doen. Het is veel te heftig. Je moet gewoon 21 zijn, vind ik. Dan pas moet het allemaal komen. Tot die tijd moet je gewoon op één lang kinderdagverblijf. Referentie, moet je gewoon eigenlijk zitten tot die leeftijd. Ik vroeg me wel af, je zegt, ik was eigenlijk best wel een ingetogen en verlegen jongen. Ja. Is dat voor je gevoel, ben je dat nog steeds of is dat voor je gevoel wel heel veranderd? Of ben jij misschien voor jezelf, als je niet zeg maar in je rol bent, ben je nog steeds zo? Of heb je wel het idee dat je veranderd bent? Nou, ik vind sowieso, dat heeft even geduurd om, voor iedereen denk ik misschien, om vertrouwen te krijgen in wie je bent en dat te kunnen zijn. Ja, ja. Toen de tijd had ik niet echt dat vertrouwen. En
misschien had ik toen ook, of tenminste, ik had wel identiteitsproblemen met mezelf. Mm-hmm. Ja, niet, ja. Dat is niet de oppervlakte. Ik dacht niet even van, wie ben ik? Dat was wel, weet je wel. Ja, ja, precies. Dus in je binnenin dacht je dat wel. Ja. Ja. En op ja, een gegeven moment ging ik het ook analyseren van mezelf. Wanneer zijn er momenten dat ik mijn mond hou en waarom hou ik mijn mond? Ja, ja. Terwijl nou, achteraf denk je, ik had dan dit en dat kunnen zeggen. Ja, ja. Dat heb je met al die mensen die in zichzelf lullen op straat trouwens. Precies. Ja. Dit is allemaal onverwerkte shit. Ja. Hardop aan het uitspreken. Ja. Mm-hmm. En schil niet veel of ik daar tussen... Ik doe dit sowieso. Ik doe dit sowieso. Ik doe dit in mijn huis. Praat ik de hele tijd in mezelf. Zeg ik wel, oké, ik ben nu dit aan het doen. En ik ga nu ik doe dat gewoon. Het is ook wel goed. Ja, precies. Meer mensen zouden dat af en toe ook je naaste dingen. Af en toe kan je schrikken, weet je wel. Maar op een gegeven moment kreeg je daar meer soort vrede mee. Misschien hoe je zelf was. En dacht je, kan ik het als mijn kracht gebruiken, maybe. Ja. Maar ik merkte ook, het kost me ook energie. Ja, ja, en dan ja. komt het op neer, oké, okay, ja, ja. Het kost me ook aardig energie om te incasseren wanneer ik ergens ben en niet zoveel zeg. Ja, ja, wat ja. bedoel? Maar je ziet je wel een soort van in die, nou ja, ik weet het niet slachtofferrol, maar als een soort, waarom incasseer je al die shit? Waarom ben je daar en neem het tot waar je eigenlijk daar niet wil zijn? Dus ik vond het ook altijd heel krachtig als gasten gewoon, nou, ik ga naar huis. Ik ga maar geen huis. Ja, ja. Dus toch, we zijn al hangen hier. Weet je wel, voor zichzelf te kiezen. Doe het even voor dat ik voor mezelf ging kiezen, zeg maar. Waar dit mee begonnen is dat ik het opvallend vond dat je dus inderdaad jezelf zo wil mij nog maar een beetje whisky. Afschilderen als een als een beetje als een dat is een mooi geluid. Beetje als een hooligan of zo. Zeg nog een keer wat dan? Als een beetje als een hooligan, als een soort kickboxende hooligan. Ik heb ik hoor nu alleen hooligan. Wat zei je daarvoor? Zo is wel een goed glas. Daarvoor zeg ik hooligan. Je zag mij eens hooligan. Nee. Zo, ik had het gevoel dat je dat een beetje... Dat is een, ik bedoel, je show heet Dekking Hoog. Ik ben opgegroeid met hooligans. Ja, precies. En er wordt best wel veel nadruk op gelegd. Niet per se op hooligans, maar op die soort... qua jongens... qua jongens imago. Maar nu ga je aan deze tafel zitten. Ik heb hier nu... mijn eerste meditatieve ervaring. Yoga. Surfcultuur. Onzin, ja. Toch? Ik had je daar, hè? Fucking schilderijen, op eens. Ik verzin ze ook. Ze bestaan ook echt allemaal. Heeft hij al een Google gezet? Ik had je daar gewoon. Straks staan wij buiten. Gaan we eens maar dit fucking hoer aan neuken de hele dag. Ah, die hoort je, fijn zijn ze. Hooligan. Hoeveel WhatsApp-groepen zit jij? Ik zit in 3. Drie, maar ik vond het wel interessant. Dat onderwerp we nu even hebben is fucking interessant. Nee, okay, ja, maar je had ook wel een beetje al gezegd van je dat je een soort van die, misschien niet die, maar gewoon een rol af en toe aanbrengt om mensen misschien op een verkeerde been te zetten. Oké, ik mag ik ook wat zeggen? Nou, niet verkeerde been, je wil een karakter ontwikkelen. Ja, ja. Maar kijk, dit is ook het ding. En dit is dus waar, nu zijn Kees en ik de film aan het kijken die Patrick Laurij heet. En nu gaan wij zeggen, wij zijn die guy. Ja, nu ga ik dat in ieder geval zeggen. Ja. Want namelijk, ik weet dat Kees nu al meerdere momenten heeft gedacht van ja, bro. Over jou? Nee, hij heeft gedacht, ja bro, ik weet toch precies wat jij hebt doorgemaakt, want ik heb dat toch ook doorgemaakt. Ja. En ik denk maar ook de hele tijd. Ja, van, ik dacht ja, even bro. Dat je bedoelde dat ik zou denken van, ah bro, wat een onzin. Maar inderdaad, ik vind het juist super relatable. Ik ben nu jou. En ik heb je hebt het over dat uiten van jezelf, zeg maar, dat alles, gedeelte? Of, al die dingen, maar ook inderdaad gewoon... Je zat naast mij in een schil in een museum. Nee, maar je refereert gewoon al jouw ervaringen, die spiegel ik dan met mijn ervaringen. Zoals inderdaad ook de ups en downs en ook de momenten dat ik dacht van, ik weet het helemaal niet meer. En ook het moment dat ik dacht van... Oké, ik snap het hele universum. Ja. Dus, ik ben de man. Ja, dus dat zijn hele herkenbare... Ik ben die hele fucking guy. Ja, dat zijn super herkenbare dingen allemaal. Ja. Dus dan is de vraag, want we hebben het over school. Hoe komt het nou dat elke keer... Waarom moet dan een openbaring zijn? Waarom is het niet zo dat je al bijvoorbeeld al daarmee... snap ik bedoel? Waarom moet je dingen ondergaan om daar te komen? En sommige komen daar niet. Voor alle duidelijkheid. En daar vind ik ook dat ik daarvoor strijd. Ja, ik weet het. Niet dat wat ik heb geluk vind. Ik weet het. Ja, nou, wat dan? Vertel. Kut, hè? Wat? Nee, helemaal niet kut. Ik heb het helemaal niet meer. Maar eigenlijk was het een retorische vraag ook, hè? Ik wil er gewoon opbouwen. Het was een goede speech ik aan het fucking bouwen was hier ook. Waarom hebben we dit? Ik weet dat. Meester. Maar ook, we hebben ook over school ook. Ik kom ook de school. Ja, maar nee. Hoe kut was school? Wij hebben ook 5 jaar bij elkaar in huis gewoond, hè? En wij zijn in die 5 jaar... In die 5 jaar zijn we allebei lange periodes slecht gegaan. En ook onlangs nog... Hoe groot was dat huis? Klein. Of nou ja... Groot genoeg voor 2 guys. Gewoon 2 kamers en een huiskamer.
Dat niet was super groot. Dus, op een gegeven moment begonnen we te pissen in bad. Ja. Dus de badkamer ook niet meer echt. Maar ja, als met samenwonen, en dan ga je ook natuurlijk op elkaars lip zitten. En, ja, ja, man. Niet letterlijk, hè? Oh. Zo niet? Ja. Zo, dat vond je het gewoon heel lekker. Kijk naar mij. Dus. Nee, moet je niet die kant op. Gaan. Nee, dat wordt echt gek. Vincent, mag geen whisky mee. 3 WhatsApp groepen. Even denken. Nee, jouw fucking reden. Ja. Omdat je stoer, nee, okay, dat moet je zeggen. Nee, ja. Nee, dus ik ben. Oh ja, nee, de reden waarom. Ja, omdat dat weten we toch? Ik bedoel, kijk. Er zijn nu hopelijk is er iemand die nu wellicht met dit gesprek meeluistert. De vader van iemand die werkelijk naar dit gesprek aan het luisteren is. Maar die hoort het zo zijdelings in de achtergrond. En die man die is... Niemand kijkt dit nu. Die man is 67, weet ik. Die man is 67. Ja, die zit hier net te luisteren. En die denkt, ja, maar jullie zijn toch gewoon... Jullie zijn 34, 36, 37, weet ik niet. Jullie zijn toch allemaal nog gewoon aan het nadenken over shit. Dat duurt allemaal nog even. Ik ben 67. Mm. Ik ben gewoon cool. Ik ben fucked up over deze shit. Ik ben cool over deze shit. Dat is wie ik ben. En nu ga ik gewoon langzamer, zeker, een beetje steeds kalmer worden met die shit. Geloof... op een gegeven moment, pap, is het over. En dat is cool. Sommige mensen zijn ook cool. Eén moment nog. Ja, maar ik geloof dat. Dus, ja, nou, dat sorry. Dit is wat ik denk dat belangrijk is. Dat weet ik niet voor een feit, maar daar ga ik even vanuit. Is dat als je... Andere man van mij zei een poosje geleden. Waarom worden we boos? Waarom word ik boos? Hij was vaak boos. Hij zei, waarom word ik boos? Zeg, ja, je wordt boos zodat je weet waar je boos over wordt. Zodat je ook weet waar je iets aan kunt doen om niet meer boos te zijn. Begrijp je? Ja, dus je gaat nadenken over de reden. Exactly. Ja. Ja. Maar dat is niet zo. Nou, ik geloof wel in... Dat doe je toch? Dat is niet zo. Geen eigen argument zeg, maar gewoon, nee, dat is niet zo. Nee, het is gewoon onzin. Nee, ik wou zeggen, ik kan me dat wel voorstellen. Ik merk wel dat hoe ouder ik word, hoe rustiger ik word. Dus jij moet niet zo uit, Kees. Nee, maar ja, we zijn allemaal in maar over 37 bent al. Maar over 30 jaar, dan kan ik me dit helemaal voorstellen. Ik bedoel, ik voel me nu beter dan toen ik fucking 21 was of zo. Toen was ik echt helemaal in de war. Waar ik voor pleit, is dat mijn favoriete documentaire is wie is Edward Hopper? Het uitzicht. Nee, is Alphabet. Oké. Okay. En Alphabet gaat over dat het schoolsysteem systematisch de creativiteit doodt. Mm-hmm. Oh ja. En die quote komt weer van Ken Burns. Sir Ken Burns, die TED Talks daarover heeft, over het onderwijs. Oké. Okay. En, en ze gaan naar China toe, waar het crazy is. Oké, okay, nog vervelender, ja, bedoel je? En de druk daar. Nog geestdodender ook. En ongelooflijk veel zelfmoorden. Ja, precies. Die kennen de druk niet aan. Precies. Ik hang mezelf maar. Allemaal de tyfus. Netten in de gebouwen, zodat ze niet op de grond pleuren, toch? Ongelooflijk. Heel heftig. Ongelooflijk. Ja. Wil je smoken? Ga je dat hier doen dan? Ja, ja. Laten we gewoon even een sigaretje roken. Kakken. Nee, ik rook niet. Maar ga jullie maar. Wil je een jonkertje roken? Ja, nee, dan gaan we niet nu live. Nee, maar ik kan vond je fucking weird worden. Vond je het vervelend om een sigaretje roken? Nee, zolang een raam open is. Heb je er last van? Oh, dat heb je wel een beetje last van. Nee, we doen het niet. Nee, laten we kijken of ik er last van heb. Als ik last van heb, zeg ik het. Ja, dan gooien we het gewoon weg. Laatste. Verdomme. Nee, moet ik nou mijn eigen sigaretten gaan zoeken? Nou, als jullie graag willen roken, maar allebei de ouders roken, helaas. Maar ze hebben nu wel een rookruimte. Ah. Hey, jouw moeder is van Wales. Ja. Je vader Welsh. Is geboren in Suriname. Klopt. Dat is wel gek. Maar hoezo? Dat is wel gek. Nou, ik denk, dat kan toch ik niet? Ik denk dat als je moet gaan zoeken... als je moet gaan zoeken naar een andere... Is Jeroen Pauw. Naar een andere Nederlandse jongen... die ja. Wiens moeder uit Wales komt. Dat is niet vaak voorkomend. Nee, ik denk dat je de enige bent. Dat is een gok. Wilde gok. Ik weet niet of je het wel eens gecheckt hebt. Nee, dat is sowieso niet zo. Nee, ik heb niet gecheckt. Shit. Mag ik even plassen? Jazeker. En dan kunnen we daarna nog even hebben over het alfabet. Ja, een flesje. Ja. Ja, zeker kunnen we het daarover hebben, natuurlijk. Ja, we moeten dat sigaretje even delen, vriend, want die van mij zijn op. Sowieso waardeloos, natuurlijk. Waardeloos. Wat ik probeer te ontdekken, natuurlijk. Nou. Is. Kijk. Ja, weet ik, misschien moet ik niet hardop zeggen. Misschien moet ik het niet hard op zeggen. Jawel, zeg het. Oké, vertel even, wat heeft hij nu allemaal verteld waar je jezelf in kan vinden? Laten we het daar over hebben. Nou ja, ik bedoel... Nou, het is al een paar keer voorbij gekomen als maker en als, weet ik veel, als artiest of whatever, als creatief persoon. Ik bedoel, al deze soort van
hele goede gevoelens en teleurstellingen en epifanies. Ik bedoel, en inderdaad, weet ik veel, depressie. Ja, dat is dat. Ik denk dat in of het nou in een heftigere vorm is of in een minder heftige vorm, dit maakt elke kunstenaar mee. En misschien is het zelfs zo dat als hij dat niet meemaakt, dat hij that he ain't shit. Ja. Zo van, dit is nodig voor je ontwikkeling. Ja. En dan inderdaad om jezelf te vinden. Ja. En ja, ik denk dat als je ervoor openstelt, dat het voor iedereen... de beste ervaring van je leven. Ja, en relatable is. Zo ja. van, inderdaad, het is jammer dat de mensheid... En daarom vond ik het ook interessant waar we toe gingen. Het is jammer dat het schoolsysteem dat helemaal geen aandacht gegeven. Het gaat alleen maar om die informatie doen en een baan nemen. Maar ik bedoel, gewoon de ontwikkeling van je... Van je zijn als mens en je ziel is gewoon natuurlijk eigenlijk de meest intense, maar ook misschien de leukste ride van je leven, weet je wel? En ik vind dat wel interessant. Het is jammer dat eigenlijk een soort van de maatschappij geen ruimte biedt voor jou om even lekker gewoon een jaartje depressief te zijn. Het wordt heel snel afgedaan, ja. Zo van, hey, dat is wrong. En oh ja, we'll fix you. Ja, precies. Ja, de term toch, we repareren je wel of je helpen je wel. En dat is heel vaak gewoon misschien wel werkt het wel af en rechts. Maar ja, ik vind dat altijd een hele interessante... En inderdaad, ik bedoel, als maker en als schrijver... heb ik het ook allemaal gevoeld en heel erg van gebaald op bepaalde momenten. Nou ja, dat is dus, dat ben ik serieus. Dat is voor mij wel een soort de fascinatie een beetje. Want je hoort dat gewoon veel, weet je. Mm. En als ik dus om me heen kijk, van wij werken dus met heel veel rappers. En die hebben het ook. Hebben ze? Ja, neerslachtigheid. Maar ook dus de extreme, weet je. Extreme buien van euforie. Ja. Maar daartegenover gewoon... Dat kan echt de dag daarna gewoon echt de diepste dal... waar iemand ooit in heeft gezeten. Mm-hmm. Je hoort niks meer van die hele guy niet. Is gewoon weg. Alles is kut. Maar dezelfde avond nog... beste moment van zijn leven. En je hoort het ook. Dus dan laat hij het ook weten. Ja. Bro, beste moment van mijn leven. Je bent alles voor mij. Ja. Je weet toch wat jij voor mij gedaan hebt. Bro, blablabla. Volgende dag... Hey, fuck jou en die hele shit. En wat ik dus... er zijn gewoon bepaalde, in mijn optiek, zeker met artiesten... Mag nog wat water, Kees? Met artiesten zijn er gewoon bepaalde... laat ik zeggen, fascinaties van de artiest zelf. Ja. En dat is dus bijvoorbeeld met kunst, muziek, weet je? En eigenlijk hoe complexer de materie... Mm-hmm. En hoe groter de fascinatie met complexe materie, mm-hmm. hoe vaker ik het gevoel heb, hoe vaker voor mijn gevoel, diegene slachtoffer is van, laat ik zeggen, dat soort symptomen. Dus als je opent deuren, je opent bepaalde deuren. Ja. En je wil daar iets vinden, maar je weet niet wat er allemaal uit gaat komen, nee. Dus je opent gewoon bepaalde deuren. Maar zie jij het nu ook zo? Dat jij dus die burn-out die je hebt gehad, dat echt een noodzakelijk kwaad was. Zo van, dat is cool. Het kon niet meer zo ver zoals ik ging, nee. Met de mate van obsessie in hoe ik mezelf wilde ontwikkelen op het podium. Ik leefde eigenlijk... het was meer zo dat ik... in die tijd ging ik gewoon goed op het podium. Mm-hmm. Maar zodra ik het podium afliep, was ik echt letterlijk zodra ik het podium afliep eigenlijk. Ja. Een sap afdeed dat ik niet gelukkig was. Ja. En niet prettig voelde. Ik wilde iets. Uiteindelijk kan je het ook gewoon verklaren puur op gewoon wat er dan gebeurt. Endorfine bouwt op, dat moet dalen, weet je wel. Maar dan nog. Op een gegeven moment realiseer ik dat me ook. En dan dacht ik, weet je wat, ik ga niet drinken na een optreden. Hmm. Bijvoorbeeld. Mm-hmm. Want dan ga je iets wegstoppen. Ja. En we drinken nu whisky. Ik ben niet per se een grote drinker. Nooit gewoon. Ja. Nou, niet omdat ik jarenlang heb gekickboxd. Want er zijn genoeg boxers die nu gewoon allemaal de fles ook nog pakken. Dat is niet de reden. Maar wel dat je dan wel... Het hoort er niet bij. Nee, maar je gaat wel makkelijk naar alcohol toe als je niet echt lekker voelt, toch? Ja, algemeen. Zeker. Ja. En op een gegeven moment dacht ik van, dat helpt ook niet. Want de volgende dag voel je nog kutter. Laat me gewoon een theetje nemen elke keer na het optreden. Dat deed ik heel lang. Maar ook dat... even kijken, want ik dwaal nu een beetje af.
Nee, de focus was heel erg op je beroep. Je was geobsedeerd met het goed uitvoeren van je beroep. En je was alleen maar gelukkig op het podium. Ja, en ik helemaal de hele tijd over analyseren waarom, wat is dat dan? Mm-hmm. Zeg maar. Oké, dat herkennen wij ook allebei. Ja. En wat was je conclusie toen? Toen had ik geen echte conclusie. Ik dacht gewoon, ja, ik ben ook niet... Ik had geen vaste relatie toen. Ik heb lang geen vaste relatie gehad. Mm-hmm. Ik zit nu in een vaste relatie sinds 10 jaar. Lekker bezig. 10 jaar... Je bent nu 10 jaar met hetzelfde chick? Nee, juist niet. Oké. Je bent sinds 10 jaar... We hebben nu een half jaar samen. Oh, okay, vanaf 1 oktober hebben we een half jaar samen. I don't get it. Wat? We hebben een half jaar samen. Ja. Oké. Okay. En daarvoor had ik dus 10 jaar lang geen relatie gehad. Oh ja. Dus wat ik wilde zeggen, dus vanaf het podium denk ik, ja, mijn liefdesleven is, weet je wel, ja. ik zit allemaal niemand, in die losse pussy geen de hele stabiliteit. Geen stabiliteit. Ja. Ook alles ging voor ontwikkelen op het podium. Dat je dan... Alles offer je dat, op. Dat is het allerbelangrijkste de hele tijd. En dat heb ik geleerd uiteindelijk. Ik moest wel doorgaan, maar dat is niet het allerbelangrijkste, man. Nee. Wist het niet. Maar hoe? Hoe dan? Ja, precies. Hoe vind je dan nu? Want nu ben je, tenminste... corrigeer me als ik het mis heb, maar nu ben je aan het pieken. Of nu, in ieder geval, je bent nu op een punt waar je nog niet eerder bent geweest in je carrière. Ja, alleen nu voelt het, ik had piekmomenten gehad, dat heb ik na een optreden of zo, weet je wel. Het is lastig om, en je hoort, oké, dat is binnen een dag uitverkocht, dat zijn pieken. Nu heb ik geen idee waar ik nu sta, eigenlijk. Ik weet dat veel mensen de show hebben gezien wel, of tenminste, er wordt over gesproken, maar... Maar goed, wat... Nou ja, dus nu... kan ik me voorstellen dat als jij... Want jij bent analytisch. Ja. Weet je, want je analyseert ook andermans kunst en andermans ambacht. Zeker. Dus dat doe je bij jezelf ook. Dat stop je niet zomaar. Het is niet dat je nu gewoon ineens die schakel uit opzet van nou, dat doe ik niet meer. Nee. En dat moet ook, want je moet werken aan je craft. In deze fysieke wereld wordt er van je verwacht. Klopt. De wereld waar je in scheidt. Ja. In de wereld waarin je scheidt, wordt er van je verwacht. En mag je verwachten van jezelf... Moet je verwachten van jezelf dat je ontwikkelt. Ja. Maar je weet ook, oké, maar ik ben al eerder ten prooi gevallen aan die ambitie. Klopt. Dus hoe bewaak je nu jouw sanity, if you will, in deze piek? Ja, ik heb andere overtuigingen of het zijn niet eens meer overtuigingen. Ik was heel erg vast in mijn overtuigingen. Ik kon dat niet loslaten. En ik kon het ook analyseren. Ik denk, waarom heb ik nu zo... waarom ben ik nu zo perfectionistisch? En ik kon niet anders zijn dan dat. Dus dan moet je omgaan met jezelf. En ik, ja, je hebt niet de tools om te veranderen. Dus het moest voor mij... En ik heb op een gegeven moment... En ik heb heel veel notitieblokjes, zoals we allemaal hebben. Sommige waar je niet meer in terugkijkt. Ging ik alles opschrijven. Alles wat ik voelde aan het al. Maar ook heel veel dingen die waar je niks aan hebt. Ja, maar over je shows of gewoon... Nee, over alles en nog wat. Van alles en nog. Op een gegeven moment ging ik hem op de muren schrijven. Wow. Op mijn muur. En ik heb eentje had ik aan very, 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 very... En heel lang very, very scared. En die was over heel mijn muur. En dan aan het eind... but also brave. Wow. Een of andere reden. In één keer had je dat geschreven? Ja. Met een stift. Wow. En als mijn huisbaat meeluistert, ik heb het fucking overheen geverfd. Ik heb het gewit weer. En het rare, tenminste, ik vond het niet raar. Ik vind het ook niet raar. Ik vind het ook niet raar. Nee. Nee. Zo, alleen maar... het is niet een fijne leven als je één plek hebt, niet een werkplek. En dat is, maar waar ik heen wil gaan, op een gegeven moment schreef ik ook op, ik ben bang voor rock bottom. Ik wist dat ik die kant op ging. Mm. Het kon niet anders. Als je echt gewoon even kon, ik had wel een analytisch vermogen ook inderdaad, om even een afstand van, ja, hoe ik nu doorga, dit gaat niet goed. Mm-hmm. En toen is het, zeg maar, off-road gegaan. Hoe ik nu denk, is proberen anders te denken. En dat alleen zo, die term al, dus niet beter of slecht of wat dan ook, anders. Mm-hmm. En dat is heel fijn voor mij. Dus wanneer ik... Hoe praktiseer je dat dan? Op een gegeven moment ging ik naar een psychiater. Die heb ik maar een paar keer gezien. Op een gegeven moment ging ik over naar, want hij gaat over de medicatie. Ik heb nog antidepressiva, maar ik ben nu afgebouwd van... Het was 40 was nodig, want mensen weten dat is gewoon veel. Citalopram. Nu ben ik afgebouwd naar 10, dus nu gaan we naar 0 uiteindelijk. En 10 is dus ik zit nu op de minimum van citalopram. Zit ik nu sinds een week trouwens. Heb je een soort gediagnosticeerde... Ja, zware depressie. Echt zware. En zware burn-out, maar voornamelijk zware depressie, ja.
En crazy. Nee. Ja, en murderous. Ja, precies. Psychopath. Ja. Dat is ook zo. Ja. Dat als de mensen die er mee luisteren en nu het allemaal hebben, ga niks googlen, man. Niks googlen. Nee. Want je wil weten wat er met je aan de hand is. Ja. Doe dat niet. Ga niet googlen. Wat dat dan gaat in ieder geval. Weet je, het is logisch als je ergens pijn hebt of zo, ga je even googlen, toch? Maar niet je psyche, man. De meest gekke dingen altijd. Dit geldt voor elke aandoening trouwens. Als je het gaat googlen, komt er meteen de meest extreme shit. Kom je uit. Ja, jeuk van ballen. Ja, man. Don't do it. Werd je niet heel non-creatief vlak van die medicijnen? Ja. Nee. Het vlakte me enigszins wel af. Maar ik kon wel nog daardoor functioneren. Op een gegeven moment Theo Maassen. Die is op een gegeven moment naar de try-outs gekomen kijken toen ik weer begon te spelen. Die uitte dat wel. Volgens mij heb ik wel het gevoel dat je een beetje af weg. Maar het is heel raar om dat zelf. Dat weet je voor jezelf niet. Want je op een gegeven moment neem je het ook voor het eerst. Je weet niet hoe je het doet. Ja. En daar begon ik ook over na te denken. Ja, dat wil je ook niet hebben. Ja. Maar ik wil nu ook gelijk stoppen met de medicatie, want het helpt me nu. Ja. Dus verslok je een beetje droog, man. Ja, ik kan me ook wel voorstellen zo van, je had het over inderdaad gewoon, het is heel perfectionistisch zijn, een soort doodgefocust zijn op iets doen. Ik kan me inderdaad wel voorstellen, het klinkt onlogisch, maar aan de andere kant is dat juist ook weer wel logisch, dat als je dus dat loslaat, en soort van loslaat dat alles afhangt van dat ene doel en dat ene ding wat je moet doen, als je dat ding wat eigenlijk op de eerste plaats, misschien niet op de eerste plaats zet, dan krijg je ook gaat de druk er misschien, of in ieder geval dat zit ik me nu dus bedenken, vind ik het wel aannemelijk dat de druk dan daar dus minder op wordt, waardoor je dus eigenlijk er beter in wordt, snap je? Eigenlijk wel, ja. Dus dat is. Maar weet je wat het rare hieraan is? Nou, die druk heb je wel nodig in een beginfase. Ja. Anders kom je er niet voor wat jullie doen, of tenminste wat rappers doen. Wel. En schrijvers ook. Precies. Als je goed wil worden. Die fire. Je moet crazy zijn in het begin. Ja, man. En er helemaal voor gaan. Dat ken je niet anders. Ja, daarom. Alleen uiteindelijk komt het neer op wat zoals Woody Allen, hoe hij werkt, is opstaan. Uiteindelijk, ook al werkt hij crazy met een typemachine en hij plakt alles aan. Want hij werkt nog altijd met een typemachine, Woody Allen. Ja, en hij heeft ook heel weinig geld verdiend over. Hij heeft geen geld. Hij is van de weinige joden die geen geld hebben. Maar hij staat wel op met een bepaalde tijd, weet je wel, en een ritme uiteindelijk. Precies. Een normaal ritme. Klopt, maar ik had het wel nodig gehad om doorheen te gaan en dat je dan kut bent en niemand lacht. Maar nog een keer überhaupt nog op podium willen staan terwijl niemand had gelacht. Dus dat moet je dan wel die termination hebben. Ja. En uiteindelijk... voor mij in ieder geval hoor, trouwens denk ik eerlijk gezegd nu. Ja, ik denk beide dus. Misschien moet iedereen, als je dat wil leren of dat wil ervaren, misschien is dat inderdaad ook wel mandatory dat echt moet. Want inderdaad, als je niet dat weet, als je niet leert om daar dan uiteindelijk een balans in te vinden. Ja. Ja, weet je. Dus ik heb altijd vragen gezien. Nee, ik heb altijd voor me, ik zie altijd zo'n sticker voor me. Een sticker die geplakt is. Moet je eerst losmaken. Dat is een soort heel fel... Lastig om los te maken. Felle handeling, ja. Want je moet het tik-tik-tik. Je moet op dat. In dit verhaal is een sticker zit heel vast. Voor alle duidelijkheid. Ja? Sommige stickers zijn best wel losjes af. Ja, sommige stickers. Je hebt van die stickers. Ligt aan een sticker. Wat voor sticker heb je nou ook? Ligt aan de lijm. Mijn vader een stickertje. Ja, hij zit heel los. je gaat weer naar je andere sponsor, hè? Dit verhaal is meer dan gemaakt. Ik koop stickers van Obam. De beste sticker op de markt. Lekker los. Je hebt van die stickers, die moet je zo piep, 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 piep. Dan moet je eerst zo pielen, weet je wel. Ja. Waarom wil je stickers losmaken, man? Nee, oké, je hebt gewoon een sticker. Je hebt gewoon een nieuw huis gekocht. Staat gewoon sticker. Vorige eigenaar heeft zijn stickers niet weggehaald van een kast. Ja. Teringmeijer. Stickers. Sticker remover, baby. Ja, nee, oké. Sorry, leg je metaforisch, hè? Dat is niet echt sticker. Je bent gewoon aan lospeuteren. Ja. En dat moet heel fel, met een hele soort tik-tik-tik. Je moet dat lipje vinden, maar als je dat helemaal hebt, dan moet je hem heel langzaam eraf trekken. Want anders blijft die shit hangen. Ja. Dit is waar het net over... We hadden net over pick-up lines met wijven. Dit is ook fucking pick-up line, jongen. Ja. Ik zat helemaal in. Schoon, ik krijg kippenvel. Ik ben ook een beetje gelder van geworden. Ja, dat is voor mij. Ik ben een sticker. Stickers. Een sticker. Ik ben een soort van sticker die je nou zo moet losmaken, man. Maar sticker. Kan nog maar een drankje in hoeven zitten. Oké, dus wat ik had... is dat toen wij samen in huis worden, was hele best wel hectisch ook. Ik stel me altijd voor dat... We waren sowieso echt fucking crazy. We waren helemaal crazy. We hadden hele rare... Hoe oud waren jullie toen?
ja, denk 34. Oh, nee, dat is 10 jaar geleden. Ja, 10 jaar. Ik denk dus onze... Nee, veel langer geleden. 23 tot ons... 23 tot... 26, 28, 27. Oh, zoiets. Fuck. Ja. We waren helemaal crazy. Ja. We hadden godcomplexen. Ja. Maar aan de andere kant waren we ook allebei totaal de hele tijd neerslachtig als fuck. Dan was hij weer depressief. Oké, je mag niet depressief gebruiken die term, want dat is iets wat... Nou, je moet langer dan 2 weken, over het algemeen, wordt het in de medische termen, is het depressief. Definitely dan. Ja, weet je? En dan waren er fases, dan was hij kwam zijn kamer niet uit, dan kwam ik fases mijn kamer niet uit. Dan waren we ineens... all over the fucking place. Ja. Dan waren we halve toneelstukken aan het doen in huis. Dan nodigden we 50 mensen uit om sessies te doen. Dan was er half jaar niemand. Dan waren we elke dag Mario Karten van 12 uur. Dit is nog steeds ongeveer mijn leven. Ja. Trouwens. Maar goed, dat was een soort fase. En in die fase had ik ook een vriendin. En eigenlijk, ik was altijd heel... ik had heel veel ruzie met haar toen altijd. Maar ik had sowieso ruzie met iedereen heel veel. Maar specifiek met de mensen die dichtst om mij heen. Was een strijd met jezelf waarschijnlijk ook. Exactly. Dus die mensen kennen jou. Ja. Dus die spiegelen, die zijn een spiegel voor jou. Ja. En dus je irriteert je mateloos, die mensen. Ja. Want ze confronteren je constant met wie je bent. En daar heb je helemaal geen zin in. Dus je wordt teringpist. Dus ik was fucking pist, schreeuwen. En dan maakten we liedjes en dan gewoon... De ruzies zaten gewoon in de opnames en zo. En dat vond ik ben blij dat ze liedjes zeggen, geen tracks. Ik haat het als mensen tracks zeggen. Dat is een typisch irritant woord. Ja, toch? Liedjes, bro. Ook hebben we het wel gedaan. Ah, maar oké, weet je. Ik vind tracks gewoon oké om te gebruiken, maar... Nee, ik niet helemaal tracks. Oké, dus... en toen op een gegeven moment zei zij tegen mij dus van... je moet echt... je hebt echt hulp nodig. Want het is niet oké, zeg maar. Zo van, oh, serieus? Ja, de mate waarin je... Wie zei dat? Je meisje? Ja. De mate waarin jij de hele tijd gewoon minst of geringste helemaal over de zeik bent, dat slaat gewoon helemaal nergens op. Dat kon om alles zijn, weet je. En toen zei ik tegen haar, gewoon op momenten dat ik wel daarover na kon denken, dan zei ik ook tegen haar van, ja weet je, dat wil ik wel echt graag, maar ik ben gewoon heel bang dat als ik dit oplos, dat ik dan gewoon een soort drang verlies, een soort intrinsieke motivatie om te schrijven, weet je, en om te uiten wat ik allemaal voel. Ja. En als die hele soort supersterke emotie, die woede en frustratie en al die shit, zowel negatief als positief, want ik kon liedjes maken over die frustratie, maar ik kon ook zeggen dat ik God was vanuit die frustratie, omdat ik ook heel goed wist wat ik eigenlijk niet voelde, waardoor ik mezelf heel goed kon ophemelen. Ja. Ja. Dus... Ik zei tegen haar van, daar ben ik bang voor. Je weet toch? Ik zei van, ik ben zo bang dat ik gewoon dat verlies, weet je. Ja. En toen heb ik dat zo ook niet gedaan. Maar met de jaren ben ik wel kalmer geworden. En beter om gaan met die manieren. Ja. En het is waar. Ik ben nu inderdaad de motivatie verloren om op een podium te staan, bijvoorbeeld. Het is wel zo dat uit die periodes, omdat inderdaad de emoties zo heftig zijn, is dat inderdaad de kunst, zal ik maar even noemen, die je maakt, is inderdaad dan ook all over the place. En daardoor vaak interessant voor een heleboel mensen. Tuurlijk. Maar daarom, ik kan me ook helemaal begrijpen dat als je dat dus helemaal dan helemaal in balans krijgt, dat je dan dus ook niet meer de drang hebt om dat te doen. Ja, en dat vraag ik me dus af. Ja. Waarom heb jij die drang? Nog? Kijk, je weet niet eigenlijk helemaal zeker waarom je doet wat je doet, over het algemeen. Je weet het een beetje. Mm-hmm. Want ook tijdens toen ik de depressie had, voor de duidelijkheid, toen dacht ik ook van ja, ik heb ook die drang niet meer. En misschien komt dat ook niet meer terug. Mm-hmm. Dus ik was al in mijn hoofd uit zijn bureaus weer. Mm-hmm. Uiteindelijk. Oh god. Ja, dus dat was nou, maar op een gegeven moment had ik dat volledig voor mezelf geaccepteerd. Ja. Het wordt nu uit zijn bureaus. Ik ga nu het callcenter in. Of whatever. Whatever, ja. Dat wordt maar, en ik zat echt letterlijk te denken, wat zou nou het meest relaxed zijn voor mij? Mm. Als ik gewoon een huisje ergens heb dan. Postlopen. En Ik denk altijd winterschilder. Ik dacht verhuizen. Oh ja, precies. Nou, dat is omdat, precies wat ik zou... met een maatje. Ja, ben je op pad. Ben je samen. Kom je een lullen de hele tijd. Hopelijk is hij een relaxe gast. Beetje showen. Je bent fysiek bezig. Dat heb ik met schilderen. Maar hetzelfde ding. Ja. En vissen.
Ja, alleen vis krijg je vaak geld voor. Dan moet je sportvisser zijn. Okay. Ik weet niet hoe goed jij bent trouwens. Okay. We hebben niet allemaal jouw vistalent. Nee, nee, oké. Okay, we zijn alleen voor jou weggelend. Ja, yeah, I got the wrist, hè. Ja, we hebben die foto's gezien, gozer. Je ging lekker. Ja, so. Do this. En laten we vissen terugbrengen, gek. Ah, oh, man. Laten we een nachtje doen met z'n... Dat is een goede fucking podcast. Een nachtje doen, nachtvissen. Terwijl je een lullen bent, gaat je fucking pieper af. Heb je een carper aan de lijn? Ik heb een oom die probeert me al 2 jaar uit te nodigen om te gaan vissen op zee. And it's gonna be great. And we're gonna get fucking drunk. And it gaat the best time ever zijn. Hé, man, mijn fans buiten. Ja, fans buiten. Ja, dat is top. Daar hou je van. Hey. Daar doe je het voor. Ik zie het aan. Ik zie het aan je. Je glimt helemaal. Dat is een leuke vrouw. Ik ga niet voor je liegen. Ja. Ook aandacht is welkom. Ja, is het nog? Ja, dat is wel, hè? Aandacht wel. Is het nog steeds wel een reden? Een beetje aandacht. Vindt iedereen toch wel fijn? Of is dat... Nee, we zijn nu echt geland bij een heel goed onderwerp. Oké, let's do this. Dus waar ik ook een beetje een soort van... Op geanticipeerd had. Op zat te wachten. Ik heb dit uitgetypt. Ik pak het even bij. Nee, dat ik denk van... De zin zat te denken. Wacht even, ik wil even goed denken over wat ik nu ga zeggen. Omdat het zo'n interessant onderwerp. Oké, laat me gewoon fucking los van alles goed willen formuleren, wat dan ook. Ja. Het is niet waar wat je zegt. Oké, wat heb ik ook weer gezegd? Aandacht. Alles wat je hebt gezegd klopt niet. Dat je niet kon presteren als je weer meer in balans was, toch? Bedoel je dat? Nee. Dat is een angst. Er zijn andere redenen daarvoor. Okay. Motivatie veranderd en waarom je daar staat. Ik denk dat je gelijk hebt. Ik weet dat ik gelijk heb, man. Maar continue. Kijk. Nou, laten we mijn agressie nemen. Mm-hmm. Van duidelijkheid. Mm-hmm. Ja. Ik heb... ik wil niet zeggen problemen met agressie. Agressie is voor mij wel een voornaamste... drijfveer. Ja, of het is veel aan de hand. Mm-hmm. En daarbij bedoel ik, dan merk ik wel nu ik in een andere omgeving ben, sinds ik ben verhuisd naar Amsterdam. Ja. Of in een andere... dan zie ik wel van, oké, niet iedereen heeft dit hoe ik nu doe. Ook niet iedereen in Rotterdam valt duidelijkheid. Dus niet in Amsterdam-Rotterdam denk per se. Niet alles of iedereen agressief is. Ja. Nee, maar dat is ook een change of scenery en dan voelt het sowieso al iets minder direct. Dus je wordt sowieso iets relaxter in een nieuwe omgeving. Ja, en ik zou begrijpen, maar ik maakte me wel druk over bepaalde dingen de hele tijd. Mm-hmm. Mm-hmm. En gewoon agressief. Mm-hmm. Ja. Daar zit dan wel een hele interessante emotie achter die agressie. Dat is een goede drijfsfeer. Je borrelt. Ja. Nou, hier komt het. We net over hadden. Want je hebt het over veranderen. Jij hebt een punt meegemaakt dat je denkt, oké, misschien moet je anders doen en wat dan ook. En ik heb exact dit meegemaakt, gozer. Mm-hmm. In mijn hoofd ook. Mm-hmm. Voor duidelijkheid, toen iemand dat tegen mij zei, wat je net tegen jou werd gezegd van, je hebt nu... Ik zag het als een compliment. Oh, ja. Echt waar. Ik dacht van, het voelde me gevleid van, ik heb inderdaad issues. Ja. Ik ben speciaal. Eindelijk dat iemand me nu... Ja, omdat je ook je romantiseert het. Ja, iedereen die fucking Jimi Hendrix, al die fucking... Beauty, Pride, weet je wel, iedereen die heeft dingen. Ik wilde er nog later over beginnen. Ja. Die man heeft zichzelf in de fik gestoken, ik bedoel. Klopt. Ja. Daar zijn we nog lang niet allemaal. Crack! Nee. Daar ben ik inderdaad niet. We mogen hopen. Ja, sterk. Naar vanavond, gek. Ja. Alle drie gaan we naar de fik. Woe. En dus dat heb ik ook. Dan heb je zo'n waarschijnlijk ben je ook een romanticus vanuit hart. Ja, 100.000%. Vallen duidelijkheid. Ja, man. En de kern van een romanticus, wat een hoop mensen niet weten, is... die richten zich op datgene wat zich ontbreekt. Aan zichzelf? Überhaupt. Dus je richt op wat ontbreekt. Niet wat je hebt, maar wat ontbreekt. Oh ja. Daar is je hebt tragedie nodig om romantisch te zijn. Hmm. Enigszins. Niet zozeer dat werkelijk... Dus hoe noemen we dat? Liedjes spelen voor de meid. Dus, spelen voor de meid, maar die is niet eens thuis of zo. Of een roos geven, komt die aan. Weet je wel? Maar romantiek is niet kaarsjes opsteken. Weet je, dat is die commerciële romantiek. Fijnste, Valentijnsdag. Ja. Aan de andere kant, het is ook geen fijne staat van continu erin te zijn. Om zo te kunnen, want dan kan je niet functioneren. Elke keer richten op wat ontbreekt. Dus ik kom ook op een gegeven moment... ik wil zeggen, er is geen waarheid. Dat is het hele ding. Het is geen alleen absolute... Op een gegeven moment dacht ik... Ik was klaar met alles op een gegeven moment ook. Alleen, nu dacht ik wel van... mijn psychiater zei op een gegeven moment... er is liefde en de rest.
Mm-hmm. Ja. Okay, toen zei ik, wat lul je nou? Nee, maar, nee, maar zo is het wel. Ja, ja, maar ik vraag me nog steeds af hoe je... Ik dwaal een beetje af misschien. Hoe je die agressie inderdaad gebruikt als een soort positieve kracht, kern. Want inderdaad... Oké, hier komen we nou. Okay. Dus Vincent had het over dat misschien raak je het kwijt. Ja. Je raakt het niet kwijt, je moet er anders mee omgaan. Mm-hmm. Exactly. Leer hem dat. Maar en agressie valt uit een ander vaatje of zo? Of dat bedoel je? Nee, het is... Oké, laat me het zo zeggen dan. Want ik heb agressietraining gehad. Ja, ja. Toen ik iemand had geslagen. Ja. En dat is heel lief, want de comedy training kwam ermee. Van, misschien moet je agressie coachen. Ja. En agressie... Want ik praat er nu ook over op het podium. En misschien wordt dat een ding in mijn nieuwe voorstelling. Oké. Het woord agressie komt van het Latijnse woord agredi. Mm-hmm. Oké. Okay. En agredi betekent in het Latijns doorgaan, door willen gaan. Oké. Dus laat even zo doen, ja? Oké. Ja. Ik doe nu even, dit is een lijn. Dit ben jij of ik dan. Mm-hmm. Even, ik neem hem even als voorbeeld om het verhaal. Ja. Okay, dit is waar je heen wil gaan. Dus je wil doorgaan, je wil hier naartoe. Oké, wat vaak voorkomt, hier. Ja, blokkade. Deze man. Maar het enige wat jij denkt is van, waarom staat hij hier? Want ik wil hierheen. Ja. What the fuck doe jij hier? Ja, weet je wel? Ja. Oké, nou, je kan niet daarheen gaan, weet je wat? Ja, stoppen. Ik ga morgen wel. Ja, maar daar ben je te agressief voor. Nou, misschien niet die dag, maar de volgende dag misschien. Nee, ik heb, los van dat te agressief, het kan. Ja. Je kan ook, en dan ga je thuis en dan ben je hier agressief. Dan zit je thuis in de kankers van je gisteren, weet je wel. Ja. Wat je kan doen, je kan hem helemaal naar tieven slaan, je kan hem over hem heen lopen. Ja. Je kan ook om hem heen lopen. Ja. Wat ik wil zeggen, er zijn verschillende opties. Ja. Nou ja, op een gegeven moment wat wel zo is, en waarschijnlijk toen iemand tegen jou zei, hey, volgens mij deed je elke keer hetzelfde. Deed je elke keer misschien hier tegenaan van, hey, teringlijn, hè? Ja. Ik wil daarheen. Ja. Maar je wil hierheen. Ja. Dus op een gegeven moment, met die agressie, want je komt wel, je erkent, hey, ik heb hier woede doordat hij hier is. Want je hebt genoeg mensen voor de duidelijkheid die denken, oh, hij is hier, ik loop zo. Ja. Geen agressie, niks. Ja. Klopt. Nou ja, dus dan is het, hoe ga je daarmee om? Maar je behoudt de agressie, alleen gaandeweg ben je toch hier. Ja. Alleen hier komt het lastig en denk het meest psychologische gedeelte. Ja, in het begin is dat wennen om daar te komen. Hier ben je nog nooit geweest. Oh ja. Ja, ja. Hoe ga je daarmee om? Het is nu een ander territorium. Dit ken je tot hier. Je kan hier fucking, tot de fucking botsing. Boos tot zijn. De botsing hier ken je. Zitten, tot de bossing ken je. Of je kan ermee om. Ja, de confrontatie aangaan, die ken je. Ja. En je kent ook teruggaan met de frustratie. Snitches. Hè? Aangifte doen. Die teringlijns, die ken je. Ja. Of klappen krijgen. Zelf slachtoffer worden, die ken je ook. Mm. Dit ken je nog niet. Daar zit het hem in. Ja. Maar je hebt niks verloren als je hier bent. Je bent nog wie jij bent. Alleen nu moet je doorgaan, weet je wel. Want hier is ook nog iets. Ja, dus dat is misschien wel een probleem. Die erbij halen. Maar ik vraag me af, dat is dus misschien, dat is dus eigenlijk het probleem. Dat je dus niet weet dat je hoe je daar komt. Of hoe je daar bent komt, daar nog niet geweest. En de angst uiteindelijk is. Dat als je daar bent, ja, kijk, dat je tegenkomt. En, ja, precies. En ik denk dat je niet al te psychologisch moet bezig zijn. Omdat je dan ja... Ja, maar dat is onmogelijk, toch? Dat is onmogelijk voor jou en voor mij ook en voor ons allemaal. Ja, ja. Nou, niet onmogelijk, maar niet per se interessant. De vraag waarom kan je misleiden van je doel of uiteindelijk wat er echt aan de hand is. De realiteit van gewoon hier willen zijn en hier kunnen functioneren, om zo maar te zeggen. Ja, ik... Nou, maar het is wel interessant, omdat je ook weer de ken, denk ik. Mm. Omdat los van de agressie, het is los van, denk ik, oké, je bent agressief. Nee, je bent gevoelig. Maar dan kunnen we wel weer even terug naar dat je zegt van oké, die waarom moet je niet de hele tijd stellen. Nu kunnen we weer even terug naar waar we eigenlijk waren voordat je ging pissen, namelijk schoolsystemen. Sorry dat ik ging pissen. China maakt niet uit, we zijn nu weer terug. Nee. Weet je? China, alfabet. China en de alfabet. En de schoolsystemen zijn kut. Namelijk waar, een andere angst, denk ik, van laat ik zeggen de vrije denker, weet je, wat ik hoop te zijn. En iedereen aan deze tafel, denk ik, is dat je denkt van... ja, nu neem ik deze weg en nou ben ik hier. Maar dat komt gewoon omdat het systeem toe heeft gelaten dat ik zo wel mag komen hier. Dat is iets voor mij in ieder geval, wat ik irritant vind. Oh, maar dat is wat je noemt dan survivor's guilt. Bedoel je dat? Oh ja, precies, zoiets ja. Ja, I guess. Zo heb ik het nog nooit bekeken, maar zoiets. Omdat ik las dat in een interview van Kendrick Lamar. En, oké. En hij had het daarover. Hij heeft het ook over letterlijk, volgens mij, op zijn album. Maar dat je dan gaat twijfelen waar je bent. Ja, of je dat eerlijk verkregen hebt. Ja. Of dat je het hebt om andere redenen die niet duidelijk aanwijsbaar zijn, maar waarvan je denkt van, hey, wacht eens even. Ja. Hoe ben ik hier terechtgekomen? Ja. Dat heb ik een beetje. Dat heb ik nu. Dat heb ik tot op de dag van vandaag. Maar het was heel normaal, hè?
Ja, ik zie dat als heel normaal. Ja, oké. Okay. Maar dat je op voorwaarden van anderen bedoel je, zeg maar... Nou, dat ik gewoon denk van... Fuck, ben ik nou gewoon ten prooi gevallen aan een systeem waar ik helemaal niet in wil? Ja, maar dat is exact hetzelfde. Alleen nu is er geen daadwerkelijke persoon. Nu is de, nu, dat heb je met heel veel, dat Illuminati en al dat. Terwijl een groot... Misschien is wel een hoop dingen wel waar, hoor, voor alle duidelijkheid. Maar is dat je dan zelf die obstakel creëert. Ja, die je gewend bent. Ja, gewoon je, en je own worst enemy zijn toch ook. Want ik bedoel, als je... Ja, inderdaad. Die Illuminati is ook weer zoiets van... De meeste mensen die het daarover hebben... is inderdaad meer het idee... en ze, het is meer dat weer het extra obstakel wat er is... zonder dat ze echt de feitelijke... inderdaad, wat daar ook van waar is, wat je ook al zegt... En het is niet, een tastbaar iets nog. Nee. En precies. Misschien heb je het wel gecreëerd... zodat je iets hebt om tegenaan te trekken. Exactly. Maar zo af en toe heb ik ook van... misschien heb je wel gelijk... en ik snap het... alleen nu is het aan jou, wat doe je eraan? Hmm. Hoe ga je ermee om? Wat verwacht jij van succes? Je lijkt zeggen, jij hebt, neem ik aan, ten aanzien van comedy heb jij een doel. Want dat, eigenlijk is dat ook wat je nu een beetje vertelt, blijkbaar. Dat is de oplossing voor je geweest. Ik denk dat dat wel een subdoel of een... Ja, maar er is wel een soort summum. Er is wel een soort van, weet ik veel, uitverkochte Ziggo Dome of zo'n soort ding. Zo van, misschien de boeken ingaan als de grootste comedian van Nederland. In ieder geval Living, zoiets. Ik bedoel, Hans Theeuwen, die op een gegeven moment echt op een voetstuk stond. Theo Maassen ook. Ik denk die twee specifiek in moderne historie. Dat zijn twee Living Legends. Living Legends, okay. Dat is ook ongelooflijk vaak hoe Nederland omgaan. Met hun legendes. Ja, maar ik moet wel zeggen, Hans Theeuwe, kind of fell off the pedestal. Nee, man. Daar hebben we een discussie over gehad vorige keer. Ja? Dat was het fucking discussie. Ik wil wel een tussenstrootje zeggen over Theo Maassen. En waardoor ik ook meteen hem fucking legendary vond. Dus dat ik heb 10 jaar in Waal gewoond, dat vlakbij Eindhoven was. En inderdaad, ik heb ook met hem... Ik weet niet precies hoe het meer ging, maar... Ik weet ook dat ik gewoon stond te pinnen bij een pinautomaat. En dat hij daar ook inderdaad soort van... Ik had toen ook al wel... bepaalde dingen meegekregen en dacht van... oh, een goede guy. En dat hij daar super regular, als een soort regular dude stond. En ook nog inderdaad een paar opmerkingen maken... die ik me ook niet meer kan herinneren, maar ik weet wel... Naar jou toe? Hij was gewoon een regular guy, toch? Zoals inderdaad wij ook regular guys zijn. Maar omdat je inderdaad een bepaalde associatie hebt... verwacht je dat niet. Mm. Yeah. Maar dat kon ik toen heel erg waarderen. Toen had ik echt zoiets van... oh, oké, ja, inderdaad. Hij is gewoon even hier pinnen en het is niks heftigs. Het was gewoon fucking regular. Yeah. En ik kon gewoon super erg waarderen hoe regular dat was, toch? Zodat hij juist mens. Niet... Ja, ik kon super goed waarderen dat hij het mens was. Nou, okay, maar hij is een steel of the pedestal, kom op. Nee, man. Hij is een bange man geworden. Ik weet niet wat je daarmee bedoelt. Ik weet ook niet. Wacht even, man. Ik weet ook niet. Ik ben erg benieuwd. Fucking koptelefoons, man. Ja, voor mijn gevoel was hij wel een tijdje weg. Nee. Waarom werd dat niet gefilmd? Dat is toch gewoon een fucking meme, boys. Thanks, Twan. Voor mijn gevoel was hij wel... Was hij toch een meme? Dat was toch een ding wat we kunnen loopen? En dan zie je Patrick lachen. Ja, doe nog eens. Nee, doe je niet. Even filmen, doe nog eens. Ja, ik ben erg benieuwd naar jullie tegenovergestelde mening over Hans Steeuwen. Hij is een bange man geworden. Maar waarom? Iedereen heeft angst. Dus hij heeft altijd, iedereen heeft angst gehad. Waarom is hij zo geworden? Bedoel je nou? Oké, Vincent. Er was een moment waarop hij zich kon verplaatsen in de bange mens. En vanuit die positie een... stukje kon doen. Wanneer was dat? Nou, gewoon dat dan weer wel, weet ik veel, gewoon die fase, dat hij een soort op zijn allerbest was. En toen schetste hij plaatjes van allerlei mensen in deze Nederlandse bevolking, die hij nadeed. En daar maakte hij karikaturen van. Mm-mm. En dan deed hij ook de bange mens na. Hij deed de domme mens na, de bange mens, de hele slimme mens. De pretentieuze mens, die deed hij allemaal na. Dat deed hij fucking goed. Hij kon zich verplaatsen in iedereen. Hij empathiseerde met iedereen in deze bevolking. Dat was echt zo. Dat was zijn grote gave. Okay, laat me even uitpraten. Okay, en dus op een gegeven moment nu... is hij geobsedeerd. Wat is er gebeurd dan? Hij is geobsedeerd met één ding en hij is nu... een karikatuur geworden. Maar is er iets specifieks gebeurd? Ik wil zeggen, hij heeft voor niemand zich... Hij wil gewoon dingen... Je maakt gewoon dingen. Dus al zijn idee is niet om te denken... oh ja, dit is wat jullie ook denken... of zo voelen jullie... of je kan plaatsen in jullie. Ja.
Hij maakt, wil gewoon maken wat hij wil maken, ja, als maar maker. Wacht even. Nou ben je dan, dus hij mag zich verschuilen achter het feit dat hij Hans Theo is de comedian? Of... Nee, heel bedoel verschuilen. Nee, jij zegt net, hij kon zich toen de tijd verplaatsen in mensen. Ja. Maar dat wil je zeggen dat hij dingen maakte, zodat van zie je nou... Nee, dat was grappig gewoon. Hij maar hij verplaatste zich niet in mensen. Hij deed gewoon hij heeft iets bedacht en dat voerde hij uit. Ja, oké. Dat weet jij misschien beter dan ik. Maar nou ja, dat is hoe je werkt, toch, als maker? Nou, dat weet ik. Verplaatsen. Hij verplaatste niet. Hij deed gewoon typetjes en hij maakte stukken. Hij noemde nummers. Nee, want waarom... hij kon niet per se iemand nadoen omdat hij zich verplaatste in degene die hij nadeed. Hij kon zich verplaatsen in degene die personen gadeslaan. Dus hij kon het beeld... Hij kon het stigma, als ja, het ware... Maar dat doet hij nog steeds? Ja, ja, nee. Dat doet hij inderdaad nog steeds. Maar nu doet hij maar één ding. Nee, vind ik van niet. Ja, er zijn verschillende dingen. Ah. Alleen, hier komt het nou. Hier komt het nou, je weet wel waar ik het over heb, toch? Waar heb je het dan niet over? Nou, ten eerste doe je ook wat dan anderen ook doen. Is continu vergelijken. Vergelijken, oh, toen was dat aan de hand en nu is hij zo. Oké, mag ik? Ik ben toch gewoon fan? Ik ben gewoon nee, fan. Maar ja, je zegt afgeleid. Alsof hij nu dood moet of hij daar nu weg moet. Nee, oké. Nog steeds is het... Vind je dat Hans Theo dood moet? Dat hij nog steeds dingen maakt überhaupt, is gewoon fucking kick. Mag ik daar wat over zeggen? Ja. Mag ik daar wat over zeggen? Oké, dit meen ik serieus. En we hopen allemaal, of iedereen hoopt als kijker zijn, of gen die, of wat dan ook, dat je denkt... Hij gaat je verbazen. Wat hij bij mij heeft gedaan bij zijn laatste show. Ik heb gelachen om die man. Ik ben niet zo'n guy die blijft hangen in nostalgie. En zegt van het moet zo zijn zoals het ooit was. Ik ben echt je deed het wel even. Nee hoor. Nee, want dan heb je me gewoon verkeerd begrepen. Ik ga het nu uitleggen. Hij zei hij was toen. Dan ga je toch in het verleden. Nee. Ja, zeker. Maar dat gaat mij niet om mijn eigen plezier wat ik daaraan beleefde. Want ik heb nu gewoon, er zijn nu voor mij nieuwe helden. Niet per se een comedy. Nu ben ik op andere shit, wat ik ook heel erg leuk vind. En ik gun Hans Theeuwe zijn eigen schilderijen. Voor wat het waard is. Ik gun hem, elke route die hij wil bewandelen. Dat moet hij vooral doen. Nee, maar dit is wat ik daarover wil zeggen. Wat hij wel is, en dat werd hij gewoon. En dat is gewoon iets wat je wordt. Is oké. Hij werd een bekende Nederlander. De bekendste comedian van het land op dat exacte moment. Voor een periode van een jaar of 5 tot 10 of zo, weet ik veel. Zoiets. Hij was alles bepalend. Mensen gingen in Brabantse accenten moppen vertellen om maar te lijken op Hans Theeuwe. Hij was mensen wel de eerste Nederlandse cabaretier waar de je van meest ik dacht geparafraseerde van, wow. Comedian in de geschiedenis van het land, denk ik. Hij stond op. Hij was een soort absolute nummer 1. En ook voor mij. Ik vond het keihard. En nu gaat daar op een gegeven moment, schep je daarmee een bepaalde verwachting bij mensen. Ja. En niet alleen in jouw ambacht, maar ook in wat jij dus vervolgens, de verantwoordelijkheid die ermee gepaard gaat, omdat jij die persoon van invloed bent geworden. Mm-hmm. Weet je? En ik denk dat ik met hem bepaalde waarden deel. Dat dacht ik op dat moment. Ik dacht van oké, cool, je bent met jazz, je bent een beetje met hiphop, want je komt af en toe met hiphop shit, of je komt af en toe met... Dingen die je... Weet je hebt duidelijk gekeken naar bepaalde dingen waar ik ook naar heb gekeken. Je hebt, je hebt waarschijnlijk naar Eddie Murphy gekeken. En je hebt naar Richard Pryor gekeken. En je hebt weet ik veel... Hij noemt ook af en toe namen van dingen waarvan ik denk... Oké, dat heb ik ook gecheckt. Dus we zijn ergens... komen we misschien van eenzelfde soort plek. En nu voel ik me verbonden met jou. Mm-hmm. Wanneer het voor mijn gevoel af en toe een klein beetje soort serieus werd... Dus ook bijvoorbeeld in de liedjes die hij zong... Ja. Want ik ben alleen dat liedje over wat we net hebben omschreven, hoe we zijn geweest of zo. Hoe hij het omschreven in dat liedje. Welk liedje is dat? Ja, dat hij zegt van dat hij het formulier invult en zo. Nee, dat dan weer wel. Een liedje uit dat dan weer wel. Daar omschrijft hij gewoon supergoed hoe het is om zo'n soort manisch persoon te zijn. Dat is heel hard. In een liefdesrelatie ook. En dat hij dus basically zegt van... Als je kunt leven met hoe... Volgens mij heb ik die nooit gezien. Hoe gek ik in mijn hoofd ben... Ja, dan is dit echte liefde. Je weet toch? Zo'n soort liedje was het. Echt very profound Nederlands liedje. Misschien wel top 3 voor mij alle tijden Nederlands liedjes. Mm-hmm. Ken je er niet toe? Je hield ervan. Ik ben gewoon fan. Ik ben gewoon mega fan. Okay. En niet voor wat hij specifiek... De grapjes die hij maakt en dat ik daar zo om moet lachen en dat ik moet huilen daarvan en zo. Daar gaat het niet om. Gewoon van de persoon. Ik heb het gevoel dat wij iets delen in cultuur, in traditie, in beleving van entertainment en al dat soort shit. Ik heb gewoon het gevoel van, cool, deze guy vertegenwoordigt voor een deel wat ik voel, je weet toch? En daar ben ik blij om.
En vervolgens maakt hij voor mijn gevoel een soort 180. En niet per se alleen maar in zijn shows, maar ook in zijn interviews en zo. En let op, ik neem hem dit niet kwalijk of zo. Hè? Mm-hmm. Ik zeg niet van hij is een teringlijer voordat hij het gedaan heeft of zo. Zeg maar. Want ik bedoel, hij is een mens. Dat erken ik ook. Ik begrijp dat dat kan gebeuren met je. Want bijvoorbeeld, ik bedoel, een van zijn beste vrienden werd vermoord, right? Op een nogal heftige wijze. Ik kan mij voorstellen dat mij ook zou veranderen als dat zou gebeuren. Ja, zeker. Weet je, laat staan als dat gebeurt in de public eye en dat je dus ook nog dat er van jou verwacht wordt. Oké, gaan we eens even kijken hoe Vincent ermee omgaat dat zijn beste man wordt vermoord voor de public eye. Weet je, ik begrijp dat die shit heeft invloed op je. Maar voor mijn gevoel werd hij toen bang. En kwam dat dus terecht in zijn repertoire, maar ook in zijn interviews en in dingen. Is de hele denkwijze. Ja. En dus dat, en nogmaals, dat neem ik hem niet kwalijk. En als het niet waar is, I stand corrected. En het is ook niet aan mij om te bepalen of het wel of niet waar is, maar we hebben nu een gesprek erover. Ja, maar als het ook waar is, dan is het dus, wat je zelf ook zegt, ook best wel aannemelijk en helemaal niet vreemd dat dit gebeurd is. En maar, het is gewoon vooral, maar, als fan maar, is het onaantrekkelijk. Maar je wil je helden. Je helden zijn mensen die met hun zwaard, toch, ten strijde trekken. Ja, maar er is niks mis mee met angst. Jij zegt, nou, hij werd toen bang. Ja. Je zegt, daar is niks mis mee met überhaupt bang zijn. Nee, los van het verhaal, toch? Ja, nee, helemaal niet. Nee, helemaal niet. Zonder. Maar ja, daar erger je wel een soort van aan. Dat hij dus de bepalende emotie wordt, zeg maar. En het gaat specifiek over terrorisme en zo. Hè? Dat werd ineens... Theme, zeg maar, waar hij eerder, zeg maar, eigenlijk heel losvast over van alles het had, werd dat ineens gewoon een leidend thema. En toen dacht ik gewoon van, oké, dit is... Ik bedoel, nogmaals, hij zat volledig... Iedereen zat in zijn recht. Snap je? Jij put nu ook niet per se uit de actualiteit, toch? Dus, en dat deed hij ook. Dat deed hij voorheen ook niet. Zeg maar, als hij al een grapje maakte over de Hells Angels, dan deed hij dat gewoon soort van terloops, op een teringgrappige manier. Maar soort van terloops. En dat was dan, dat zou je dan actualiteit kunnen noemen. Maar het waren geen grappen over Bush of over de Golfoorlog. Daar ging het niet over. Mm-hmm. Het ging gewoon over random shit. Maar nu, recentelijk, gaat het over iets waarvan ik weet dat komt uit zijn persoonlijke leven. We hebben allemaal kunnen zien hoe dat tot stand is gekomen. En nu is hij een soort van slachtoffer geworden daarvan. En zijn creativiteit is nu inherent, of laat ik zeggen, onlosmakelijk verbonden met die gebeurtenis. Nou, wat je wil is, als je ergens een stuk over maakt, is dat er afstand tussen is, emotioneel. Dat je uiteindelijk een stuk hebt gemaakt, wat dus jij wil zeggen dat hij nog altijd te betrokken daarmee geen is. Geen afstand. En daar geen... Zo voel ik. Maar voor dat gevoel en Ik denk dat daarin heb je wel gelijk. Ik denk dat ook op dat bepaalde onderwerpen wel ook aan de hand is. Omdat het ook zo gevoelig is. Ja. Aan de andere kant, inderdaad, ik oordeel dat ook niet. Ja. Omdat wat hij dan heeft meegemaakt. En hij heeft letterlijk al die bedreigingen ook zelf gehad. Hij moet met een beveiliging op pad. Ja, ja, ja. Ik heb dat nooit gehad. Als er iemand zich zo mag gedragen, Maar aan de andere kant, ik snap je wel. Alleen daarom is hij voor mij niet van een voetstuk afgevallen. En in wat ik dan heb... Nee, dat neem ik ook terug. Dat neem ik nu terug, bij deze. Oké, nou, dat vind ik heel nobel van jou. En wat wel zo is, wat ik even moet zeggen. Kijk, is er reden ook... fucking motor of wat dan ook even voorbij komt. Hells Angels. Dat zullen ze hebben. Ik heb iets heel raars gezien tijdens zijn show. Moet ik even zeggen. Dat zijn live onlangs. Show. Ja, onlangs. Haalde hij zijn ballen uit zijn broek? Okay. Nee, dat is niet raar. Nee, dat is niet raar. Is niet... Ik weet niet of jij dat raar vindt, maar... Ja. Nee, ik hou ervan. Op een gegeven moment ga ik dat ook zo doen. Ja, toch. Dat is mijn shtick. Daar sta ik bekend om. De spiel. Ja, deze podcast wordt mede mogelijk gemaakt. De ballen. Hebben we een bal in beeld, man? Nee, oké. Heb je het schilderij aan zijn ballen? Ja. En hij was bezig in de... Hij was in de Heineken Musical, toch? Dus dit was zijn onlangs show. Echte Rancune. Zo heet de show? Echte Rancune. Dit is zijn nieuwste... Nee, kom op. Wat? Die show heet Echte Rancune. Ja? Ja, nou ja. Dit is zijn nieuwste show? I rest my case. Hoezo dan? Huh? Hoezo rest your case? Nou ja, echte rancune. Ja, dat is precies wat ik net bedoel. Hij is rancuneus geworden. Nou ja, dus misschien is hij hiervoor al. Heeft wel een stuk maar over dan is de vraag... Dat dan ik weet niet eens wat het woord fucking rancune betekent. Maar dus dan is de vraag, is het wrong? Is het wrong om echte rancune te voelen? Nee, maar dat probeer ik ook niet te zeggen. Wat is rancune?
Ja, rancune is een soort is wraakzucht. Oké. Ik wil. Komt ie. Ja, kom met een letterlijke definitie. Hier komt rancune, van rancune. De definitie van rancune. Haat, vijandschap, wrok. Als synoniem voor een ander. Ja, wrok. Met powerful, nou ja, en dat is het. En ik denk dat hij nu wrok koestert ten aanzien van een onzichtbare vijand. En wat het jammere daaraan is, hij leek zo onaantastbaar. Als held voor mij. Hij leek onaantastbaar. Je weet toch, Jordan, Michael Jordan. Maar oké, maar daar komt neerkomt dat jij fucking hard bent op mensen. En ongelooflijk veel verwacht van ze. Echte rancune voel je het echt. Nee, want... Nee, maar hij stond daar voor mij, hè? Ja, maar hij kijk, zonder angst is er geen moed. Nee, klopt. Ja. En... dus elke keer wanneer hij omgaat met zijn angst, vind ik hem moedig, überhaupt. Ja, oké. Okay. Ook als hij een show maakt en dan onderschrijf ik, alleen hoe dat gaat, zeg maar, weet je of wel. Of hij moet geld verdienen. Of hoe dat moeten we meenemen. Ja, maar dan nog, ik heb fucking om hem gelachen bij Echter dan kunnen. En hij was fucking funny. Oké, cool. Maar en ik heb hem in hoedanig gezien dat ik hem nooit heb gezien. Ik heb hem twee keer live gezien. Ik heb toen de tijd, zat ik daar niet in. Ik wist niet dat hij optrad ergens en zo. Precies, en ik was daar te jong voor. Ik heb dat niet meegemaakt. Dus Hans Theo imitatie? Hons. Yes! Right. Ik moet altijd aan die broek. Aan die groene broek denken van. Fantastisch. Dat is wat ik specifiek weet. Groene broek? Ja, joh, met in zijn groene broek. Nostradamus. Oh ja, maar hij heeft geen groene broek aan, hè? Dan. Nee, ja. Wat lul je nou? Ja, het is een song. Het is maar de groene broek, toch? Haal de groene broek. Goddammit. Ja, jullie hebben het gewoon niet over. Ik probeer gewoon mijn 2 cents te geven. Hey, I can't like him too. I know this one song you did. Ik vond het nooit zo heel leuk. Maar wat wil ik zeggen? Even. Ik heb wel die Engelse show van hem gezien op Netflix. Ik snap er niks van. Behalve dat dat liedje er dus ook in zat. Engels. Toen had ik... Ja, ik kan wel Engels. Maar anyway, het grappige was dat... dat hij daar ook dat liedje in deed. Nou, oké. Waar is die groene broek? Where is the green pants? En toen had hij wel een groene broek aan. Nee, maar, nee, ik weet niet. Ja, je bent er alsnog heel veel moed voor nodig, om ook al ben je bang. En hij deed echt gewoon echt wat je noemt stand-up gewoon. Zeg maar bij echte rancune in het begin. Okay. En weer lopen. En, gewoon fatsoes breken. Nou ja, stand-up in een vorm waar ik hem nooit heb gezien. Dat hij echt gewoon niet absurdistisch was. Maar hier is nog geen registratie van. Niet absurdistisch. Is alleen live. Is dat zo, echte rancune? Is er nog geen... Nee, heb ik niet gezien. Nee. Ah, wel de Engelse versie. Dat is de Engelse versie. Real. Ja, alleen, hij, het is anders, want... In Nederland... hij heeft over dezelfde onderwerpen. Mm. Alleen in Nederland is het aan de hand. Ze kennen Hel en Hans. Dus, maar hij reproduceerde het in het Engels. Dus, ik weet niet wanneer de echte versie is. Ik vond dat best wel aardig, die Engelse versie ook. Ja, maar... het is heel bijzonder wel. Ik vond het wel best bijzonder, ja. Maar even terug, want je springt even in de rest van Hans. Dat vind ik top. Ja, en ik denk ook nu, ik ben waarschijnlijk... Ik moet mezelf even nog... Aangezien ik niet weet wat rancune betekent, ben ik niet per se... Ik moet mezelf niet vertegenwoordigen nu als de... Ik weet niet wat dat betekent. De voorvechter van Hans Theo. Maar daar gaat niet om. Ik ben wel emotioneel betrokken. En ik heb hem ook ontmoet. En hij... En ik vond hem gewoon ik vond hem gewoon te gek. Ja, maar dat als persoon. Ja? We kunnen ook wel... Je hoort heel veel verhalen van... Oh ja, hij zit over zichzelf en lullen en al dat. Ik vond hem een fucking kick, ik ben heel blij dat ik met hem kunnen spreken. Mm-hmm. En hem kunnen zien optreden in Toemler. Maar ik vond hem gewoon een geweldige guy. Is hij GOAT? Is hij de greatest of all time in Nederland? Hij is met Theo daar. Ja. Voor mij. Ja, voor mij. En dan echt twee totaal verschillende andere guys. Alleen... Wat lijp is, overigens, omdat ze allebei... Die zijn niet voor de deur staat. Ken je hem? Hey! Hoe gaat ie? Oké, top. Sigaretten? Heb je sigaretten? Oh, checkies. Nee, dankjewel, man, bro. Kan je nog een flesje halen? Heb je nog een flesje? Alright. Oké. Nee, hij was nog steeds kapper, maar later weer. Morgen weer. Mm. Maar het zit nog goed. Ja. Nee, het mogen duidelijk zijn dat we allemaal natuurlijk... Dat vind ik altijd zo grappig, toch? Net zoals roddelen. Een soort van, het voelt een beetje alsof we nu aan het roddelen zijn ervan als steeuwen. Maar dat betekent daarom... wel... Nee, het voelt niet als een roddel. We zijn gewoon eerlijk. En dan niet alleen. Nee, dat wil ik ook zeggen. Wat jij net zei, en ergens zag ik ook... Je neemt ook een stem aan, om zo maar te zeggen. Het is ook wel genuanceerder. Wat wel aan de hand is en wat veel over hem wordt gezegd, voor alle duidelijkheid. Ja? Ook, nou, die film, op een gegeven moment maakt hij films op YouTube en er was allemaal kritiek op. Ja. Sowieso, ik...
de kritiek op YouTube is sowieso bizar, toch? Zo, de kritiek op het internet. Gaat, ja, hoe snel dat off-road gaat. Als je niet iets tof vindt, kijk het niet en dan kijk je naar iets anders. Ja. Waarom ga je dan iets analyseren wat je niet tof vindt? Ja, het is gewoon en waarom het ga je iets typen? Je haat het en je gaat ook nog even opschrijven. Oh, dit is heel raar. Dit is heel kort door de bocht. Okay. Dit vind ik heel kort door de bocht. Ja. Want dezelfde reden dat die mensen gewoon in YouTube comments gewoon proberen om gewoon even gewoon wat kwijt te kunnen, is dezelfde reden dat wij op podia zijn gestaan. Ja, maar het is niet alleen dat. Want soms is het ook alleen maar om te provoceren, toch? Ja, het is niet alleen maar. Sommige mensen gaan alleen op podia staan om te provoceren. Ja, oké. Okay. Maar gewoon, dan nog, dan even nog wel even iets zeggen. Het is nog een soort verkapte nog, liefde. Even terug nog naar Hans Theo en Theo Maassen. Want ik zei voor alle duidelijkheid dat ze gelijken zijn. Ja. Moet wel zeggen, Theo nu. Echt een sukkel. Ik heb geen idee waar hij nu mee bezig is. Het staat nergens op. Hij is nu wel echt continu nog dingen aan het maken. En het reproduceren, weet je wel. Ja, hij is meer aan het maken nu dan Hans. Niet om te vergelijken. Ja. Maar ergens denk ik nu dat Hans wel... Of dat Theo nu wel, eerlijk gezegd, misschien boven Hans staat nu. Dat denk ik om ook. Eerlijk te zijn. Maar ja, kijk, ik denk dat je het zo... laat ik zeggen... Ik zou zeggen... Hans Theo is nog gewoon een beetje fucking crazy. En Theo Maas heeft gewoon iets meer zijn balans te vinden. Theo Maas is gewoon... Ik denk niet dat hij crazy is nogmaals. Ik denk dat Hans Theo fucking crazy is. Gewoon, I love it. Theo Maas is Prins. En Hans Theo is Michael Jackson. En Hans Theo is Michael Jordan. En Theo Maas is LeBron James. Oh, zeg God. Maar, ik had een poosje geleden had ik een gesprek met iemand, met een guy die helemaal into basketbal was. En ik zei van, oké, weet je, is Michael Jordan onberispelijke goat? Is Michael Jordan de onberispelijke goat? En toen zei hij van, weet je, is moeilijk, want wat Michael Jordan deed voor de cultuur toen hij aan het basketballen was, ja, dat is unparalleled. Dat ga je niet nog een keer zien. Maar als je het puur hebt over de game zelf, dan is LeBron James een allround betere speler. Maar wat ik ook opmerkte, want ik op een gegeven moment had ik een NBA League Pass genomen om die finals te kijken. Mm-hmm. Zodat ik niet voor je inschenkte, Kees. Nee, maakt niet uit. Vergeef je. En op een gegeven moment is iedereen voor zich. Ja, toch. En James overschreed het aantal, noem het nou, three-pointers. Yeah. Oh. In games. Ja, oké. Van Jordan. Van Jordan. Alleen, Jordan deed dat in minder aantal wedstrijden. Mm. Veel minder. Mm. Ja, nou, dat is denk dus ik... Dat is Hans Theo en Theo Maassen. Ja, ik denk... twee totaal verschillende... Ja, maar dat is het. Ja. Dus eigenlijk moet je ze niet eens vergelijken eigenlijk. Weet je wel. Maar het is gewoon lauw toch? Het is leuk. Het is leuk om te doen. Ja, snap. Nee, maar inderdaad, het mogen duidelijk zijn dat we hun allemaal fantastisch vinden. Daarom geef je gewoon ook kritieken erop, toch? Hè? Nou, dan krijg je ook een bepaalde mening. Hè? Ja, dat wist je. Dat wist zijn allebei toppers. Dat wisten jullie nog niet namelijk. Daar waren jullie zelf van. Hey, ik moet even een tip doorgeven van een vriend van mij. Over jou. Een tip naar mij toe. Tip ja, over toe. Hem of naar hem? Een tip. Oké. Dit is zijn tip. Articulatie. Nee. Kan je wat beter articuleren? Word niet die guy die aan een tafel wordt uitgenodigd om dingen in een grappig Rotterdams accent te zeggen. Ja, maar die ga ik ook niet worden. Dus nee, zeg maar tegen je guy dat u zich niet hoeft te vrezen. Oké, cool. Want hij is heel bang. Je bent een grote held voor hem. Oké. En hij zei van, ik hoop niet dat dat op een gegeven moment gebeurt. Hij mag niet in een grappig Rotterdams accent een grap maken? Nee, je weet toch, dat wilden ze op een gegeven moment ook... Dat wilde men ook van Hans Theo op ja, een gegeven moment. Ja, dat hij in een grappig maar Brabant hij heeft ook niet gedaan. Nee, hij heeft ook niet gedaan. Nee. Nou ja, zeg maar tegen die... Die sukkel. Tegen die vriend, Vincent. Ik daar. Ja. Hoe denk je dat hij heet? Vincent. Ik geen idee. Gokje. Kees. Kees de Koning. Is het Kees? Nee. Nee. Dat zou hard zijn geweest. Nee, het zou niet... nee, maar ik ben ook voor veel dingen wel gevraagd die ik dan weiger. Ja. Daarom. Want je weet dat is wel een soort dreigend. Ja, maar dat vind ik ook echt flauw. Nou, daar komen we weer op. Zeg maar, ik weet waar ik mee bezig ben als ik dingen maak. En over dat ik speel me zo maar te zeggen over degene wat je denkt in hokjes te douwen. Mm-hmm. Dus ik zal nooit ergens één hokje zijn. Mm-hmm. Willen ja. zijn. Ja. Inderdaad. Ja. En daarom word je ook nooit cliché, toch? Zou je denken. Want als jij inderdaad daar
Er zijn genoeg wel die dat ook voor alle duidelijkheid insinueren ergens of zo. Mm. Denken, oh, weet je, bepaald accent. Je bent een typische guy, ja. Ja, maar je doe wat je wil. Je kent mij niet in een hockey duwen, joh. Nee, dat je kan doen wat je wil, maar... Waarom is jouw pa in Suriname geboren? Zijn opa, die is daarheen gevlucht voor de oorlog. Mm-hmm, de oorlog hier? Ja. Nee. De... Het is jammer dat je niet meteen eentje voor handen had. Ja, inderdaad. Ja. Ik dacht, dat is en in Balkan. Ik weet er weinig van oorlogen. Oorlogen al. De Braziliaanse. Maar en die heeft daar een bedrijf op gezet. Mm-hmm. Een heel succesvol bedrijf. Van de voet. Veel Surinamers zullen dat kennen. Mm-hmm. Wat is het voor bedrijf? Ja, daar kon je alles halen, man. Auto's. Oh. En, nog steeds? Nee, niet meer. Niet meer. Hij had een enorme collectie van Buicks, zeg maar. En dat soort dingen. En ook gewoon... Onderbroekjes. Nee, maar ook waarschijnlijk. Ja, echt alles. Ja, nee, echt. Maar hoezo is dit zo lachen? Is dit een soort inside ding? Wat gebeurt er nou? Ja, het is een soort inside ding. Oké. Okay. Er is een hele lange periode geweest. Hij heeft een soort onderbroekjes ik heb een soort fetish. Obsessie met de onderbroek. Ik mag de telefoon eigenlijk niet op tafel liggen tijdens dit gesprek. Had ik van tevoren moeten zeggen. Oh, oké. Okay. Sowieso, er is een soort periode van 3 jaar geweest dat iedere keer als we stilden vallen... Dat ik iets met onderbroekjes deed. En nu, en moet ik ook even met jullie delen, is er een film... Kapitein Onderbroek. Nou, yes! Ik kan niet... Maar wat is dan de joke van Onderbroek dan? Ja, yeah, it's no joke. It's gewoon... Oké, okay, dus bijvoorbeeld, zeg maar, laat ik zeggen, toen wij nog ik ben niet de comedian, toch? Nou, dat gaat niet, hoor. Het gaat om dat je wel lacht. Toen wij nog in één huis woonden... I find it funny as shit. Dan vroeg ik aan Kees... Hey Kees, ik ga zo even naar de supermarkt, moet ik iets voor je meebrengen? En dan zei hij... Onderbroekje. Dat was gewoon... Dat was het gewoon. Maar dat is wel lachen. Ja, toch? Maar dit nu net niet. Ja. Hij is meer geschiedenis. Nostalgie. Ja, twee ook even. Nostalgie, toch? Suriname, oh ja. En heb je ook een band met Suriname dan? Daar ben je ook niet geweest dan, zie je zelf met pensioen ik gaan. Ik ben er wel geweest. We zijn... Ben je niet even naar Amerika gegaan? Daar slap jij. Nee, we waren met de familie in Suriname. Met elkaar. Om daar te kijken waar mijn pa... Hij wilde gewoon als hij... wanneer hij 60 zou worden... In die... mm-hmm. Hij werd 60 in Suriname. Dat we dan met z'n allen die kant op zouden gaan. Voordat hebben we gedaan met mijn broers. Ja, het deed me wel wat, want het heeft wel iets, want ik heb de dia's, een paar zaten met dia's, weet je wel, en ik vond het altijd tof om de dia's te zien, fucking oldschool dia's. Van vroeger, ja. Ja, en dan zag hij, het is gewoon, mijn pa komt daar vandaan, maar wat is daar aan de hand, weet je wel, want hij is geen donkere guy. Hij is opgegroeid daar. Ja. Ja, tot zijn 13e heeft hij daar gewoond en toen is hij naar een internaat gestuurd. Hier in Nederland? Ja. Wauw. Moest. Ja. Verplicht. Nou ja, dat is niet van, mag naar internaat in Nederland? Nou ja, hij moest wel. In zijn eentje in de vliegtuig, man. Hardcore toch? 13, gek. Ja. Kut, ik had voedselvergiftiging toen ik uit Suriname naar Nederland vloog, vorige maand. Echt waar? Ja. Vorige maand? Gekotst in het vliegtuig, ja. Helemaal slecht. Ah, oh, cool. Daar heb ik nog niet wat eens iets over gehoord. Ik ben op vliegveld, Sanderij daar bij vliegveld. Ja. Een soort fontein uit je mond. Nee, je bent, zeg maar... Wanneer was je daar? Hoe lang geleden is dat? 2014 volgens mij. Klopt dat? Een paar jaar. Oké. Okay. Nee, 2013. Oké. Okay. Maar... Hettering, sorry. Ik ben niet meer beneden, man. Nou, in ieder geval niet best heel... Best wel redelijk recent. Ja. 2013 of 2014. Ja. Ja. Nou, ik weet niet hoe jij dat hebt ervaren, maar ik had een beetje dat... Ik was best wel onder de indruk... Het was anders dan ik had verwacht, of zo. Had je dat ook? Nee, ik had niks verwacht eigenlijk. Oh. Nee. Maar hoe wat voor zin... Ik dacht me gewoon... Gapenkees? Ja. Ik ben honderd. Dat is echt een gaap, of niet? Nee. Ik stelde me gewoon een beetje een... Het is een act, hè? Is een beetje goed. Een beetje... Wel goed, man. Voor alle beelden die ik van Brazilië ken, soort van... Ja. Stelde ik me dus een beetje voor van Suriname. Nou ben ik ook nog nooit in Brazilië geweest, dus misschien lijkt het inderdaad op elkaar. En is het gewoon... Maar wat dacht je dan? Carnaval de hele dag? Ja, gewoon heel levendig. Ik weet niet. Een soort gezellig, kleurrijk. Het is heel kleurrijk en het is ook heel gezellig, maar anders dan ik het had ingevuld. Niet per se slecht of beter, anders. Nee. En dus wel top. Want het is geinig dus, want ik kom terug. Ja. En... Je bent maar één keer geweest en onlangs? Ja, onlangs. Ja. Dat was de allereerste keer? Ja. En je hebt roots daar ook? Nee. Want je bent in Indonesisch, toch? Molux, ja. Oh, Molux? Ja. Hey. Ja, verklaard open. Ja, toch. Then you know he's fucked up.
RMS. Nah. RMS. Ja, precies. Ik heb ook die riem, toch? RMS. Ja. Hermes riem. Met die vlag. Maar okay. Was je in grote steden? Grapje, ik vroeg me je af... Je bent niet meer luxe. Die... Jawel. Ja, okay. Zeker. Wauw. Dat was echt een goede joke. Als het niet we gaan wel nachtvissen, hè? Dat ja, zo, we gaan sowieso een nachtje doen. Dat is afgesproken. En mijn oom wil ons meenemen. We gaan de hele tijd zuipen. Ik weet niet of je iets hebt met Crunch Poppy, maar hij is ook een goede maat voor mij. Crunch Poppy ken ik mee, wel, ja. Ook, denk ik heb hem een keer ontmoet. Hij is een visser. Okay? Hij wilde met mij een meeting. Hij zei, oké, we moeten een meeting doen, maar ik wil niet gewoon een uur in en uit. We gaan even een dagje. Een meeting. Ik wil even een dagje doen. Hij is onder jouw label? Ja. Oké. Okay. Hij zei, ik wil even een dagje doen. Ik zei, oké, cool. Bowl of zo. Whatever. Nee, had hij dus huis gehuurd in Giethoorn. Waar is Giethoorn? Ja, insane. Groningen. Giethoorn is insane trouwens. Ja? Moet je echt een keer in. Je weet niet wat je ziet. Is een soort Friesland. Ja, zien ze me insane Tiefen shit in Friesland. Veel Chinezen. Yeah. Overal Chinezen. Waar ligt het? In welke provincie? Het ligt in Overijssel. Giethoorn. En zijn er veel Chinezen daar? Nou, nee. Maar mag die komen daar allemaal kijken. Oké. Okay. Dus Giethoorn is op een gegeven moment soort van op de radar gekomen van de Chinezen. En nu is het gewoon één gekke Chinese trekpleister geworden. Okay. En volgens mij onlangs las ik dat een Chinees Giethoorn heeft gekocht of zoiets heel lijf. Moet je hem even googlen. Ja, ze kopen wel huisjes. Dit doen ze ook in Friesland trouwens. Totaal aan het afdwalen. We gingen dus daar gewoon chillen. Veel Chinese Suriname vooral. Veel Chinese Suriname. Chinezen zijn ook fucking gek. We gingen op een gegeven moment op een bootje gingen we door Giethoorn heen. En toen gingen we gewoon voor de gein vissen. En Kraan is ook een hele goede man voor mij. Echt een hele aparte guy, ook op een goede manier. En hij ging vissen, maar hij kan eigenlijk helemaal niet vissen. Maar hij ving 5 snoeken in een uur. 5. Dat is wel veel, man. En echt een paar grote ook gewoon. En nu was de gein. Ik was dus gisteren weer bij hem in Groningen. Zegt hij daar? Ja, hij zegt... Moet je één keer raden waar ik een telefoontje voor kreeg? Ik zeg, nou, hij zegt, ja, gewoon vis magazine. Ja, die hadden gezien op Instagram dat ik een grote snoek had gevangen. Die zeiden van, je bent visser, wist helemaal niet. Wil graag een reportage met je doen. Ja, ga ik wel doen. Dat moet je zeker doen. Ja, dat is pakken lachen. Hij had nooit 5 snoeken gevangen in een uur. Ja, helemaal stuk. Helemaal stuk. Ja, ik heb vroeger heel veel gevist. Ja, dat zou ik je ook geven. Dat geef ik je ook. Je geeft me dat? Ja, dat geef ik je, ja. Maar okay, jij was ook heel lang van zo'n... Wat krijg je van me? Je was ook een soort fan van een soort visprogramma, toch jij, Vincent? Je keek urenlang op Discovery keek hij alleen maar vissen. Ja, Rick Zand, man. Die gaf een kusje altijd aan zijn fucking vis. Dat was de weird. Bro, man. Hij is de bro. Weird. Ik denk wel dat hij racistisch was. Ik had altijd zo'n gevoel... Ja, maar dan zie je door vingers. Je bent oud en je woont daar ook. Exactly. Dat is precies hoe ik... Dat is exact hoe ik me voelde. Dat ik echt dacht van... Hij is zo'n guy dat als je tegen zo van... Yo, in our country we have Black Pete. En dan zegt zo... Well, you know... Fuck that dude. Whatever. Let's fish. En dat je gewoon dacht van... Ja, dat is Rick Zand. Ja. Tuurlijk, van hem. Hij is oud. Ja. Chillende. Nou, sommige mensen... Hij houdt gewoon heel veel van vissen. Hij houdt echt veel van vissen, bro. Ik weet niet wat hij haat, maar hij houdt hier op heel veel van vissen. Mm, ja, nou, ongeacht de kleur. Dat is het belangrijkste, hè? De vis. Suriname, dus ja. Sranang. Sranang komt. Hoe goed spreken jullie Sranang? Straattaal ken ik wel. Ja, precies, ik ook. Ah. Ik was dus best wel onder de indruk. Ik was daar en die... Kees heeft even zijn mic even van de tafel af. Maar het was meer gewoon lachen dat hij mij aankeek toen hij omtiefde. Ja, hè? Jawel, jawel. Kees is eruit, jongens. We lost some good men out here. Naar huis nou. Nu ben je af. Nu ben ik af. Ik praat niet meer mee. Je hebt verloren. Het is afgelopen. Ik ben afgevallen, jongens. We gaan jouw microfoon onder stroom zetten, denk ik. Gaan jullie maar even doorpraten, jongens. Twan. Ja. Als je nou eens eventjes niet grapjes maakt over Kees' microfoon, maar even gewoon iets googelt wat ik je net heb gezegd. Nou ja, dat wil ik je wel vertellen. Oh. Het gaat erom dat Chinezen kopen eigenlijk alle pannen in Giethoorn op. Dat is nu aan de hand. Ja, maar dat is al een tijdje aan de hand. Te gek. Ja. Te gek, I love that. Giethoorn is een lijpe plek. Chinezen zijn crazy, man. Lijpe plek om in. Slimme pannen. Is een Giethoorn ook een ding? Is dat ook een gebruiksvoorwerp? Een Giethoorn, vraag ik me af. Twan? Goeie vraag. Ja, Twan. Een Giethoorn. Make yourself nuttig. Dat misschien een soort peniskoker uit... Nee, Suriname. Oh, ik ben op het vliegveld Suriname en we zitten daar en mijn vriendin zegt ik wil nog even wat eten. Maar ja, ik zie daar gewoon een paar van die kleine shoppies waarvan ik denk van ja, dit zijn niet echt die shoppies die een keuken achterin hebben. Die zijn niet nu aan het koken. Dit is op gewoon, het vliegveld? Ja. Nee, man. Dit is gewoon shit die ligt hier al vrij lang, je weet toch? Dus ja. je moet die stomik hebben. Als je van Suriname naar... Als jij in Suriname bent, je vliegt naar Nederland, kan je dit waarschijnlijk eten. Als jij een Nederlander bent die nu terug naar huis gaat, moet je dit niet eten. Want jouw hele bio-huishouding is niet ingesteld op dit soort geintjes. Dat is gewoon niet zo.
En zij zegt van, nou, ik ga wel wat eten. Ik zeg, oké, cool, ga jij wat eten? En zij zegt van, jij moet ook wat eten. Ik zeg, ik hoef niet te eten. Je weet toch, KLM, we krijgen zo te eten. Ja. Dat is allemaal goed. Ik hoef niet nu te eten. Ik krijg ook te eten, toch? Ben cool. Ja, ik krijg ook te eten. Maar ja, ik ben wel heel makkelijk te overtuigen in dat soort dingen. Dus zij zegt, moet je even wat eten? Ik zeg, oké, doe maar een kroketje. Dus ik krijg een kroket daar? Ja, van die Surinaamse kroketten. Dus ik neem een kroketje. En ik wij krijgen geen eten nu trouwens. Wil je wat eten? Waar is ons eten? We gaan zo wat eten. Gaan we zo even wat eten. Oké. Oké, dus we zitten op, we zitten daar op een gegeven moment. Ik word misselijk. Larry, I'm back, guys. Larry Croft is op televisie en ik word misselijk. En ik ga in het vliegtuig zitten. Ik zeg tegen mijn vriendin van, ik ga echt super slecht. En ik word helemaal, ik krijg koud zweet. En zo. En ik zeg, oké, je moet even niet meer tegen me praten. Ik ga gewoon proberen te slapen. En misschien word ik over 4 uur wakker en ben ik gewoon geblest in die tussentijd, toch? Dus ik val in slaap. Oh, mijn god. En op een gegeven moment, ik word wakker. En er wordt zo, meneer, u eet. En ik ruik zo. Zo'n whiff van een soort kruidige shit. Ja. En ik had, voordat ik ging slapen, onthouden dat mijn vriendin iets, een kauwgompje had gegooid in een papieren zakje. Ik had onthouden, daar is een papieren zakje. Oh, ja. Dus ik zo. Ja. En op een gegeven moment was ik zoveel aan het kotsen dat ik dacht, ik weet niet of dit zakje sufficient is. Ja. En ik dacht, iedereen in het vliegtuig weet nu. Jou. Sowieso. Deze guy. En die lachen van je teringlaaien. En nu stinkt het door jou op teringlaaien. En jij moet eruit gegooid worden. Dus ik ben. En de kots is precies tot de rand. Zo'n zak. Helemaal vol. Goed zakkie. Ik ben klaar. En je ruilt het precies om dat voedsel. Ik ben klaar. Toch? Dus komt stewardess. Ik hoor zo'n stewardess. Ik ga zweten en zo. Je weet toch. Helemaal slecht gaan. En ik hoor zo'n stewardess zo zeggen van, gaat het een beetje met u, meneer? En mijn vriendin zegt van, ik denk dat het wel goed met hem gaat. Kunt u dit zakje meenemen? Nee, dat mogen we niet doen. Hij moet het even zelf weggooien. Want zij mogen niet shit aanraken, waardoor ze wellicht AIDS krijgen. Nou, besmet. Wow. Je weet toch? Want dan gaat het voor hetzelfde geld het hele vliegtuig rond. Die zijn ook fucking blij met die regels zijn ze ook heel blij natuurlijk. Ja, maar wat is het verschil met dat je als je het zelf weggooit, dan is het toch nog steeds een probleem. Ja, nee, hij mag gewoon doodgaan. Ja, nee, is liability toch? Is liability. Hmm. Ik weet niet, maar als liability is zeg maar juridisch gezien, als zij de reden is dat iedereen over zijn nek gaat, en ik fucking suing. Maar los daarvan, moest je nog een keer kotsen daarna? En nee. Toen ben ik in slaap gevallen en toen heb ik, dat is wel chill, want ik was een soort van, jij weet toch, als je als kind ook kotst, dat je gewoon daarna die soort gekke slaap. En dus ik kwam in die slaap en toen werd ik wakker en toen was ik in Nederland helemaal blij. Dacht van, wauw, dat is wel fucking, dat is wel weer heel relaxed. Echt dope, man. En daarvoor maar je moest niet schijten. Ja, zeker. Ook wel. Ja. Dat heb je in je broek gedaan. Kotsen, daarna ging ik naar het toilet. Heeft mijn vriendin. Onderbroek. Heeft mijn vriendin. En dan weet je dat je de juiste. Dat je echte soulmate hebt. Ja. Want ik wist niet dat zij achter mij aan was gelopen. Maar zij was dus blijkbaar. Ik zat op een gegeven moment, zit ik 3 kwartier die play. Ik denk, die kan toch niet? Niemand zit aan die wc. Ja, en toen kwam ik eruit, stond mijn vriendin daar gewoon. Te bewaken. Ah, ja. Wauw. Ja. Dat is nice. Dat is love, hè? Ja. Dat wist ik niet. Ja. Dus ik kwam eruit. Ik dacht van, hé, dat is top, man. Ja, dat is top. Ging ze dus niet uit saamhorigheid ook gewoon scheiden die anderen aan tegenover jou. En jou en zeggen. Zeker, ja. Een soort spetterkak. Nee, maar oké. Projectiel. En Ik kon gewoon dat momentje zeg maar, ik kon niet meer omgaan met de liefde die je net ja, dat weet uitte. Ik. Ja, nee, maar dus eigenlijk was dat gewoon alles ik heb liefde. Je zwakke plek. Ik alleen heb je zwakke plek. Ik denk, ik ken hier niks mee. Ik moet het kapot maken. Bro, kijk, je bent 10 jaar vrijgezel geweest. Je bent nu een half jaar in een relatie. Daar ben je helemaal trots mee. Ik weet al wat jouw zwakke punt is. Oké. Is echte liefde. Want je hebt jouw psychiater heeft tegen jou gezegd, je liefde en de rest. Dit was de grote epiphany voor jou. Dit was het moment waarop. Dit nu, dat kotsen. Nee, liefde en de rest. Oh ja. En nu heb je dus, maar dat is nog steeds wel jouw zwakte. Je kunt nog steeds niet zo goed omgaan met echte liefde. Ja, ben jij natuurlijk helemaal professioneel. Nee, maar iedereen. Sowieso wil ik even een ander verhaaltje, mijn verhaal vertellen van ziek worden. Okay. En het heeft niet echt te maken met de liefde, maar het was wel een dame ook in kwestie. Hmm. Was er veel kots? Nee, het was wel veel diarree. Okay. Was er veel Collins, dacht ik dat hij aan het zeggen was. Was veel Collins, hè? I can feel it. Ja, waar luister je naar toen je aan het kotsen was? Veel Collins. Maar, luister je veel Collins? Nee, man. Kom weer iemand binnen, man. Dat is wel lachen, een soort van cameo's de hele dag. Figurant. Maar, ik was in... Wil je whiskytje, Erik? Lekker, man. Ja, toch? Ja, kom op, man. Erik heeft deze tafel gemaakt. Kikker, man. Oh, dankjewel. Checkie van Erik.
Kom je even hangen. Even een glaasje. Een glaasje voor Erik alsjeblieft, jongens. Kom op, even. Doorpakken. Nou. Kom, doe even een glaasje voor Erik. Hé, hè? Dat kan niet, hè? Twan, doe even een glaasje. Oh, jij heeft dat. Ja, cheers, proost, man. Ja, kom. Proost. Even, ik kan me sowieso niet herinneren de laatste keer dat ik zoveel whisky achter elkaar heb gedronken. Ja, het is fucking gezellig. Ik vind het ook gek dat ik niet... Het is vrijdagavond. Ik vind het gek dat ik ook niet nog meer mode drunk ben. Of ben ik dat wel? Ben ik wel mode drunk? Je bent drunk, ja, sowieso. Ja, ik had al heel vrij... Toen jij op onderbroek begon te doen, denk ik... Hij gaat slecht. Niet meer gaan pitten, man. Ja, snap ik. Maar ook een checkie dan. Vind ik altijd wel gezellig. Nou, ja. Je bent ziek geweest. Ja, ik was in Thailand. Ja. En op een gegeven moment, ik was daar een maand. Mm-hmm. Wauw. Alleen? Ja. Zie? Wat zo? Is een... Ja, oh, snap je? Want inderdaad, hij heeft gelijk. Ja, maar jij kan niet alleen zijn of zo, toch? Dat was het, toch? Of jij gaat niet reizen in je eentje? Nee, dat klopt. Ik ga inderdaad niet reizen in mijn eentje. Alhoewel... Je bent niet gaan alleen. Laten we hem gewoon nu even alleen laten. En dan dat filmen, toch? Kijk wat er gebeurt. Ah! Laten we met z'n allen weggaan. Weet je, maar dit is wel een ding. Dit zou... pakt hij een stift. I'm very scared. Maar ik zie dat boekje gewoon voor me. Hè? Ik zie dat boekje gewoon voor me. Dat is gewoon een paar bladzijden. En het begint gewoon I'm very, very, very. En op welk boekje? Jouw boekje. Het was geen boekje, was op de fucking muur. Ja, ik snap dat het op de muur was. Maar stel, het was een boekje. Ja? Dan zou ik dat boekje misschien wat kopen. Wat vind je van Herman Finkers? Ik weet niet zoveel van hem. Ah, hij is wel grappig, hoor. Hij had dus een boekje. En hij was aan diarree, man. Herman Finkers. Nee, was aan diarree. Hij begon met dit boek. Hij begon met deze fatu. Hij zei... Hij begon ermee. Hij zei, dit is een boekje wat ik heb gelezen. Verhalen voor in het haardvuur. Voor in het... Dat vond ik al grappig. Oké, okay, ja, dit zo heet dat boekje. En dan begon hij zo. Ik vind hem wel grappig. Oké, ik heb podium... ik heb even serieus genomen deze show. Ik heb podium in laten richten door Jan de Bouffrie. En dan zag je zo'n heel... helemaal leeg podium met alleen een palmboom erop. Ja. Hij zei, ja, een nieuw podium, even refreshen. Dus ik heb het laten ontwerpen door Jan de Bouffrie. Hmm. En dan zei hij, ja, dan behalve de palmboom, dat heb ik zelf bedacht. Nou, dat was gewoon... Ja, dat is wel lachen. Hij is ook wel goed, hoor. Ik hoor van veel mensen dat hij best goed is. Hij is een soort punchline rap. Maar ik wil nog steeds hebben over Mitch diarree Mitch van Hedberg? Patrick. Ja, fucking Mitch Hedberg. Okay. Maar Mitch Hedberg... Ik ken niks van Herman Finkers. Ik ga Mitch Hedberg niet vergelijken met Herman Finkers. Ja hoor, Herman Finkers, de Nederlandse Mitch Hedberg. Blut op, man. Maar ja, jij staat te scheiden tegen de muur. Maar jij gaat het vergelijken. Dat hebben toch afgesproken dat we dat niet gingen doen. Nee, inderdaad. Even ophouden. Nee, dat is niet waar. Jij zegt vergelijken is interessant of zo. Ja. Over Jordan en LeBron. Nou, ik weet niet. Jij duidt het elke keer als dusdanig. Daar ben jij een duider. Dat is waar. Ik ben een maker. Vergelijken is niet oké. <okay. laughs> Ik zeg altijd ik een creatief persoon, maar ik vind een maker vind ik ook wel goed. Toch maker, toch? Fucking vet. Auteur ben ik. Een creator, maar ik inderdaad, de letterlijke vertaling is gewoon maker dan, dus ja. Ja. Goed. Ja. Maar ik wil graag ik weet niet meer waar we op zijn blijven hangen. Ja, hij was ziek aan het worden. We zijn aan het afdwalen nu. Wij zijn aan het afdwalen, hij was aan het poepen. Jij was aan het kotsen, hij ging poepen. We hadden het over ziek zijn, ziek verhalen. Ja. Oh ja. En ik was dus in Thailand, oké? Okay? Oh, ja. Alleen. Ik was alleen. Dat was maar hoe kom je... Oké, okay, dus ik, sorry. Waarom ik sorry dat ik weer onderbreek. Laten we eerst mijn verhaal fucking afmaken. Okay, en dan... maakt niet uit, maar... Swag. Gewoon voor de verandering even. Ja, omdat ik heb ook niet heel al te veel energie. Nee, en dan ga ik afdwalen. Ja. Oké. Okay. Maar wat wil je vragen? Nee. Dus... op een gegeven moment heb ik een hoop plekjes ontdekt. Koh Phangan zit ik, het eiland. Ja? En op een gegeven moment heb ik een plek ontdekt. Battle Beach. Ja, Battle Beach. Battle. Oh, sorry, ja. Fles. En Batty Beach. Allemaal. Ik heb mijn dik zakt over de eerste. Batty Beach. Wilde Haren, de podcast. Mede mogen gemaakt door Batty Beach. Batty Beach. Dus, oké, je kon heel moeilijk daar komen. Als je kijkt op de map, zag je dan een heel dun weggetje. Werd ook afgeraden. Niet via die weg gaan. Ga gewoon via een ander eiland. Eiland hoppen, toch? Met een boot. Ja. Interactief op daarmee. Ik heb een scooter. Agressieve guy. Ik kom er wel. Mm-hmm. Nou ja, het was een half uur naar beneden, off-road. Was niet te doen. Ja. Ik moest mijn rem inhouden. En het was gewoon geen weg. Het was gewoon allemaal stenen en al die shit. Helemaal alleen gek. Dus, ik wil daar achteraf hier nog een vraag over stellen, maar onthoud dat gewoon. Ik onthoud. Je hebt het al een paar keer gezegd. Het is aan jou om dit te onthouden. Ja, okay, ik ga je zo meteen helpen herinneren dat jij wilde vragen. Thanks. Maar ik weet niet wat je wil vragen. Dat is aan jou. Nee, oké. Okay. Ik kom daaraan bij dat eiland en het is fucking as the beach, fucking DiCaprio. Ah. Prachtig. Mm. Ik heb gisteren nog een referentie gemaakt. Boeit me niet, ik heb hem over mijn verhaal nu vertellen. En dus ik kom daaraan bij het strand en het is ongeveer niet langer dan 50 meter. Dat is kort gek. Ja, dat is heel kort.
niks in de buurt. En prachtig. Ligt eraan. Als je moet kruipen, is het ver. Sure, dat is een beetje ever heard of. En... dat is een soort onderbroek. En het is prachtig. En weet je wel, fucking chill. Ja. Op een gegeven moment... werd ik daarvan dus. En ik ontmoet een meid. Braziliaanse meid. Tuurlijk. Zij spreekt mij aan. Ja, tuurlijk. Are you surfing? Ja, ik zeg tief op met surfen, man. You were there swinging your dick like... ja, precies, ja. What's en, a princess like you? Ja, ja, ja. Nee, ja. Zij spreekt mij aan. Sprak mij aan. Ah, ja, sorry, sorry. En, maar zo zijn we Braziliaans, hè? Ja. Voor alle duidelijkheid. Heel sociaal. Nou ja, het is, er is geen... Oh, man moet ons... Ja, vrijpostig inderdaad. Ja, weet je, dat was, dan mag een Nederlands wel wat van leren. Mm. En, nou, leuke meid. Wij een beetje zoenen en dansen. Ik probeer natuurlijk mee te nemen naar mijn kamer. Niks mis mee, voor alle duidelijkheid. Nee, dat was ook sowieso niet alsof dat ineens ding. Nee, maar zij zei, nee, nu niet. Oh ja. Hij zei, oké. Ik zie je morgen, laten we wat gaan doen. Echt een date dus. Ja. Ik neem je mee. Neem je mee naar fucking Bottle Beach. Ja. Je hebt geen idee wat je gaat zien. Inderdaad. Ja. Met z'n tweeën op de fucking scooter naar beneden toe. En weer zijn een beetje bang. Wetende dat je weer die hele gekke... Weet dat ik hele... Maar ik weet, als we daar aankomen... I made it. Ja, ik dacht dat je haar daar al ontmoet had. Maar dat is fucking niet zo. Nee. Oh ja. En... ja, in mijn beleving heb je haar daar ontmoet. Ja. En... ik kom eraan en zei ik, oh jezus, paradijs, weet je wel. Nou, ja. Ik ben naar Chili Billy, weet je wel. Tuurlijk. We gaan nu nog niet neuken, maar vanavond wel. Ja, seal deal. En we laten nu gewoon genieten van de uitzicht. Tuurlijk. Fucking Thailand hero. Tuurlijk, ja. Ik ben zo'n sticker. Ja, we gaan een hapje eten. Ja. Ik bestel no name shrimps. Zo heet het ook, op het menu staat no name shrimps. Zo, je weet niet waar ze vandaan komen, maar... Geen idee. Ik had daar vorige keer, toen ik mijn eentje was, had ik daar gegeten, niks mis mee. Ja. Ik neem de shrimps en als je niet goed gaat met shrimps, dan merk je vrijwel direct. Ja. We nemen die shrimps. Ik ging nog mijn haar in het water in en ik ga een beetje aan haar zitten. Zeg, nee, nu niet, zometeen vanavond. En ja, oké. Ja. Weet je wel, ik weer terugtrekken. Ik ben iemand, ik zoek mijn grenzen op. Ja, tuurlijk. En je moet mij stoppen. God. Ja. En als je me stopt, agressief. Ik ga niet door en dat. Ja. We gaan niet verder, ik respecteer dat. Ja. Okay. Nou ja, wij die shrimps eten. Zij niet trouwens, man. Oh ja, slim. Ja, zij nam iets anders of whatever. Zij wist al. Op een gegeven moment dacht ik van, dit is niet goed. Maar de toilet had ik al gezien voor alle duidelijkheid. Ja. En dat is een heel nasty verhaal. Maar de toilet die daar was, de enige toilet. Tot de rim gevuld. Met stront. Met whatever. Ja. Doortrekken is gewoon niet mogelijk. Ja. Ik ben een keer in de beerput gevallen. Boeit me niet. Oké. Okay. Ah. En... Je had niet hoeven lachen, bro. Je had niet hoeven lachen. Ja, dat was een erg goede segue. Dit was jouw joke, hè? Nou, maar lachen toch? Ja, het is gewoon grappig. Als het een sketch was, had ik het ingehouden. Want toch, we zijn iets aan het maken. Maar ja. Nu, oké. Nu ben je gewoon een duider. Ja, en het was een duider. En, ik denk, ja, ik moet nu echt naar het toilet. Ik boven het toilet hangen. Mm. En ik denk, het is gewoon niet goed. Maar dat was gewoon water. Wat ik pissen uit je reet. Ontlasten was. It happens. Is oké. Okay. Zolang maar geen bloed is. Dan wil je gelijk niet meer neuken. Wat een goede, menselijke iets is. Nog wel weer neuken. Het is niet zo leuk als je pis uit je reet. Nee, als je ziek bent, op een gegeven moment dan veranderen je behoeftes. Ja. Zijn prioriteiten. Mm-hmm. Ja. Ik wil nu gewoon beter worden. Mm-hmm. Ja, en toen wou ze natuurlijk opeens. Nou ja, zij had wel verwacht. Ja. Daar is jouw ambitie van aangekomen om beter te worden. Ja, inderdaad. Erik haakt af. Erik is weer van gaat over schijten. Whatever. Fuck this shit. Is dit nou? En, is dit Hans Theo? Ja, is dit een nieuwe Hans Theo? Nee, ben ik niet. Dus Dus je bent lekker aan je kont aan het lekken. Maar ik zeg nog niet tegen haar. Het gaat niet. Je houdt nog even voor jezelf. Ja, je dacht misschien... misschien nu gaat het over. Misschien draait nog bij. Precies, ik heb gescheten. Nou, het is allemaal eruit nou. Watertje bestellen. En het was alweer oké. Maar ik was wel lang weg. Ja. Dat wel. Ja. Ja, precies. Dus zij wist wel, er is wel waarschijnlijk iets zijn. Maar je hebt het er nog niet over natuurlijk. Ja. Nee, precies. Ja, toen even hoog allemaal, weet je wel. In de sferen. We rijden terug. Die was fucking pittig. Uphill. Ja. Was al pittig in mijn eentje. Ja. Uiteindelijk... terug is wellicht nog heftiger dan heen. Ja, terug was wel heftiger, ja. Ja, ja, dat was wel zwaar. Wij naar boven toe. En op een gegeven moment komen we gewoon aan. En ik zeg, we gingen nog wat eten. En ik was gewoon helemaal niet meer chill. Ja. Want hij boerde mij ook meer niet. Niet meer. Ja. En toen
Toen moest ik weer naar de wc. We gingen even nog een drankje doen, weet je wel, ergens. Moest ik weer naar de wc. En toen heb ik gewoon, oké, nu moet ik bekennen. Want ik gaf wel, tenminste, ik gaf hem haar, ik bedoel... Ja. Het was een leuke meid en wil gewoon eerlijk zijn. En ik was niet per se, ik wil niet per se, gewoon een leuke tijd. Ik wil niet per se, ik moet jou neuken of whatever. Je wil gewoon een leuke tijd. Ja. En je moet gewoon eerlijk zijn, we hebben leuk met elkaar, we zijn tof voor mij. En ik zeg, ik moet even eerlijk zijn. Nou, ik voel me niet zo goed nou. Ik heb een beetje last van mijn buik. Ja. Ik zeg, oh ja, dat is vervelend. Maar je zag ook aan haar, ze is ook op vakantie natuurlijk. Ja. Ja, wat moet je daarmee, behalve, ja, vervelend. Ja. Ook weer schakelen, toch? Ja, want dit is een soort relatieshit. Ja. Zo van, als je in een relatie bent, ja, okay. Een beetje wel, ja. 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 En, toen gingen we nog, we zaten wel in hetzelfde complex, om zo maar te zeggen. Minderwaardigheid. Maar ik dacht, hè? Ja. Hetzelfde. Dat is een goeie, man. Dank je wel. Dat is de eerste goede grap. Dank je wel. Ik hou het wel. Ik hou het bij onderbroekje, maar oké. Okay. En enige reden zijn we nog wel in mijn kamer. Zijn naar mijn kamer toe gegaan. Maar volgens mij was op dit punt is mij een soort van aan het helpen. Zal ik meelopen naar je kamer of zo? Zoiets. Dus we waren daar. Ze is een luier aan het omdoen. Ja. En toen zou ook nog lekker kamperen, weet je wel. Dat is nog wel oké. Ik heb hem in ieder geval nog even naar zijn huis gebracht. En toen stond ik daar. En toen boeide me ook allemaal niet meer. En toen dacht ik, oké, ik zie je. Ja. En het was fucking heftig. Inderdaad. Ik ben naar de eerste hulp gegaan. En ik kreeg een prik uiteindelijk. Ik was alleen maar naar het toilet gaan aan het schijten. Aan het zweten. Je was gewoon echt gewoon... want je kan heel ziek zijn daarvan. Ja. En als dat niet wordt toen ben ik in die nacht nog naar de spoedeisende guy gegaan. Ja, die toevallig aan de overkant chillde, gelukkig, maar er moest niet geen afstaande, was gewoon aan de overkant. Ja. En dan moest ik daar, kreeg ik daar een prik en de volgende dag was gelijk weer oké. Maar ja, zij de volgende dag ging gelijk weer weg. Ja. En toen kwam ik haar nog een keer tegen toevallig op een ander eiland. Ja. Want je komt, weet je, je bent eiland aan het hoppen, de hele tijd. In Thailand ga je meerdere plekken. Ja. En toen was het klaar. Oh, dat was helemaal de hele romantische Het was een hele andere missie nu. Ja. Dat was toen. Mm-hmm. En zij was toen een duikcursus aan het doen of whatever. En mij boeit het eigenlijk ook allemaal niet meer zo. Alleen je hebt toch iets dat je denkt van... Ja, zonde. Was zo dichtbij. Zonde, ja. Got a close the deal. Precies. Ja. Dat had ik meer. En, en zij voelde het ook misschien dat het onpersoonlijk is geworden nu. Ja. It happens. Dat is lauw, man. Ja, ik it happens. Ik heb ook wel eens gescheten in mijn broek. En toen... Toen was er gewoon, toen kwam er, oké, ik ben buiten een café, toch? Dit was in Eindhoven, trouwens. Ja, lachen dat jij begint met het eindpunt. Dit was misschien wel dezelfde dag als dat ik... Dat ik ben zo blij, mag ik eventjes voor de record staten, dat ik zo blij ben dat je dit verhaal gaat vertellen? Ja, hij is blij. Ja. It's a true story. Het was misschien wel dezelfde dag dat ik... Het was wel grappig dat je zei van... Oké, maar ik heb een keer gescheten in mijn broek. Ja, toch. Nu komt het verhaal. Ja, maar je overrompelt mijn verhaal gelijk. Ja. Ik heb gewoon echt 20 minuten mijn best gedaan om een goed verhaal te vertellen. Ja. Maar jij was er gewoon over met... Oké, maar ik heb gescheten in mijn broek. Ja, maar dit is gewoon zo kan het van de andere kant afwerken. Jij hebt verteld hoe het ging. Dat je eerst het normaal was. Nee. En eerst was gewoon het opbouwen. Wat hij nu gaat vertellen... Het begon bij het einde. Dus zeg maar, dus ik scheid eerst in mijn broek. Zeker nog, je hebt nu gescheten in je broek. Ja, ik heb nu ook een beetje gescheten in mijn broek. Maar anyway, ik ben in Eindhoven uit aan het gaan. Straans eind. En misschien was het wel dezelfde dag als dat ik dus Theo Maas tegenkwam. Maar anyway, ik ben op Straans eind. Ik ben uit aan het gaan. Ik ga voor de Altstad zitten en ik heb gescheten in mijn broek. Waarvoor gaan zitten? Altstad? Ja, ik heb al voor Altstad. Altstad is een café op Straans eind in Eindhoven. Okay. De Eindhovenaren zullen zeggen, jee. Ja man bro. Anyway. Bro. Dus ik ga daar buiten zitten en toen was er ook, had ik dus een heel leuk gesprek met een meisje. En maar hij had al zijn boek geschreven. Ik ben nu aan het lachen omdat ik me zorgen maak dat er helemaal geen punchline to the story is. Ja, de punchline is... Nee, en dan je gaat alleen vertellen. Hij heeft ze gescheten in zijn broek. Ja, maar hij gaat Kees niet naar huis. We gaan Kees niet helpen. Hij gaat niet naar huis. Even stil nu. We gaan Kees het verhaal laten vertellen. Oké. Dit is Chris Rock die tegenvalt. Kijk eens naar voren weg. Oké, I'm sweating. Oké, nee, dus ik... Maar één vraag nog. Was je dronken toen? Ik weet niet of ik dronken was. Oké. Oh, wow. Ik weet niet of ik dronken was, maar ik had in ieder geval, ik had gewoon wat gerookt en ik dacht van, nu moet ik gewoon poepen. Dit was gewoon te veel van het goede. En dus ik laat een beetje, de glijd is langs mijn broek, maar ik denk, oké, het is koud en het was dus rond deze tijd.
En ik denk, het is nog niet genoeg om meteen te vertrekken. Ik dacht van, ik ben hier nou toch al. Nou, dan had je wel alcohol wat op. Ja, dus anders. Ik dacht van, ik kan niet. Ik kan niet weggaan. Ik ga wel zo, maar nu kan het nog even leuk zijn. Dus ik ga buiten zitten in een cafeetje, een biertje drinken. Mm-hmm. En er komt dus inderdaad een leuke dame aan. Die begint zo'n gesprek van, ja, leuk, bla bla. We zijn praten met ze. Zegt van, ja, op een gegeven moment zegt ze, ja, het stinkt hier wel echt enorm naar kot. Naar kot, zegt zij. En ik zeg zo, ja. Ik weet ook niet wat het is. Op dit moment weet je nog steeds niet wat aan de hand is op dat moment. Ze weet nog steeds niet wat aan de hand is. Nee, jij ook niet. Nee, ja, ik weet. Hij heeft geiten zijn broek. Ik weet dat hij. Maar jij blijft nog chillen terwijl je weet dat je scheid in je broek hebt. Dat had ik net proberen te vertellen. Ja. Oh, sorry. Hij blijft gewoon chillen met scheid in zijn broek. Ik realiseer hij gaat naar zo'n chick zitten en die chick begint op de chant. En hij zegt tegen die chick. En die chick zegt, het ruikt naar kots. En hij zegt, ik weet ook niet. Ja, ik deed net alsof ik niet wist dat zij mijn scheet rook. Ja, en dat heb maar ik dus... je scheid. Mijn scheid. Ja, scheid. Er zaten stukjes poep aan mijn onderbeen. Kerel. Maar ik dacht van, ik hou dit gewoon nog even vol. Nou ja, dat was ook het hele verhaal. Toen ben ik op een gegeven moment alsnog vertrokken. Maar ik heb wel heel lang gedacht van... Je bent zo normaal hierover. Misschien kan het wel. Ja. Ik heb vandaag nog verteld, en ik kan het niet vaak genoeg stressen in deze in wildharende podcast. Kan gewoon. Van, ik gun het iedereen om in zijn leven, als je echt gezegend bent, zoals ik gezegend ben, dan heb je ooit in je leven een mattie gehad, zoals Kees, die jou op avonturen heeft meegenomen. Yeah. Ja, die je gewoon, waarvan je gewoon weet, dit is uniek. Wat ik nu meemaak met deze guy, dat is wat ik... Of wat ja, ik was die guy. Altijd. Jij was die guy, hè? Ik denk het wel. Ja? Nee, ik weet niet. Iedereen had zo iemand. Maar uit achteraf hoor je wel verhalen toch over jezelf. Ja, whatever. Ja. Maar goed, dit is inderdaad gewoon goud. Ja, maar ik zou dit namelijk nooit navragen. Want op een gegeven moment kwam er een punt. Er was een punt waarop ik mocht vertellen over Kees, de raarste dingen over Kees mocht vertellen. En dan was Kees altijd van, ja, Space Kees. En dat was altijd cool. En op een gegeven moment kwam er een punt waarop Kees het niet meer leuk vond dat ik... Ja, maar er zijn bepaalde momenten. De gekste verhalen. Er zijn bepaalde momenten, dat komt omdat Vinnie natuurlijk dit natuurlijk... Kijk, nu... Maar vertel het uit trots. Nu sluit het aan op dit moment, toch? Op jouw moment. En dan kan je dat vertellen. Ja. Maar er waren momenten dat hij gewoon zei... dat hij gewoon out of the blue zegt... Ja, en toen scheen Kees in zijn broek. En dan was hij zo... Je hebt ook gelijk, Je party trick, je party verhaal. Ik heb daar ook van geleerd. Maar nee, dat was niet een party trick. Het was gewoon dat ik zeg maar... Dat de ervaring die ik dan had met Kees was zo... Voor mij zo speciaal. Ja. Dat ik gewoon dacht van... Ik kan dit verhaal... Ik denk dat ik dit verhaal mooi kan navertellen. En laat me dit verhaal vertellen over Kees. En hoe lijp de shit was die hij soms deed. Ja. En dat was gewoon... Vannacht nog heb ik verteld... Is een auto... Twee mensen in mijn auto en we rijden naar ik bracht ze ergens heen. En toen heb ik nog verteld over jou, maar niet gekke verhalen, maar gewoon meer zo van... He's a legend, ik zei he's great, nou ja, he's good looking. Ja, nee, maar ja, nou oké, daar kan je flauw over doen. Maar nee, ik zei letterlijk van, ik gun het iedereen om in zijn leven een mattie te hebben met wie je gewoon dingen kan meemaken, waar je hopelijk zeker mee in huis komt te wonen. Uiteindelijk wat je wilt, uiteindelijk, wat jij het over, als je oud bent, al die shit, die wil verhalen hebben. Ja. Ja. Heel verhalen hebben. Ja. En hopelijk eens ook goed vertellen. Ja. Dat is waar het allemaal om gaat, verhalen. Ja. Zeker. En dus. Want het is namelijk... Dat is vrede. En vrede, ik denk en dat... En geluk ik denk, misschien ik wel. Ik denk dat vrede en liefde... Wat bedoel je met als vrede? Vrede is zeg maar... Oké, liefde. Ja? Je hebt liefde en de rest, zei jouw psychiater tegen jou. Nou, ik denk dus dat dit is wat... Ik weet niet meer of iemand dat tegen me zei, of dat ik dat zelf heb bedacht, of dat ik het ergens heb gelezen, maar... Ik heb waarschijnlijk... Iemand zei op een gegeven moment tegen mij van... Weet je, er wordt vaak gezegd, tegenovergestelde van liefde is haat, maar dat is niet waar. Liefde is alles. En er zijn alleen maar dingen die er in de weg liggen. Mm-hmm. Van liefde. Mm-hmm. En dat kan haat zijn, jaloezie, ijdelheid, hè, de zonde. Ja. Maar liefde is het ding. Het mm-hmm. ene ding waar het allemaal om gaat. En ik denk dat vrede... vrede is niet per se liefde. Maar ik denk wel dat vrede is die erkenning dat liefde het is. Dus wanneer je erkent dat liefde het ding is, dat is vrede. Dat is wel waar ik nu ben. Of rust bedoel je? Of, ja. Tenminste, of cool. Hetzelfde een beetje. Ja, hetzelfde. Dus het moment waarop je gewoon kunt denken van... Zelfs als iemand boos op je wordt... Iemand wordt alleen maar boos op je if they care, toch? Op het moment dat iemand kan geven om je, dan kan iemand boos worden op je. Als je niet geeft om iemand, kan je niet boos worden. Snap je? Heel veel mensen in Nederland geven om Gordon.
heel veel mensen in Nederland geven om Geert Wilders in een crazy ass sense. Maar je kunt niet boos zijn op Geert Wilders als je niet ergens geeft om hem of geeft om waar hij voor staat, op zijn minst. Nou, dat weet ik niet. Of waar hij niet voor staat. Als iemand mij afsnijdt in het verkeer, dan geef ik niet om die gozer. Hij moet gewoon dood. Maar je haat hem ook niet. Nee, dat is meer dood praktisch. Ook weer niet. Nee, dat is meer praktisch. Oh, daar heb ik ook een theorie over. Nou, je weet toch, oké, dus je hebt in Amsterdam, als je... Nee, even wachten, Finn. We moeten terug naar Kees. Ja? Dit fucking verhaal. Ja, toch? Oké, okay, cool. Ja, maar het verhaal is... Twan, waarom sta jij? Gewoon. En waarom nee, heb jij... Nee, wacht even. Moeten we afronden? Waarom heb jij een sigaret... Wat is er nou aan de hand, Twan? Wat is dit voor gezeik? Ik kom ben je nou ineens weg aan het gaan? Hebben we afspraken? Oké, okay, qua goed. Tijd. Oké, okay, Patrick. Patrick. 15, ja. 5 minutes. Alphabet. Go. Wat had dat in? Alphabet. Ja, daar waren we die nog. Documentaire bedenken. Documentaire. Ja. Maar... Go. Man, fucking Kees in zijn broek gescheten, man. Nou ja, oké, okay, dus oké. Okay. Het was... Oké. Maar ik vind... Okay. Ik zit niet aan tijd voor de duidelijkheid. Nee, nou, ik ook niet. Nu okay. Is het gewoon... Ik ook niet, maar oké. Okay. Zijn jullie, Kees, hè? Je moet mij stoppen. Moet jij naar huis, Twan? Ik heb geen haast, maar misschien de mensen op de achtergrond. In dit misschien. Verhaal moet je mij stoppen als je zegt van... Je moet dit verhaal niet meer vertellen. Nou, vertel het gewoon. Nee. Ik wil wel echt dat je me stopt. Dat vind ik niet erg, want ik stop ook gewoon. En mensen mogen het dan gewoon niet weten. Maar ik weet nog niet wel. Ik ben ook die guy dat als we toepen en ik toep eroverheen en ik heb gebluft. Ik zeg je ook niet dat ik heb gebluft. Nee, maar luister. Voor de duidelijkheid, het is niet zozeer broek. Het is gewoon wat ik gewoon heel leuk vind en interessant vind. Ja. Is jouw overweging. Ja, hoe jouw gedachtegang op dat moment werkt, dat je niet gewoon naar huis gaat en daar kan ik wel iets ik moet nu naar huis, want ik heb mijn fucking broek gescheten. Oké, okay, dus op een dag leed ik de auto van Kees. Wij lenen de auto van Kees. Kees stop. Nee, maar wat wel interessant hieraan is dat inderdaad het scheiden in je broek, wat dit verhaal ook ongeveer is, maar anyway, dat is gewoon weer... Zo, heb je nog een keer gedaan? Another, ja, ik scheid gewoon af en toe in mijn broek. Dan meen je? Ja, maar ja, hé. Hey, maar heb je een aandoening? Heb je last van iets? Nee, ik denk dat ik geen officiële aandoening heb, ik doe het niet ook niet elke week. Maar is het for real? Heb je nog een keer gescheiden in zijn broek? Ik heb sowieso al een paar keer in mijn leven gescheten in broek. En op andere plaatsen gescheten. Maar anyway, point is... Toen je volwassen was. Toen ik volwassen was. Maar point is... Dit heeft gewoon te maken met inderdaad misschien drank. Gebruik maar vooral dat je dan cafeïne drankjes doet. En koffie en sigaretten. Ja, dat makes you maar shit. Maar de reden waarom maar ik... Maar is ook waarom... drugs toch dat je, maar... dat je gaat scheiden? Welke drugs is dat? Weet iemand dat? Kijk jou een roze tegenaan. Erik. Er is een bepaalde... Wat voor drugs is dat? Dus je gaat scheiden. Ik rook alleen wiet, dus I don't know. Dat is niet... Bedoel je echt gewoon medicijn of echt drugs? Nee, echt drugs. Het is bepaalde drugs dat je op een gegeven moment ga je gewoon... Dan ga je op pad en op een gegeven moment is het vaak voorkomen dat je gaat scheiden in je broek. Lean. Ik weet niet, denk dat het ketamine is. Nee, pilletjes zijn of zo of whatever. Ik google nu drugs poepen en het eerste wat boven komt, dat is poepen tijdens ecstasy. Ja, ecstasy. Dat is het dan misschien. Oh, ja. Een van die dingen. Ja. Nou, wat zo'n ding toch, zo'n foto toch bij Sensation White of zo, toch? Hebben we dat niet gezien? Nee. Dat is gewoon bekende, met zo'n bruine plek. Van. Dan zie je een witte broek, Sensation White, en dan zie je scheid. Oh, ja. En is gewoon helemaal van de kaart. Ben je een gewoon... beetje een drugsgebruiker? Nee. Ik heb hem een paar keer gedaan, maar echt enkele keren. Het is niet echt voor mij. Wat ik wel... Ik heb een paar keer... Maar ik was vrij laat daarmee. Ja. Toen ik... 20 was. Nee, 28. Oh, ja, ouder nog. Ja, en... En toen ging ik dat proberen, een kwartje of zo. Ja. Op Lowlands was een vriendin van mij die gaf dat toen. Ja. Oh, had ik maar een kwartje genomen de eerste keer dat ik pillen. Ja, kerel. Ja, man. Maar hoe was jij toen dan? Want het is wel ik veranderd. Ik was ook wel ouder. Ik was dus, denk ik, 22. Dus dat is ook ja, maar anders. Het is wel veranderd, toch? Want het sterkte van de pillen, begreep ik. Je kan er niet 10 nemen. Zijn ze nu zwaarder, denk je? Ja. Ja, ik weet wel dat ik meteen dacht van... Oh, this is so great! Dat ik dus meteen meer nam. En dat, oh, shit. En toen ging schijnen in je broek. Ja, toen ging schijnen in je broek. Hij straat om zijn. Tegen maat, met pinautomaat. Nee, maar dat... één verhaal eigenlijk. Hij heeft één verhaal. En alles is eigenlijk gebeurd. Ik ben blij daarmee dat dat zo is gegaan. Omdat ik toen meteen dacht van... Oké, this is not for me. Dit is niet dat ding. Maar als ik nog iets mag zeggen over het in mijn broek scheiden geval... Is dat ik ben wel... Ik vind het altijd heel interessant. Schaamte is sowieso een super interessant onderwerp. En ik heb heel vaak in mijn leven gehad... Gewoon omdat ik... Mensen het veel te zwaar nemen. Okay, maar en soms schaam ik me ook, maar dan denk ik van... Ja, maar ik schaam me niet zo van hoe jij je nu... Maar ik hoopte dat je dit ging zeggen, want dat is grappig. Ja. Want ik ben het... Dit is waarom ik trots... Ik moet zo meteen nog even naar het toilet. Ja, maar heel langer, maar ik wacht even op het juiste moment. Maar ik moet ook inmiddels. Dit is waarom ik altijd met trots die verhalen over jou vertel. Ja. Omdat ik gewoon zoiets had van... Dit is de meest fearless guy die ik ken.
Ja, deze guy doet shit en hij komt daarvoor uit. Die waar andere mensen... Ja, maar proberen... schijt in je broek is niet praktisch. Het heeft niks te maken met schaamte. Jawel. Los van het schaamte... Nee, op een gegeven moment is gewoon... Hoezo? Dat is toch schaamte, vol? Mensen die het is ook schaamte, maar los van schaamte is het is ook niet... dat moet gewoon niet zijn. Maar er waren momenten, Kees is een heleboel soort dan van... Dan moet je gaan douchen, je moet het weg. Het is niet fijn. Het zit aan. Maar je moet ook scheiden, dus kan je net zo goed nu doen als dat je het later doet. Nee, dan zit je in je moet het doen als je kont vrij is, zonder enige barrière. Ja, dat vond ik zo idealiter is dat het geval, maar anders dan kan je gewoon scheiden. Ja, maar hou even. Nu is het zo dat je bewust bent gaan scheiden in je broek, teringlijn. Nou ja. Dan was het per ongeluk. Nou ja, en nu heb je ineens echt gezeten van, ik moet nu scheiden. Ik ga nu scheiden. Hoe had jij dan? Ik ben niet bewust gaan scheiden. Ik ben een sticker. Ik ben niet bewust gaan scheiden, maar als het dan gebeurt, dan denk ik wel van en dat is dus meerdere keren voorgekomen. Ik heb wel eens gedacht dat ik aan het plassen was. En ik dacht, als ik nu moet scheiden, jammer dan. Ik ga nu plassen. En dan, als ik ga scheiden, dan ga ik daarmee om. Maar het is nooit gebeurd. Dat is wel, maar dus je hebt intimiteitsproblemen. Scheiden en plassen tegelijk is sowieso echt iets heel moeilijk, hè? Dus trouwens, weet je daarvan? Tegelijk? Hoe moeilijk het is om tegelijk te scheiden en te plassen. Oh, maar dat kan ik wel. Ja, het is passable. Scheiden en plassen tegelijk? Ja, het is passable. Maar het is wel echt een uitdaging. Scheid je waar je meisje bij is? Ja, ik laat sowieso wel scheiden. Maar je bedoelt een scheetje laten? Nee, scheiden. Zeg maar, pers je erin uit waar je meisje bij is. Er is geen reden daarvoor. Kom op, man. Ik doe gewoon de deur open. Ik ben met mijn vriendin aan het praten, terwijl ik aan het scheiden ben. Je hoeft dat niet aan mij uit te leggen. Ik heb 5 jaar met je gewoond. Ik weet dat je daar gaat. 5 jaar met me gewoond? Ja. Je hebt een gozer in zijn fucking broek hebben gescheiden. Ik neem aan dat hij het totaal niet boeit wie erbij is. Dat wil ik zeggen. Maar het is ook niet dat het me echt niet boeit. Het is meer ook een experiment, toch? Dus op dit moment, daarom zeg ik ook, als hij dus nog... En hoe ver je bent. Dit is wat ik zeg tegen mijn vriendin. Ik zit te scheiden. Okay, ik scheid graag in de badkamer. We hebben 2 wc's, beneden eentje, boven eentje. En ik scheid graag in de badkamer. Qua ruimte. Veel ruimte, ja. Ruimtelijke... Dus ik zit daar gewoon lekker ruimtelijk. Het is mooi. Dus je hebt gewoon een heel grote wc met een bad erin. This, in de badkamer. Je weet toch, Mitch Hedberg? Ik weet this bedroom has a stove in it. Ja. Ja. Dus zeg maar, zo benader ik dat. Dit toilet heeft een bad in het toilet. Oh ja. En dus, soms komt mijn vriendin binnen. Dit is wat ik doe. Ik zeg dan van, ik ben scheiden. You make the decision. Je mag hier gewoon zijn. Ja. Weet wel, I'm squeezing one out. Dat is nu aan de hand. Ik kom nu poep uit mijn kont. Ja. Kijk hoe je daarbij voelt. Ja. Maak een beslissing. Ik hou van mensen die overtuigd zijn van hun principes. Als je niet ervan houdt dat er poep uit mijn kont komt terwijl ik naar je aan het kijken ben, moet je nu weggaan. Mm-hmm. Als je het niet erg vindt, moet je hier blijven staan. Zij vindt het je vriendin is geen Mongool, toch? Of niet uit te leggen wat scheid is? Nu leg je uit. Nee, moet je echt uitleggen. Nee, daar wil ik best eerlijk over zijn. Mijn vriendin is Mongool. Oké. Ja, ik wou zeggen... Laat ik zeggen, niet mijn verstandig vind ik het. Nee, dit is echt helemaal niet waar. Je hoeft niet uit te leggen wat scheid is aan haar. Nee, ik zeg dan wel van, oké, ik ben in het scheiden. Dat is echt wat er gebeurt. Ik zweer het je. Als mijn vriendin niet was, zei ze, dat is waar. Ik zeg dan, ik ben in het scheiden. Is cool, maar ik ben wel aan het scheiden. Dus dat weet. Dat kun je respecteren. Oké, nee, maar dat snap ik wel. Dat is mijn vraag. Ik heb niet 2 badkamers. Oh, bij mij is het heel klein. Oh ja. Of er is geen reden om daar bij mij te zijn als ik aan het scheiden ben. Nee, precies, oké. Okay. Nee, maar dan zet je gewoon de deur open. Je zet gewoon de deur open en ook als daar aan de andere kant van... Maar even terug naar de essentie. Ik hoor nu al de kritieken. Ja, het ging 1/2 uur over scheiden. Ben ik afgehaakt. Dit is waarom dit belangrijk is. Voor de kijker bedoel je? Ja. Ik hoor de kritiek al. Hij kijkt niemand meer. Ja, nee, oké. Ik hoor die wel. Als iemand kijkt, stuur mij een bericht. Ja, Twitter. Ik mag mijn telefoon inpakken. Facebook. Zegt iemand iets? Facebook Messenger. Ik heb ook nog iets te zeggen over mijn scheidsverhaal. Iemand vroeg iets over een knotje. Iemand aan mij vroeg van, in het wilde haren thema, waarom het knotje? En ik weet toch, de eerste keer dat ik jou ontmoette, wij deden, Anouk deed een serie. Podcast, ja. Podcast serie, daar was jij en ik ook. En je had een knotje. Mm. En dat was wel een ding voor mij. Ik had wel voor jou ook? Ja, zeker. Ik had zoiets van, ja, really? Komt de guy met een knotje nu aan tafel? Maar is er nog verschil tussen een man-bun en een knotje? Hij heeft een man-bun, toch? Maar is het een man-bun of is het een knotje? Een man-bun. Is een man-bun niet dat hij iets meer achterop zit, zo like this? Ja. Dat is different, right? Whatever, man. Oké, dat is voor jou voor mij, het is gewoon dat wat ik nu doe. Ja. Dat is meer niet.
Dat besef ik nu. Op een gegeven moment ging ik haar laten groeien en ik vond het te gedoe. Toen deed ik het een staart, heel lang een staart, zeg maar. Die foto die je hebt gepost van wilde haar is de staart. Ja. En hoe mensen zeiden, ja, moet je geen knot doen? Maar het voelde niet fijn. Op een gegeven moment was ik op vakantie op Bali met een maat van mij. En ik denk, knot, zeg, ja, maar dat kan je wel hebben, joh. Iemand of iemand anders. Knotje. Ja. Doe dat gewoon. Ik wil iets anders dan een staart. Zo is dat gegaan. Zo gaat dat gewoon. Ja. En je hebt een hoop gasten, dus een soort van ja, hipsters of whatever met een knot. Maar ik ben niet een van die guys. Ja, maar dus ja, ze komen er wel over. Nee, helemaal niet. Ik kwam helemaal niet over als hipster. Jawel. In welke vorm? Doe mijn knot? Ja. Kom ik nu over als hipster hoe ik praat, hoe ik doe? Ja. Betaal niet. Ja. Lul nou niet. Ga niet die kant op. Absoluut niet. Kun je het alsjeblieft even op scheid hebben? Eerlijk, jij komt uit Amersfoort. Jij bent niet gevoelig voor die dingen. Is toch hipster als je hem niet kent? Ja, zie! Nee, maar oh, sowieso, wat is... Kijk, ik ga even pissen, mijn schoenen. Dries van Noten boots. Ja, zie? Kom, bro. Dries van Noten is geen hipster. Nu ben je in de mis gegaan, jawel. Sef heeft erover gerept, dan weet je dat het hipster. Wat zei hij? Wat zei hij? Dries van Noten, iets over Dries van Noten. Tering, is hij nu eerder dan ik naar de fucking... Niet gaan schijten, kijken, want ik ga hierna. Ik moest wel lachen over mijn knot gesproken. Ik moest wel lachen om een bepaalde YouTube... Nee, op een gegeven moment had mijn clip is gedeeld op Dumpit. Ja. Van mijn... show. Commentaar terecht. En dan komt het commentaar van... Ja, ik ga eerst naar die gast luisteren met zijn knot. En toen stond er Knotterdam. Of Rotje Knot. En ik moest wel lachen erom. Niet echt lachen, maar ik dacht... En toen, dat was het. Weet je wat porfot betekent? Wat zei Kees? Kees weet je wat porfot betekent? Porfot? Ja. Nee. Weet je, die weet wel wat porfot is, toch? Mm-mm. Je weet niet dat Rotterdam porfot wordt genoemd. Nee. Oh. Nee? What the fuck is dit nou weer? Oh, oké. Maar... Iemand hier? Let op je woorden nu, hè. Ja, bro, jij komt uit Rotterdam. Ja, maar nu ik hier zit, zijn er ook andere luisteraars misschien. Dus wees voorzichtig wat je nu zegt over nee, Rotterdam. Nee, ja, nou ja, maar ja, luister. Bro, nu, je hebt al gezegd dat je niet weet wat het betekent. Dus nu ben je al losgekoppeld van een bepaalde demografie. Ik heb geen idee wat... Porfot? Porfot, ja. Dus spel het eens even. P-O-R-F-O-T, I guess. Ja? Porfot. Nee. Ik weet niet of het zo spelt, maar ik denk het wel. Dat heb je nog nooit gehoord, dit. Ken jij dat woord? Twan. Weet je wat een foto is? Grap. Fatu. Fatu. Maar een foto is een stad. Oh, ja, zeker. Dus we gaan naar de foto, dus we gaan naar de stad. Ja. Maar in Suriname, dat wist ik niet. In Suriname kwam ik erachter. De foto is fort. Mm-hmm. Want in Suriname heb je forten. Ja. En dat is waarom ze het foto noemen. Mm-hmm. En por komt pori. Gaar. Arm, por. Oh ja. Ja. Dus, arme stad. Ja. Nog nooit hiervan gehoord. Gare stad, por fort. Maar ook dat, ja, ik weet niet wat ik daarmee moet. Nee, daar hoef je ook helemaal niks mee. Maar een ander leuk ding is de tata. Ja. Dit is wat ik toevallig... in Suriname oppikte. Ja. Dus, je weet wat tata, je weet wat tata blanke is. Man. Ja, blanke. Ja, witte. Nederlander. Ja, nou ja, bakra en tata. Ja. Is er een verschil daarin? Nee, dus allebei. Volgens mij is dat nee, allebei. Nou, tata is specifiek Nederlander, als in tata komt van patata, wat betekent? Patat. Aardappel. Exactly. Boer, teringlijn. Ja, dus. Steve Joe, die moet dood. Patata Kondre is het aardappelland, Nederland. Okay. En de bakra is de Nederlander of de witte Nederlander of zoiets dergelijks. Weet ik ook niet. Ik kom er niet van aan, sorry. Maar wat ik wel vet vond, is dat er vaak discussie is over patat of friet in Nederland. Oh ja. Want friet, dus je hebt een discussie over, is het nou patat of is het friet? Mm-hmm. En mensen noemen het graag friet. Wie hier, friet of patat? Friet. Beide. Zegt friet? Wie zegt hier friet? Twan? Ja, je stikt je hand op, jongen. Ik pak een microfoon. Oké, friet of niet? Patat. Patat, hand omhoog. Patat. Patat, oké. Ja, patat. Nee, mijn theorie is nu dat patat komt dus van Suriname. Want patata is aardappel. Mm. Friet komt van beneden de rivieren, namelijk in België en in Frankrijk noemen ze het friet omdat zeker. Het gefrituurde aardappel is. En wij noemen het dus patat. En nu is er dus discussie, is het patat of friet? En ik pleit er dus voor dat we het in Nederland patat moeten blijven noemen. Als een soort eerbied naar Suriname. Mm-hmm. Waar dus de aardappel patat... Maar dat heeft te maken met, wat zeg je, porfot. Ja, wat heeft dat mee te maken? Dat komt van fort. En fort is een Nederlands woord. Ja, en arme fort. Arme foto, stad. Ja, arme stad, ja. En foto is gewoon... Ik heb nog nooit gehoord over Rotterdam. Jij?
Hij zegt gewoon shit. Nee, dat heb ik ook nooit gehoord. Nee, maar dit is... Ik heb wel een soort een Nederlandse Urban Dictionary gevonden. De slang. Er staat slang por foto. En dan staat er Rocca, Rof City, Rofadam, Rotto da Dox. Rot is Rotterdam. Maar okay, nou ja, goed, dat is misschien dat sommige gasten noemen dat dan daar dan zo. Ik bedoel, wij zijn rappers en ik doe echt mijn best om alles bij te houden. Ja, oké, vergeet dat ik dat zei, maar ik ga het even om de slang, ja. Oké, dus op een dag wil ik de auto lenen van Kees. Ik moet nu plassen. Ja, nee, ik... Wacht even, Kees. Plassen, ja, ik doe dat maar. Oké, we gaan het even over knot. Wij gaan het even... We gaan het even over scheiten hebben en we gaan het even over slang. Ten eerste hoef je je niet te schamen over dat je af en toe iets niet weet. Want ik doe echt mijn best om alles bij te houden. Ja, maar ik word nog dagelijks. En ik vind het ook mooi, want je wil dat het verandert en ontwikkelt. Ik ben blij dat we live nog steeds gewoon aan een fiets zien en een lege microfoon. Ja, wij praten vroeger ook in onze eigen lingo en onze eigen codes. Zeker. En, maar in dat nowadays moet ik het toch echt inderdaad ook alle mensen om me heen vragen van... wat is dit? Ja. En wat betekent puntjes? Ja. Bijvoorbeeld de puntjes komen de hele tijd fucking langs in raps. Ik denk, wat de fuck is die puntjes, weet je? Ja, ik doe het voor de puntjes. Wat de fuck is die puntjes? Ja. Maar ja, en dan moet je dat dus even achterkomen wat het precies is. Mm-hmm. Maar dus het gaat zo snel dat ik iedereen vergeef dat ze het wel eens vergeten. En wat betreft wat het toch... Wat was jouw aanvankelijke... Wat dacht jij van Patrick Lauwrijf voordat hij hier was? Nou ja, wat ik al zei. Ik wist dat Daan foto's had gedaan. En dus jouw broer? Ja, ik wist dat mijn broer foto's van hem had gemaakt. En ik wist dat... en ik had het langs zien komen, de filmpjes. En ik had ook de Instagram meegekregen. En familieleden van mij die maar kwamen... Wat dacht je van hem? Ja, ik vond het wel grappig. Maar andere mensen vonden hem eerder grappig dan ik. Dus mensen die ik waardeer... Maar je ging er vanuit, is een grappige guy. Ja. Dacht je dat wij konden chillen met hem? Ja, tuurlijk. Okay. Het grappige was, ik heb mijn... Hoe heet de vriendin van je broer? De vriendin van mijn broer? Ja, hoe heet ik heb dat? Geen broer. Hoe noem je dat? Hoe noem je je vriendin van je... Stel jouw zwager. Zwager. Ja, die komt ook uit Rotterdam. Heel en die raar, had... hè, trouwens. Dat is een zwager en je hebt een schoonzus. Ja, dus je hebt niet een schoonbroer een schoonzus of een zwagerin. Dat vind ik heel vreemd. Het is een schoonzus. Maar je bent ook aangeschoten, man. Ik zit in je auto, man. We zijn allemaal fucking dronken right now. Maar we hebben ook een... Nee, jij wordt nooit dronken. Jij kan er tegen, hè? Jij, omdat je in die Hemingway daagt. Ik dacht toen jij aan tafel kwam bij Anouk, dacht ik van... Ja, gaan ze zo'n guy uit. Maar dit is zo'n guy met een fucking knot. Dit is waarom ik dus geen... Je kent mij toch wel voor, hoor? Je weet toch wel dat ik een comedian was? Nee. Of wat dan ook? Nee, ik wist niet dat je... Maar dit is waarom... Ga je overoordelen over een knot. Dus ben je echt een van die dumpet guys? Ja, ik ben zo. Ja, interessant. Zo is hij. Ik wil er eerlijk over zijn. Ik moet ook wel zeggen... Vond je niet dat ik enigszins vijandige houding had? Naar mij? Ja? Nee, je lulde gewoon tyfus veel. Ja, hè? Veel te veel. Ja, te veel. Stop. Ja, maar niet vijandig naar mij. Nee, vond je helemaal niet. Nou, wel een beetje vervelend. Lul, maar ja, vervelend. Nee, niet vervelend. Bedweterig. Want dat maakte me niet uit. Nou, ook niet. Gewoon iemand die veel lulde. Om dit te voorkomen, om een soort en ik van... waarom lul je zoveel? Dat is nou niet nodig. Ja. Dat dacht ik. Kan maar dat heb ik nu niet. Nee, nu is het gezelliger. Ja, nu is het veel gezelliger, ja. Maar was het allemaal omdat ik een fucking knot had? Ja. Het is allemaal wat je kan... Met zo dat is raar. Zo is hij, hè? Dat je open. He's racist. Ik had een fucking gladde hemdje aan. Dat vond ik ook niet... Maar ik moet wel zeggen, dit is dus de reden dat ik... Je maakt een soort grapje van je testen... Dan komen we terug allemaal op dat ene wat ik zei is over... Kees Heijbeck. Ja. Over mensen in een hockey douwen... Ja. Ja, dat doe jij ik. Ziet mij, ja. Bro, maar ik ben de eerste. Oké, okay, mag ik even iets zo zeggen? Nee, alsjeblieft. Even niet, laat me even... We zijn helemaal klaar met jou nu. Ik heb hier even zo zeggen, maar... Scheet, gozer. Nee, ik wou zeggen, dit is de reden waarom ik dus... Vinden jullie dat het naar poep ruikt, dieren? Want ik heb het idee dat Kees in zijn broek verloopt. Je maakte meteen een grapje. Gewoon elke avond wachten op het moment dat hij in zijn broek scheidt. Oké, I'm about to shit my pants, guys. Zet je vinger. Nee, maar dit is... Climax. Dit is specifiek de reden dat ik dus... We hadden het over voorbereiden en werken. Ja, maar jij testte me meteen van... Oh ja, wat zijn de awards die heeft gewonnen? En obviously, I didn't know. Dus ik dacht... Nee. Maar dit is de reden waarom ik dus nooit...
soort van dat pre-werk en van tevoren allemaal gaat checken, interviews en dit en dat. Want dan denk ik van, ja... Maar dat moet toch niet, gaat toch ook met hier ik wou net zeggen, voor je het weet ga ik nee, een van de mening vormen. Voor je het weet zie ik jou een van de opmerkingen, maar zie ik jouw knotje ja. En denk opeens van, okay. Oh, dat is kut. Okay. Terwijl ik wil het gewoon hier meemaken. Okay. Voor alle duidelijkheid, dat is interessant. Ja. Laat me dit moment... Okay. Ik heb ook geen idee wat ik kan doen met mijn haar. Daarom. Hij doet ook maar wat. Maar hier komt nou, I don't give a shit. Daarom. Ik ben wel heel kritisch over mijn knot. Soms krijg ik hem niet zoals ik hem wil. Ja. En dan ga ik naar buiten en denk ik, ja, is dit het dan? Maar dat is überhaupt mijn life, toch? Je weet niet wat ja, je doet. Ja, precies. Überhaupt. Is ja, allemaal een metafoor voor het leven. Als je, ja, ik ben niet zo'n guy die helemaal gladjes is en dan is het perfect. En nu kan ik, weet je wel, ik heb altijd ook ongemak gevoeld. Maar ik voel me nu op mijn gemak in mijn ongemak. Ja, ja oké. Okay. En daar ben ik blij om. Okay, en zo voel ik me dus als ik in mijn broek heb gescheten. Ja. Dat was het punt. Dit punt probeerde ik ook al. Ultieme staat van zijn voor jou. Jullie wilden allemaal uur te maken. Dit is niet geboxd, maar jullie wilden het. Ik zag het. Je wilt niet boksen met mij. Want nee, ik ben ook niet zo'n bokser. Bro, gaat hij meteen weer tof doen? Irritant, hè? Nee, het is gewoon... Zie, dat is dat knotje. Dat is dat kleine stukje knot. Ik werd gefouilleerd in mijn knot voor het eerst. Vorige week. Hey, mag ik aan je haar voelen, zit hij zo. Ja, eigenlijk liever niet. En er ging zo erin zitten zo, tegen mij. Alsof ik hier zo verstopt ben in mijn knot. Zo'n nestje. Zo'n nestje. Hebben jullie Larry Davis nieuwe dingen? Dat is dan niet weer cool. Curb Your Enthusiasm. Hebben jullie dit meegemaakt alweer? Zijn laatste hebben we nog niet gezien, nee. Want hij is weer terug. Maar ik download niet. Ah, download gewoon iets, man. Jesus. Je bent er gewoon, godverdomme. Je bent er... Wat? Hoe oud ben je? Je bent jonger dan ik. Ik bedoel, Pirate Bay, G. Nee. Ja, man. Oké. Niet meer. Ik heb het gedaan, maar ik wil het gewoon al die shit niet op mijn computer. En mensen zeggen, nee, is allemaal veilig, maar ik wil het gewoon niet. Hier heb je gelijk in. Ik download dus niks. Ik heb nooit Game of Thrones gezien. Maar dat heeft niks te maken met downloaden. Volgens mij kan je die seizoenen nu kopen ook. Ik wil ze gaan kopen op DVD. Ja. Maar het is nu super lame, omdat het nu lijkt alsof ik een soort van een moment probeer te creëren. Nee, maar ik ben true. Dus ook die guy. Hij it's weet het. It's true. Ik ja, been, niet lame. I've been downloading the world. Omdat het lijkt jij hebt moeite met de kwetsbaarheid. Ja, dat is waar. Dit is waar. Nu hebben we jouw teringlijn, hè? Dit is al een paar keer naar boven gekomen, deze discussie, ja. Nee, waar ik moet... Embrace the shame. Oké, dit... Start shitting your pants. Ik weet dat je moet schijten. Ja, man. Begin gewoon te schijten. Ja. Oké. Zal ik even uitleggen hoe het werkt met de mij? Angst. Dit is hoe het werkt met mij. Ik ben zo... Hebben we niet nu het gevoel dat wij veel interessanter bezig zijn, terwijl dat we eigenlijk zijn? Ik denk het wel. Because we're drunk. Ah, maar dit is jouw probleem. En dit had Arjen Lubach, dit had een heleboel mensen die hier zijn geweest, hebben dit gehad. Nee, het is gewoon af en toe... Nee. Gewoon... Dat is dat moment waarop je bezig bent met andere mensen. Jij bent nu aan het afdwalen, je hebt gewoon moeite met kwetsbaarheid wat we allemaal hebben. Maar nee, jij hebt wel een probleem. Jullie hebben allebei gelijk. Jij bent niet. Ja, bent niet zo goed. I think so. Jij zit in het probleem. Nee, ik kan je uitleggen wat ik wel heb, maar nee, dat heb niemand wil weten waarom. Oké. Twan, waar is die tweede fles? Ja, kom op, man. We niet gingen gewoon dat we één gingen nemen. Zet hij dat nou op zijn rijder en dan kom je met dit aan, Twan? Kan dat niet, hè? Zeker uit mijn... Ja, ik ben wel gehaald, hoor. Hey. Nee. Oké. Wat ik vervelend vind, is zeg maar... Ik kan er gewoon niet zo goed tegen... Als wat je doet voorspelbaar is. Dat is gewoon een van de meest vervelende dingen die ik vind in iedereen. En dat is waarom ik You like your people crazy. Dat is waarom Kees wellicht mijn meest favoriete persoon in de wereld is. Because I'm fucking crazy. Omdat je kunt niet voorspellen wat Kees doet. Mm. En ik haat het als ik kan voorspellen wat iemand doet. En ik ben er ook goed in. Ik kan redelijk goed voorspellen. Ik zweer het je. Ik kan redelijk goed voorspellen wat iemand doet. In welke situatie iemand doet wat hij doet. Mm. Ik heb wel een beetje het gevoel nou dat hij dit ook weet. Ja. Dat hij nu... Dit is zijn party trick. Nee. Want hij counterde mijn verhaal met... Maar ik heb het gescheten in mijn broek. Nee. En toevallig ging het over mijn scheid. Ja, oké, cool. Ja. En ik denk ook een ander onderwerp. Ik kan het over hebben. Ja, okay, gisteren 5 goals gescoord. Oké, ik heb gescheten in mijn broek, gek. Ja. Alle aandacht naar Kees. Dat begrijp ik wel. Hij weet donders goed. Nee, dat begrijp ik. Waar zijn kracht ligt. Nee, dat begrijp ik wel. Nee, dat begrijp ik wel. Maar als je lang genoeg met hem omgaat, weet je dat echt niet zo is. Ik begrijp wel wat je bedoelt. Maar dat is niet waar. Oh, dit is Oda aan Kees nu. Dus echt Oda. Bro, ik zweer het je. Moment. Ik zweer het je op mijn moeder. Zo van alles wat ik zeg maar het beste wat ik ben. Je ma. Ja. Wat ik zweer op je ma. Het beste wat ik ben komt niet dichtbij wat Kees is. Ah. Ja, is wel ik voel ook weer iets nu, te veel. Nu het ongemakkelijk. Ja, omdat het intiem wordt. Daar kan je niet tegen omdat het intiem is. Nee.
Oké. Nee, ik moet zeggen dat ik ook wel af en toe ongemakkelijk word bij hoeveel prijzen ik krijg van Vincent. Ja. Maar ik kan het wel waarderen. Ja, ik ken niemand dat het ongemakkelijk is. Ja. Nou, oké, laat het over andere case. Andere case. Daar heb ik het ook ergens mee. Met hem heb ik het ook Is all in the name, man. Op een andere manier. Op een andere manier heb ik het ook met hem. Maar hij is, zeg maar, hij lijkt berekenend. Wie? Andere case. We kunnen zijn achternaam niet zeggen. Oh. Maar dan mag het dan niet? Ja, dat is een probleem. Hoe ga je iemand zo noemen de hele tijd? Dat is een probleem voor mij. Oké. Hoe bedoel je? Ja, ik kan hem zo niet noemen, man. De achternaam. Dat is een probleem. Oh, je back, man. Snap ik wel. Ik vind het gewoon irritant. Ik vind het gewoon irritant. Ik vind het ook irritant, man. Kees Jansen. Je hebt een ego-probleem. Daar ligt het. Ik heb sowieso een ego-probleem. Sowieso. Iedereen hier kan het beamen. Erik kent me al heel lang. Hoe lang ga jij nu met jouw vriendin? 10 jaar. Heeft zij de artwork gemaakt van de wilde haren? Nee. Want zij is toch kunstenares ook? Nee, ze heeft wel artwork gemaakt voor mij. Ziet er niet uit, man. Ze heeft wel een keer artwork dus gemaakt best, voor iets van mij. Nee. Random. Nee, mijn vriendin is zeg maar... mijn vriendin is wat ik ambieert zijn. Dat is wel wat mijn vriendin is. Ik dacht dat je mij probeerde ambieert. Ja, een combinatie tussen jou en zo. Ja, het is waar. Zo van, laat ik zeggen... Kees, je moet niet vragen om complimenten. Oké, sorry. Ik ga weer even mond. Als ze er zijn, dan komen ze, maar je moet er niet om vragen. Overstepped. Kijk, ik denk dat Kees heeft, zeg maar... Kees heeft een vorm van scheid in zijn broek. die zeg maar, die niet strookt met wat de maatschappij wil van ons. Het is wel een soort special power nu geworden. Ja, dat is ook als dat losgaat ooit van... Kees, scheid in je broek nu! Het eerste rapliedje wat ik schreef ging ook over kak. Weet je, ben ik een ster, dan ben ik er zo heen als in je bilspleetje. Laat scheetjes. En als ik ga openwijd, weet je dat ik geen enkel nummer van Kees weet, maar ik weet wel toen de tijd als Space Kees kwam, vond ik hem een toffe rapper. Woe! Nou, dat is... Absoluut. Dat heb ik ook. Als jij... ergens wordt aangekondigd, dan heb ik zoiets van, this dude is gewoon oké. Okay. Maar dit is niet eens maar ik heb het over, je bent een tijdje in de game. Ja, dat is true. Dat is true, dat is true story. Ik weet even nu nog in de game ben. Legend, OG, ik I try to be. Ik weet wat het is. Weet je, we hadden het over de drang. Of jij had het over zo van, hoe ga je ooit weten waarom je doet wat je doet? Ja, ik weet waar ook niet om of gaat uiteindelijk. Nee, ik weet ook niet of het relevant is of het er nog toe doet. Maar ik weet je, I can't stop myself. Het is ook niet eens zo van, ik kan er los van alle redenen... dezelfde redenen dat hij denkt dat hij het niet doet... zijn de redenen dat ik dus mezelf niet kan stoppen. Zo, ik weet ook niet of het belang heeft of dat het helemaal kut is of whatever. Maar I just can't stop myself. En dat is dan weer de... Ja, waarom? Ik heb geen idee wat je net zei. Ja, jawel. Okay. Een paar ik volgde dit wel. Ja, Scar bars. Bars, son. Nee, ja. Bars. En precies dat, zeg maar, de mate waarin hij scheid heeft... wat eigenlijk heel opvallend is dat hij dat heeft... dat heeft mijn vriendin op een manier... waar ik dus heel veel voor mijn gevoel even van leer... omdat zij het heeft op een manier die dus heel admirable is. Sowieso, shout-out aan vriendinnen, man. Ja, naar, wat dan? Shout-out naar de vriendinnen, man. Zo van, heb je ook een meisje? Ik heb ook een meisje. En ik moet zeggen, zo van... Patrick ook, hij moet nu gaan. Dat is een meisje. Ik wou het hebben over dat we... Soms is het inderdaad heel afleidend, omdat ik maak muziek en dat staat voor mijn gevoel... mijn kunst staat op het eerste plek. Maar daarom vond ik het ook dus heel erg verlichtend wat jij zegt. Zodra op het moment dat je dus... Wat ik zeg. Ja, wat jij hebt gezegd over dat het niet zegt... Dat je op een gegeven moment realiseert... Ik ben te perfectionistisch. Ik offer alles op voor mijn kunst. En daardoor laat ik alles vallen. Op het moment dat ik accepteerde van... Oké, ik wil deze vrouw in mijn leven... steek daar een heleboel energie in. Mm-hmm. Toen... ik denk dat ik daardoor uiteindelijk beter ben geworden in mijn kunst. Omdat ik... juist er minder mee bezig was. Omdat ik er minder om gaf. Ik dacht eigenlijk, fuck die shit. En daardoor kan ik het beter doen. Ben niet om het resultaat. Alleen ik denk alleen niet zozeer dat het om de kunst gaat. Wat goed is, dat je iets hebt wat niet altijd om jou draait. Ja. Omdat anders ga je... het is ego-voedend wat je doet. Als je begint als je artiest bent. Als je een podium krijgt. Ja. Mm-hmm. Je bent continu gevoed in je ego. Ja. Mm-hmm. Maar het is goed. Want het is ook, de realiteit is ook dat het niet om jou draait. De wereld is groter dan jouzelf. Mm-hmm. Ja. En weet je, een enorm universum. Ja.
Ja. Het is ook ergens een contrast, of hoe noemen we dat? Een paradox, omdat je wel jouw ideeën nodig hebt om datgene te maken wat je wil maken. Ja. Dus je ja. hebt wel dat nodig. Ja. Maar het is wel goed om iets te hebben wat gewoon niet, dat het niet om jou gaat de hele tijd. Ja, ja daarom. Dat is voor mij, is voor mij. En ik bedoel. Inderdaad, ik ben ook erg trots op hoeveel jaren ik dit weet vol te houden. Zo van, ja, dat verlengt alleen maar dat gevoel dat wat jij er, zodra je realiseert dat wat jij doet eigenlijk niks toe doet, dan kan je daar opeens super weer in excellen. Of dat is het gevoel wat ik nu heel erg meemaak. Ja. Wat is het moment waarop we, waarover we met z'n allen kunnen vieren dat Patrick Larrey dat moment bereikt heeft. Dat we daarbij mogen zijn, dat Kees en ik in de zaal zitten en dat het moment is waarop we weten, dit is wat hij wilde de hele tijd. Maar je bedoelt op het podium, het maken? Ja. Dat wij in de zaal zitten en dat wij met z'n tweeën naar elkaar kunnen kijken van, dit is wat hij wilde, dit is het moment. Nou, sowieso denk ik dat dat wel verandert elke keer, wat je wilt doen. Oké, nu. I don't know. Ik ga ervan uit dat wanneer ik op het podium sta, dan is dat hetgene wat ik wil doen. Gisteren heb ik een documentaire gezien van Dries van Noten. Waar ik mijn boots van zijn. Ja, ik weet het. Nee. En die had ook, die heeft dan elke, weet je, dan moet je kleding maken. En dan heb je bepaalde seizoenen die af en toe minder zijn. Maar op dat moment was het wel datgene wat hij maakte. Ja, je moet het doen met het idee wat je op dat moment hebt. En je gaat er vol voor en dan maak je iets. En dan als het goed is dat de bedoeling wat je dan maakt. Zeg maar, maar wanneer je bereikt, als je het hebt over stand-up. En ook andere, Chris Rock en wie dan ook, die zeggen dat ook. De beste stand-up op DVD is Richard Pryor Live. En dat wil je bereiken. Zeg maar, zoiets. Iedereen wil dat een beetje hebben dan. Ja, en ik wel, in ieder geval. En wat het is, ja, dan, ik weet niet, dat is... Maar je ziet Space Case en JJ in het publiek. Ja. Patrick Larrey. Oh. En wat is het moment dat wij elkaar kunnen aankijken? Ben je aankijken? Nu aan het afsluiten? Afsluiting. Wat is het moment dat wij elkaar kunnen aankijken? Dit is hem. Ja, dat zou ik niet uit... Dat is een gevoel. Dus wanneer je weer dat voelen, dan is dat aan de hand. Ik denk ook dat het alleen maar beter... Het is een onbeschrijfelijk iets. Dat kan ik niet aanduiden. Ik hoop dat ik ooit... Kijk, wat het doel is van een maken, vind ik ergens... Je moet enigszins publiek optillen. Daar moet je eerst zijn. Dat kan. Dat wil zeggen dat je vergeet even tijd en ruimte waar ze daadwerkelijk zijn... en je stilt ze op. Dan is het jouw taak ook om ze ergens mee te nemen. En daar te houden enigszins. Op verschillende momenten haken ze af, gaan ze terug waar ze zijn... en moeten ze weer terugkomen en ergens mee te nemen. En dat moet allemaal interessant zijn, waar je ze mee naartoe neemt. Ja. En je hoopt dat ze je ergens mee kan nemen... vanuit dat iedereen loslaat. En hopelijk in een bepaalde... Daarom is het al het Ziggo Dome en hoe groot je ook weer optreden. Maakt het lastiger. Ja. Om dat te kunnen bereiken... is dat je wel een omgeving moet hebben waarbij dat kan... en een concentratie zodanig is... dat je mensen meeneemt ergens naartoe... en ergens waar ze nog niet zijn geweest. En die scheef. Is voorbij die blokkade. Voorbij een blokkade van wat dan ook. In een nieuwe plek. Ja, want mensen weten niet wat ze willen. Dat is met alle respect. Ik weet ook niet wat ik wil als ik naar een andere comedy ga. Ja, ja. Naar Louis C.K. of Chris Rock zonder. Ja. Ja, maar ja, ik denk ook... Je bent daar samen. Je wil ergens naartoe gebracht worden naar een nieuwe plek. Ja. En als het goed is, de maker die weet waar hij heen gaat, want daar heeft hij hard aan gewerkt. Die heeft wellicht hoeveel keer dat opgetreden. Mm-hmm. Dus je wil ergens naartoe. Dus je hoopt dat... Maar dat heb ik een beetje wel gehad met mijn peuterspeelzaalverhaal. Mm. Daar merk je ook wel dat... Dat is wel een moment. Een bepaald moment is dat geweest. Ja. Alleen je wilt dat weer... Je hebt maar één keer zo'n verhaal in je leven over de peuterspeelzaal. Ja, precies. Ja. Ken je dat van? Ja, Naas heeft ooit gezegd over zijn album, zei hij... over je eerste album doe je 20 jaar en over je tweede album doe je 1 jaar. Mm-hmm. Nou, maar zo let ook nu aan de hand is. Mijn eerste show heb ik materiaal dat 8 jaar oud is. Ja. Bepaalde stukken. Ja. En je hele leven zit erin. Ja, zeker. Ja. Maar nu hebben we een data en nu krijg ik 1,5 jaar om dezelfde dingen te doen. Of tenminste, om weer iets te maken. Ja. Dat klopt wel. Ja, maar ook als het gaat, daar staat ik misschien een beetje los van. Maar ik bedoel, als het gaat over
soort van de greatness. Bijvoorbeeld de greatness die wij weten nu van een Eddie Murphy of een Richard Pryor. Zo van, op het moment dat zij het moment meemaakten dat zij dan in hun ultieme greatness waren, het moment dat wij elkaar aankijken van, wow, he's in his prime right now. Zo van, ik denk dat het ook voor de artiest niet dat moment is, weet je wel. Dat is iets wat de anderen allemaal bepalen, weet je wel. Zo van, jij gaat gewoon op dat moment denken van, oké, ik doe dit en ik doe dit op een bepaald niveau. Of ik doe dit naar het beste van mijn kunnen. Zeker, absoluut. Ja, toch? Andere mensen bepalen dit altijd en uiteindelijk. En wat ook zo is, je hebt ook geen idee, want je ergens boks je ook ergens tegen iets op. Je hebt geen idee hoe alles nu gaat ontwikkelen, de technologie. Ja. Om zo maar te zeggen. Mm. Want Richard Pryor Live werd toen een tijd, was wel zo dat niet op YouTube, er was geen YouTube. Dat werd wel gezien in de bioscoop. Ja. Uiteindelijk. Dus en het woord ging rond. Ja, nu weet je niet hoe dat gaat. Is er nog tijd voor een langdurige adem van publiek dat ze dat hele stuk. Of is het nu als allemaal jij wordt stukjes? Uitgenodigd nu voor de nieuwjaarsconferentie, doe je dat? Nee. Nee? Nee. Waarom niet? Ik maak niet zo dingen. Nee. Ja, oké, maar dan kan je ook zeggen, dan verander ik het paradigma. Ja, maar ik weet niet wat paradigma is. De algemene consensus over wat een nieuwjaarsconferentie moet zijn, is. Ook niet. Nee, ik heb niet kan de behoefte. Kan jij dat niet doen? Nee, ik heb die behoefte niet. Dat is een bepaalde traditie. Nee, maar bro, je hebt de verantwoordelijkheid nu. Helemaal niet. Waar begin jij nou? Welke verantwoordelijkheid? Ja, wij willen dat zien. Erik wil dat zien. Wat een nieuwjaarsconferentie voor mij. Ja, wij willen Patrick Laurij in de nieuwjaarsconferentie. De stem van de nieuwe... Misschien over 10 jaar. Van de nieuwe Nederlander. Misschien van over de guy jaar. Van wie zijn moeder is uit Wales en zijn vader is geboren in Suriname. En die heeft een bedrijf waarvan Surinamers weten wat het is. En ja, die jongen die staat op de nieuwjaarsconferentie en die gaat vertellen wat het is op dit moment. En die gaat ook dus in de vorm en inhoud uitleggen dat het niet is wat wij de hele tijd gedacht hebben dat het was. Niet Joep van het Hek, niet Herman Vinkers, niet al die andere shit, maar dit is gewoon, dit is wat het nu is. En nu gaan we allemaal het nieuwe jaar in met een heel ander gevoel, een andere elan. Oké. Ja, maar daar valt iets voor te zeggen. Nou, als ik dat wat jij nu voelt ook kan voelen, dan zou ik dat wel doen, ja. Wat je nu zegt. Ja, nou ja, dat is een hele goede, dat is een goede, noemen we dat, pleidooi. Maar dat heb ik op dit moment nog niet, nee. Dames en heren, dit was Veel de Oude Podcast, aflevering 1, seizoen 2. We waren hier met Patrick Laurij. Ja, toch. En we hebben onnoemelijk veel respect voor deze man. Jeetje. En het was hier Space Case rechts tegenover mij. Enorm respect, veel voor jou ook, JJ. We wensen jullie allemaal nog een hele fijne avond. Yes. En tot de volgende keer. Dankjewel.